Goedemiddag en welkom bij het Fries kampioenschap Vierleppen in Weensum. Ja, een beetje oors als oors, want het is snijn, net sneeuwen. Normaal wij we dan het kampioenschap versprongen, maar dat hij misschien al je mij kregen. Het koen net, het waaide vierst in de hut, het weer net veilig genoeg. En dus is de wedstrijd verplaakt naar Joert. Joert is er wel wat wien, maar lang net zoals Juster en kan er in ieder geval veilig gesprongen worden. Voor de rest, blote wedstrijd zaten we normaal binnen 5 klassen. De jongens, de famkes, de vrouwen, de junioren en de senioren topklasse, die springen om 5 Friese titels. Eerst 3 voorronden, die krijgen we aansten en dan vervolgens 2 finale sprongen. Vraag zelf Joert is, waar wordt de opvolger van de kampioenen van verleden dier? Bij de topklasse wie dat Isbrand Galema. Bij de junioren wie dat Wietse Nauta. Bij de vrouwen wie het Sigrid Bokma. Bij de jongens wie het Wisse Broekstra. En bij de famkes wie het Bente Vlas. De laatste zal de titel in ieder geval net verdedigen, want zij is maar liep me ophouden. Ja, hoe komt het Joert? We binnen er zelf benijd naar. We doen daar verslag mee, met together met mijn collega Freek Wijma. En ik mij een... Voor dit hier in ieder geval een naai gezicht. Net voor de vierlepraad. Want ik doe het commentaar te met Bart Helmholt. De zo'nvoudig Fries en zo'nvoudig Nederlands kampioenschap. En al die jorenbekers die erbij wonen had. Ik liet ze maar even voor wat ze binnen. Toen had ik nog altijd het Fries record volgens mij. Ja, klopt. Ja. Wat is de afstand? 21 euro 60. Gaan ze kans dat ze daar Joert in de buurt komen? Ja, dat hoeft me nog net. Nee, maar ja, tuurlijk gaan ze de kans voor. Het waar is prima. Vergeleken met Juster is het perfect. Natuurlijk waait het nog wel een beetje en hij twerkt wat naar de rechter, dus stok in 4. En stok 4 betekent vaak 4 afstand. De papieren waaien van tafel uit waait inderdaad nog wel aardig en top wat van de zijkant. Ja, laten we eens even naar die diverse klassen zien. Nou ja, beginnen we toch maar gewoon even met de leeste klasse, werk je even omheen. Ja, bij de famkes dit hier, bent de Vlas er in ieder geval net meer bij. Ja, hast u zelf een naam die van de zijs van nou ja, dat ben wel de favorieten? Ja, de famkes vind ik een hele moeilijke klasse. Dat ben natuurlijk, ik ben klassen waarbij het snelste verloop is. Ik ben jonge ben. Ik ben er toch alweer 3 hier uit. Maar ik ben wel klassen wat vaak heel spannend is. Want spanning doet nog heel wat bij zulke jonge leppers, minder ervaring. Dus ik denk dat daarin alles nog wel liepen is. Hetzelfde geldt dan ik voor de jongens, denk ik, hè? Ja, jongens is eigenlijk hetzelfde. Alleen daar stekt Haanstra er toch wel aardig bovenuit. Technisch jongen, wat ik dit seizoen van hem zien heb. Ik denk toch wel dat als hij zijn techniek op die manier uitvoert, dan is er ongenaakbaar. Gaan we even naar de junioren. Een uitsprutse favoriet? Of binnen toch 2 treien die het om de prijzen strijden kennen? Ja, ik denk zelfs nog wel meer. De peerwedstrijden die ik zie, wisselt het wel heel bot. Jongens die er heel mooi inspringen, die echt een hele goede mooie basis hebben, maar waarbij de afstand nog net echt gewonnen. Ja, Joert is toch een aparte wedstrijd, we weten dat. Er zijn altijd favorieten die het al laten weten. Witse Nauta is natuurlijk wel is stabiel, is een sterke lijper. Maar dit waar is dat een groot voordeel. Dus hij had wel de beste papieren, maar de grote favoriet is er zeker net. Ken er nog een verrassing in het voorkomen? We hadden natuurlijk in het verleden wel eens zien dat er bij de junioren 40 sprangwaters bij de senioren. Is die kans aanwezig? Nou, ik denk dat het op dit moment te groot is naar de senioren. Die man verwacht zich toch Joert minimaal 20 heel van. En dat zie ik junioren op dit moment net doen. Ja, dan hebben we natuurlijk nog de vrouwen en de topklasse. Komen we dadelijk in waarom. Want als ik het goed begreep, krijgen we eerst even het Fries volkslied. Ja, dat denk ik. Inderdaad, al applaus voor hem. Mooi inderdaad, muziekje. Zover dat mogelijk is om steen te gaan voor het Fries volkslied.
Maak een applaus voor de Leppers 2019. Ja, maar door haast er vaak staan. Is het een apart gevoel? Een bijzonder gevoel? Je krijgt altijd kriebels van. Dit vond ik altijd, dit gang nog wel. Dan best focus op die wedstrijd en maar zijn eigen dingen doen. Maar aan het voorstellen voor de finale, als daar dan tussen de laatste 5 zit, dan steert dat dan wel met verschrikkelijk volle spanning. Hier kon ik het altijd nog wel redelijk reguleren, want toen wist ik gewoon, ik ga nou nog 3 sprongen en alles is nog iepen, wist net best een tab is. Ja, dan koest nog redelijk vrij uit springen. En in de finale, vlak voor de finale bij het voorstellen, dan wist van hey, dit is de afstand die we springen moeten. Of ik had de beste afstand en iedereen kan er nog goed in. Hè. Dus dat joeg een hele orenspanning. En dit is wel lekker om erin te komen. En hier nog 2 klassen oer. Ja, beginnen we even bij de vrouwelijke topklasse. Ja, een uitsprutse favoriet denk ik. Marit van der Wal, 18 meter. Njontje sprang dit hier voor het eerst een vrouw de 18 meter. Dat is de te kloppende dame, lijkt het mij. Ja, dat op zeker. Ik zei het in het VF-café al. Ik denk de mooiste insprong van het hele veld op dit moment. Inclusief Hollanders, denk ik. Filmpjes die ik 100 keer weerom kan zien. Daar kan ik echt van genieten. Zo'n mooie insprong. Als zij die techniek weerom brengen kan, dan had ze 2 vingers in de neus, springt ze. Maar, zoals ik zei, de spanning. Ik vind het net echt een kampioenslapster. En wat doet spanning dan met de concentratie? En kan zij zich focussen op techniek of gaat ze voor een hele 4 afstand? Ik ben nog steeds wel benieuwd. Er zitten nog 2 goede lapsters zitten erachter die allebei wel kampioenschap springen. Anniette had natuurlijk een grote ervaring. En Sigrid is ook al een keer Fries kampioen geweest. Kun je het vrij uit springen, want niemand verwacht het van haar. En ik ben wel dames die verschrikkelijk 4 kennen. Ken je Sisse van tevoren van wie wat? Ik zet eerst op routine even een afstand. Del werkt het zo? Als de klasse van Marit van der Wal staan, dan mast op die manier springen. Dan kan je dat net zeggen, dan mast op die manier springen. Eerste sprong stak op 7, tweede sprong ietsje verder, lekker afstand del zetten. En als het dan echt goed gaat, kan je dan nog 3 keer gakken. Ja, gaan we dan even naar de topklasse. Ja, een klasse die denk ik altijd wel aardig hiepen is. Maar aan het einde van het seizoen gaan we ook zien dat Tevens Hapma, ja, die stekt in een bloedvorm. Die springt door de 21 meter, die wint de laatste wedstrijd en het zocht er ik zou ontspannen uit. Dat lijkt mij toch wel de favoriet voor haar. Ja, ik denk dat Tevens wel qua in zijn kop op dit moment de favoriet is. Ik voor hemzelf, hij had de rust, hij had het vertrouwen. Hij had die 21 meter sprong. Hij had dit zomaar 1 doel, daarvoor is het teruggang, daarvoor had hij nog weer een winter, had hij zich opladen. Dat weer die 21 meter springen. Die had de sprong en hij kan ook constant de stok op 7 zetten. En hij weet op 7 kan ik 20-30 springen. Ja, dan moet de rest het maar doen. Dus voor hem, hij kan ontspannen springen. En dat jouwt die jongens af volle rust. Dat hij toch wel een beetje favoriet is. IJsbrand is de kampioen. Daarachter hebben we Sietse Bokman, Nat Bransma, Jan Teerde Nauta, Bobby Zwaagman. Alle mensen die op een goede dag vanzelf wel winnen kunnen, lijkt het mij. 100%. En zeker op een FK. Hij hoeft maar 1 keer stil te staan. Zelfs voor mensen zoals Bobby in de nooit 20 meter sprong. Maar als hij hier stil zit en leidt de handen bovenop, leidt direct op 20 en heel. En dan moet de rest het maar doen. Dus wat dat betreft, topklasse is ik denk de spannendste klasse. We zullen het zien, Bart. We gaan achter u de eerste leppers al aan het springen. Dus ik doe maar naar die commentaarpositie. Jonker Freek Wijma. En dan zullen we eens even zien wat er van de voorzissings uitkomt. En hoe het ermee die verrint. En hoe ik de wien eventueel nog invloed had op de wedstrijd. Prima, tot zo. Nou, van harte welkom hier op de Sconsen in Weesum, waar de wedstrijd in Tusken uiteindelijk is. We hadden eerst 3 kandidaten in actie zien. Douwe Abma bij de jongens kwam daar 14,81 meter. Op de Scons bij de Famkes, wie Hilde van der Wij van Sint-Jabek, die 12,34 noteerde. En er is ook al een wiertsprong noteerd. Die komt op namen van Tink Sjebbe. Die namen zeg ik nog even van jou uitzieken, want er is een wijziging in het schema kwam. Jarno Hoekstra van Drils had hem aanmeld en daarvoor is een vervanger die niet correct in actie kwam met een wiertsprong. Dat houdt in dat we nou op de middelste batten joggen naar de tweede deelnemer bij de jongens. En dat is Jelte Volkertsma. Die had ik een hele misse insprong. En die noteert dan de tweede wiertsprong hier in Weesum.
Waar we gelukkig dus Joert volle betere omstandigheden ha als Juster. Toen de wien hier het leppen onmogelijk maken. Er staat nog altijd nog wel een beetje wien, maar lang niet meer zo vol als Juster. Inger Haanstra van het Heidenskip. Ik zijn jong talentje. Komt echt in de buurt van dat baltje. Dat baltje dat leidt er op 12:34. Net verder wijzen. Nou, ik zei Famke dat al voor de 30 meter kwam dit hier 60 is haar persoonlijk record. Belangrijk is. Ja, en deze man herinner je zich nog wel. Ja. Jelle Douwe de Vries, die zwarige vliegen hier voor een oer op onthoud. Doet er verkeerd in Zandberg kwam en zijn ankel wat uit de kom weer. Nou, hij landt nou wat voorzichtiger. En intussen is gelukkig ons coach naast me. Meervoudig Fries en Nederlands kampioen Bart Helmholt. Die zal u vanmiddag voorzien van zijn zaakkundigheid. Nou Bart, kunnen we nu al concluderen dat het juist een heel wies besluit best is om de wedstrijd in Duitsland te stellen? Ja, dat is de enige conclusie die we ook kennen natuurlijk. Van de morgen stapte ik naar buiten. Ik denk, ja, dat wie dikke bingo. Maar van de morgen ging de essentie er nog bij. Maar de wien is, ik denk, de helft minder als Juster. En hij zit zelfs ook nog een beetje meer van rocht achter de liepes. Dus ja, dit weer het enige wijze besluit. Nou, dat betekent dat we hier een mooie, eerlijke lepperij krijgen kennen. Wat is er mogelijk? Binnen er topsprongen mogelijk in die beleving? Op een FK is alles mogelijk. Zeker met deze wien. Jongens zullen er een beetje onwennen maken. Dat de lopen een beetje langer maakt. Dat zeggen, dat krijgt dan een hele mooie sprong. Bolle Westert is de eerste die oer die line heen waait. Die line die bij de junioren op 15 meter leidt. En hij gaat dus al richting 16 meter op die middelste batten. En dat is een keurige sprong van Bolle Westert. Een van de jongens die dit seizoen toch al wel eens voor een verrassingje zorgen. En het jouwt alleen maar aan dat er in de breedte weer talent onkomt. Zeker weten, zeker weten. Talent bloot er altijd komen. En het is gewoon mooi om te zien hoe zulke jongens in de stok zitten. En toch heel makkelijk die hug te pakken. Nou, Marike Jansen die beloont het te gauw in het zandbed. Dat betekent een afstand die het voor de statistiek wordt. Daar hebben we het niet krijgt. Inge Haanstra die 12 meter 18 noteerde. Die tegen mij op een tweede plek zit. En dan Thijs Vaassen van Ljouwert. Kan die direct een afstand wel zetten? Thijs Vaassen. Nou, in elk geval oer de line. De line leidt van deze batten op 16 meter. De tweede line leidt op 19 meter. En dat is de line waar Bart Helmholt, mijn wiekracht jongen, hoe leert de juster. Ja, dat klopt inderdaad. Toen lijnt er nog niet alleen. Maar als ik het vergelijk met de baan van de vrees die hij maken had, dan lijkt ongeveer like 4. Ja. Nou, daar zullen we denk ik nog even op wachten, want we beginnen op die batten zelfs met de oorlogsklasse. Steeds maar de keukenkampioen-divisie van het vierleerten. De eredivisie komt straks, die 8 topklassers. En op de middelste batten Stefan Dauma. Hij een jongen die het al een keer op het podium staan had en die komt in de buurt van dat baltje. Dat baltje leidt op dit stuit op 15 meter 74 van Bolle Westert. Daar zit er nog een stukje achter. Wielst we ook melden kennen dat Thijs Vaassen 16 meter 31 noteert en dus daarmee ontnota de vierste is bij de senioren. Nog zo'n naar talent. Hanneke Westert, kan die je direct wat del zetten? Ja, die gaat voortdurend oer dat baltje heen. Zij is nog maar correct tredje hier. Had al een PR van 1466, had al een wedstrijd won zelfs. Het is haar eerste keer dat ze Savisa in de eerste klas leert. Maar als we dan haar een nieuwe talent, dan is dit wel een dame waar we de komende jaren nog heel wat van jaren kennen. Ja, had de stok ook mooi en niet wet. Het is de ene het juist, want ze pakt maar 2-3 slagen en komt toch vrij makkelijk hoe dat baltje heen. Nou, ze is voor haar leeftijd vrij grut, hè? Ja, dat scheelt natuurlijk. Ze had massa om in die stok te gooien.
Maar bij Tol van 69 zet ze toch een hele mooie afstanddel voor de Famkes. Nou, het is in elk geval een mooi begin. Ze had nog 2 sprongen natuurlijk. Alle deelnemers liepen 3 keer in de voorronde. En dan wordt er een streeplutsen onder de 3 besten. En die mag je dan terug naar de finale om nog 2 sprongen te plaatsen. Ja, het leuke is dus dat we dus op klassement springen bij de Nederlandse kampioenschap. Daan de Vries van Burgum. Wat kan die je del zetten? Gaat al een eind uit koers en dat kost het een soort meters. Zo die nog krijgt op bol of net binnen de sector lezen. Ik denk de crackboek. Maar sowieso, altijd ik ben, het is geen afstand, bij mij is de zaak doorstuurd. Dus hij zal er zelf van behalen. En dat heeft natuurlijk iets voordeel voor de Op de middelste baten Wietse Steensma. Eigenlijk al een persoonlijk record wat haast al sinds die centimeter ons zit. Hij zocht even om hem heen en naar de vaantjes. De wind is soms nog wel een beetje vlagerig. De Famkes, ook in kleerstje. Lisa van der Knaap, die gaat eerst. En dat is een dame die het heel veel kent. Oeh, ja. De eerste trekkilometersprong is een feit. Lisa van der Knaap, die bereikt de wedstrijd hier met de Famkes. Maar een keurige sprong. Ik zal een licht gewichtje, hè? Ik een licht gewichtje, maar wel lengte. Dus ze zit wel mooi heeg in de stak en had een hele lange klimslagen. Ja, dat vertaalt zich voort in afstand. Oh, maar de hollets in de stak hoor. Ai. Wietse Steensma stapt eigenlijk een beetje hoe de scores zijn. Dat boek het ook aanhalen. Die jongens hadden winnen een beetje in de reg. Daardoor zal de loop wat langer maken. Ik hoop dat de coaches daarop tipt hebben. We stappen weer al een beetje grutter. En dus zeggen ze eigenlijk alle 4 eerste insprong weer een beetje mis. Ja, en vaak duidt dat erop dat ze echt lichtelijk hoe de scores in de stappen. Dus de loop maar een beetje langer en dan kiezen ze eraan mooier in. Nou, de volgende senior staat klaar en dat is Niek Vaassen. Hij doet Ljouwert. Gaat een persoonlijk record van oer de centimeter. Wilst nog even melden kennen dat Lisse van der Knaap tredje 29 noteerde bij de Famkes en dus daar onder de leiding gaat. Maar toch maar even niet snel. Niek Vaassen. Zit er beter in, gaat wel rechtdoor, maar gaat te vlug naar de andere kant. Nou, die weet ik wat om te doen aanstaat, hè? Ja, die kan de stak nog 40-40 zetten en dan een beetje heger erin. Dan had er iets meer tier. Ondertussen staat Pietrix zich klaar te meiden. Ik denk toch een van de kansen hebben ze bij de Famkes. Had ik al 15 meter achteraan namen, hè? Zeker weten. En als er dan nog een lichtgewichtje haast, dan is dit Famke er wel in van. Oh, ze mist de insprong. Ja. Ze pakt de steker wel, maar ze zakt eigenlijk een 20 centimeter. Ja, en dan wist de insprong kwijt, dan krijgt die stok krijgt gang en dan gaat geen team meer om te klimmen. Nou, laten we zeggen, een valse start voor Pietrix. Ze had gelukkig nog 2 sprongen. Want dat is echt een Famke die we straks in die finale zien willen. Even bij haar coach. Ja, Remco Remco Veenstra. had er echt wel doel. Ze traint de jeugd bij ons in Burgum. Egon komt er nog even bij. Dan hebben we de trainers eigenlijk al een beetje compleet. Ondertussen zit Peter Fabers te concentreren. Ja, dat is een jongen in die groep die het echt geweldig ontwikkeld had dit seizoen. Heel soort persoonlijke records leert. En hij kent het de grote favoriet, Rutger Haastra, die soms wel eens even moeilijk meidje. Nou, dat slag het nou nog net echt. Nee, ja, dat wat zwieren. Er zit zwier in de stak en dan komen de jongens net meer op gang met klimmen. Het is natuurlijk ook een stevige vent om te zien. Ja, dan is klimmen al zwier. Ja, als dan wat minder in de staks is, dan komt het gewoon net meer op gang. En hij wordt echt behoorlijk uit koers, moet ik zeggen. Nou, hij kent Savisa hier voor een verrassingswarrior, want hij kent als Grenslander Fries kampioen worden. Ja, let bij de afdeling Griepsjerk, komt uit alle hoven. Maar ja, Griepsjerk valt bij het 4 lerpen onder de Frieske boom. En zo kennen je dus, dit is in het verleden wel eens vaker gebeurd, met Biegelix Johan Alderwares, dat de Frieske titel weer van een Groninger. En mijn oude coach natuurlijk, Arend Hafstee, Ja. Fries kampioen werd. Echt nog, ja.
Nou, deze man ben ik wel heel benijd naar. Dit weer in zijn jonge jaren een supertalent. Hij leefde als jonkje al lieke 4 als het persoonlijke record van Rimmer Abma. Is een skofje eruit west. Wat kan Alwin Vonk? Zak het een eind. Corrigeert nou wel redelijk. Nou, Ja, maak het mooi. er nog een acceptabel sprongje van, maar wils wij in het Tirza. zitten. Tirza Bosma, joggen. Maar het ik verschrikkelijk gehoord hoe geen tijd om te klimmen. En eigenlijk vooral met precies hetzelfde verhaal natuurlijk. Maar Tirza, ja, ziet er netjes in, alleen gaat vast de door. Alwin zit tevreden bij, ze zit tevreden. Nou, we hebben omrennen. Een goede loop. De laatste tijd ziet er wat de knoeien met de loop. En nu hier een stabiele loop, daar kunnen we op verder bouwen. Ja, het gaat eigenlijk bij de insprong voor de leven mis. En als daar geen controle is, wils dan de wedstrijd verder gaat met Riemer Dirk Krol. Ja, Alwin pakt op dit moment wel de leiding met de senioren. 16 meter 21 voor deze man, Alwin Vonk. Maar hij zal ook weten dat dat bij lange na niet genoeg is om aanst bij de beste 5. Nou, dit is Riemer Dirk Krol, de man die dat geweldige persoonlijke record begint die je deel zetten van Santje 70. Nou, netjes oer de line. 15 meter 63 noteert er. En daarmee staat er voorlopig op het tweede plak achter die verrassende Bolle Westert uit Snits. Leuk begin van Riemer Dirk Krol. Hij verbeterde toen zijn PR bij 2,28 meter in één wedstrijd. Nou, dat keek in elk geval van steeds, dat redt er in leven lang nooit weg. Nee, dat maakt hem een hele goede dag. Hè? Maar dat is het voordeel van nog zo jong zijn en dan is de groei het grootst natuurlijk. En dat is wel genieten van zulke jongens. Nou, we komen nu bij de sterkere oergangsklassers. Bouke de Jong had al een aantal keren de grote finale hellen. Had ik een PR van rond oer de 18 meter. 18 meter 86. Wilst het even spannend is, maat aanstaan als eerste keer. Want ik de favoriete dames dit kleert. Maar Bouke de Jong die begint eerst. Ja. Ze geen tegelijk. Bouke de Jong. Kan die hier direct een mooie afstand. Ja, die gaat oer dat baltje heen. Maar ondertussen, Femke Respens pakt pakt ze het baltje. Dus die zet een hele mooie eerste sprong, dat zet ze del. Bouke gaat nog krijg wat de hut door. Springt toch een lietse centimeter, denk ik. Dus dat leuk mij. Maar ik denk dat de aandacht even naar Femke maakt. Zet nou prachtig, de sprong inderdaad. Prachtig in de stok. Je hebt nog wat te snel hoor. Maar springt minimaal een hele meter door het baltje heen. Dus dat goede zaken. Meen je dat, hè? Ja, maar dat juist de bouw is vergeleken met de rest van de Femkes is ze gewoon een kop groter. En ja, dat scheelt in stok zetten. 2 slagen en ze waait een hele meter verder als de rest. Het is haar laatste hier bij de Famkes, denk ik dan. En op de middelste batters jongen wij de favoriet bij de jongens. Dat is Rutger Haanstra. En die ligt voor de zin weer omdat hij de favoriet is. Maar de sterkste dit seizoen. Had ik een nice kansrecord hier in Weensum Delzet. 18:24 uit de Holle. En die is voortdaliks bij de les. Technisch heel begaafd. Zit eigenlijk net een fout in. En hij is de te kloppen mooiere in de jongensgroep. Ja, je hebt nog wel aardig uit koers. Dat er aan de rocht er ook wat dan. Ja, dan leidt er hoe dat lintje heen. Ziet mooi in de stok, mooie sprongen met die hiepen in. Er zal nog een stuk spanning voortvallen. 16 meter 59 is voorlopig de vierste afstand bij de jongens. Op namen dus van Rutger Haanstra. Ja, en Femke Faber, trekje 87. Dat is van een protofamkes al een poelgetour om daar doorheen te komen. Dus die had de eerste tik ik u dealt. Ja, zeker weten. Nou, de favorieten letten toch zien. Femke en Rutger zetten gewoon allebei een hele stabiele eerste sprongdel. Wilst we nog melden kennen dat bij de senioren Bouke de Jong ontnota het eerste weer met 16 meter 92. Nog krijgt geen centimeter, maar dat zou deze man Samar Woldwaan kennen. Fijke stelling werd het koude, want ook die had een heeg PR. Kwam alles een keer oer de 90 meter fjouwer. En ook die had al finales pakt dit hier.
Die draait voort met de regen in de wind. Kan nog een beetje biloeken, maar sprong op draadje, denk ik. Ja. Nee. Vijf stellingwerf, dan hebben we alle leppers in deze groep aan. En dat betekent dat alle deelnemers nu op de kans komen voor haar tweede sprong. In totaal krijgt iedereen 3 sprongen in de voorronde. Daarna maakt je een tussenklassement op en gaan de 3 beste jongens, famkes, junioren en vrouwen terug naar de finale. En bij de senioren gaan de beste 5 terug. Alweer voor de 16 meter 71 in Treddeluiter thuisfase 16 meter. Douwe Abma. Iepen en die strekt het bal bij de jongens. Ik sta een lichtgewichtje. Kan die nou weer recht naar de overkant? Ja, zit er weer aardig in, hè? Sjurre zoon. Ja, hij baalt een beetje. Ik draag hoe die Lienewold. Ja, waar ze in Driels op een Friesland Cup sprongen 3 keer heel mooi oerklins. Je ziet er telkens zo mooi in de stak. Maar ja, het shirtverschil is maar een Rutger Haanstra. Het is nog maar een mekje natuurlijk. Maar fantastisch om te zien. Je kan van genieten van zulke sprongen. Maar kan je zien dat de basisvaardigheden er wel binnen, hè? Ja, dit is een technisch gewoon super goed uitvoerd. Je moet aan de Pik Lenkers meenemen, dan kan de stak wat verder en dan komt het helemaal goed. Hilde van der Wij. Daar gaat het bij de insprong al mis. De jonge dame uit Sint-Jabek. Die verbetert haar hier net. Komt tot 12:34 in haar eerste sprong. En had nog 1 sprong te goede. Wat je kent. En het is het 23 haar persoonlijke record in de lijst. 14,80 meter noteren we. Voor Douwe Abma, klappert dat? Ik denk het wel haast. Die Lina leidt op 15 meter, hè? Ja, dat klopt. Dat is heel klapje. Dan verbetert hij hem aanmerkelijk. Tjebbe Galema, dat is de man die de vervanger is van Jarno Hoekstra. Die mij nou als eerste weer zien tweede ronde beginnen. En die kan hem net voor het derde punt krijgen. Hij komt op het einde van zijn loop helemaal achterover te hangen. En daardoor springt het verschrikkelijk hierin. Ja, dan loopt die stak nooit meer over het derde punt. En dan loopt hem weer om. En dan just en dan gaat de tussenkeef. Wie het? Ja. Nou ja, ik jou te doen. Hij is natuurlijk op het laatste moment tegengekomen aan deze list. Hier hem net plaats voor dit FK. Wie dan eerst de reserve en hier in de matje. Jelte Volkertsma uit Hemmelen. Nou, gaat ik richting de 14 meter. Maar zal net tevreden wezen. Want die ken volle beter. Die had echt een persoonlijk record wat in de buurt van een 16 meter leidt. 15 meter 36. Maar de eerste afstand bij de Famkes en de vrouwen. En derde brengt de vast. En dan krijgen we dat jonge talentje van het Heidenskip. Inger Haanstra. Het zusje van Rutger Haanstra. En die laat zien dat het vierleep hun wol in de game zitten. Hij springt er ook heel mooi in. Een hele mooie insprong. Mooi terugzwaaien. Hetzelfde als haar broer. Zwaait ik helemaal maximaal terug. Ja, dit komt, maar dit vangen komt het ook helemaal goed. Ja. Dat brengt dus bij de senioren oefensklassers bij Jelle Douwe de Vries. Dadelijk. Inger nog een bij haar heid. Jelle Douwe de Vries met het persoonlijk record van Krek over de 18 meter. Maar die man die het vooral verneemd waard omdat er hier een oren in het zandbed lei met een ankel. Bij het EHBO net ondwaren te komen. De ambulance die hier heel moeilijk komen koer. Dus we gaan een oren lang oren dingen te maken. Het is gelukkig al een keer goed kwam. Hij is diezelfde met je naar weer ombracht. Inswachtelen. Wat kan Jelle Douwe de Vries hier? Zit een hapering in oren, ja, dan is de kracht er direct al uit. Ja, striem in een loop op de remmen helemaal aan. Ja, dan kost dit net helje.
brokken te hebben. Maar goed, dat is het denk ik, want we zijn natuurlijk erg blij dat we dat allemaal En dat brengt dus op de middelste pad, hè, die Boa Westert. Die ziet niet correct, maar 3 centimeter onder zijn PR. En springt dus een hele beste wedstrijd. Hij piekt op het juiste moment. Maar zit er misschien nog wel meer in? Boa Ja, Westert. zeker. De 4 uit koers. Maar hij zit er wel heel mooi stabiel in, hè? Nou, is dit nog mooi te wadden. We zien het vaker. Een bepaalde categorie leppers stiegt boven haarzelf uit op een FK. Werd orenfavorieten verkrampen. Stiegen zij juist vooruit. En dan kunnen we soms hele verrassende uitslagen krijgen. Marieke Jansen, het Paraguay. Zak het eerst ook ineens in de onder. Ja, meestal de hele insprong komt er heng in. Ja, dan komt het inderdaad in de stok net meer op gang. En de sprong verlen. Ja, eigenlijk zijn dit squalifybeelden die het aantonen hoe wichtig die insprong is. Hè? Dat is meer dan 50% van de hele sprong. Ja, er is Misschien nog wel meer. vroeger bij Metro bij Ense Wold verschrikkelijk op hammeren. En ik ga dat voor mezelf wel terugzetten, intrainen op die insprong. En mijn mening is dat we dat op dit moment te weinig zien. Dat we te weinig trainen op een stabiele insprong. Ja, dat juist wel waarom in de stabiele resultaten. Haast meer uitschitters en minder stabiele resultaten. Thijs Vaassen begon zijn wedstrijd met 16:31. Maar ja, had een PR wat meer dan 12 meter verder is. En ja, de meeste leppers maken er toch een wedstrijd in een wedstrijd van. Want je kan in elk geval het doel hebben om je PR om te vallen. Dan kun je in elk geval zeggen, we hadden er alles aan dienen. Nou, laat dat maar gebeuren dan voor Thijs Vaassen. Komt die eerste centimeter dan eindelijk op het boord. Oeh. Nou. Ja, zegt hij een heel. Net onaardig. Nee, stak aan 20 verder en dan kan er zien PR in omval. De middelste bad. Daar hebben we Stefan Dauma. Correct oer het lintje. Dat lintje bij de middelste bad. De eerste lijn leidt op 15 meter. En dan hier bij de famkes. Hanneke Westert. Hanneke Westert, daar gaat ze, hè? Daar gaat ze. Onvoorstelbaar! Oh! En dat kunnen ze dus. Ja. Een supertalent. En Wat een moment. een sprong. Wat een moment omdat het was. Helemaal stil. Oh, prachtig. Ze staat stil, ze zit nog in beneden. Hier nog wel 12 meter top op. Oh, en dat is een beetje letter tuin hier met de sprong. Pop. Maar voor de famkes een oerbeste uitsprong. Ja, er zijn maar fijne famkes dit zou uitspringen. Onvoorstelbaar. En dat zei je dan een gooi naar de wisselprijs. Want je maakte die oren vooral, die nog maar eens winnen. 14 meter, 93. 99 zelfs. Dik naar persoonlijk record. Ik zei ze nog maar een keer, ze is correct, trekje in Iwan. Ze springt voor het eerst in de eerste klas. En had haar allerbeste sprong hier in Weensum. Nou, dat is pieken op het juiste moment. Ja, dit zijn de piekenveldsprongjes, hè? Ja, dit is toch fantastisch. Onvoorstelbaar. Wat is dan fantastisch in de stok. Ja, wat maar eens nou denken. Zet er aan maar 12 meter top op. Ja. En die wint nou al ik mijn nachtrij een keer. Ja. Ja. Jongen. Nou. De eerste topsprong hebben we noteren kind. De wedstrijd is echt hier nou. En dat dan van misschien wel het jongste talentje hier uit het hele circus wij komen, Maat. Dat is des te mooier vanzelfs. Ja. Wat doet dit met Daan de Vries? Die zocht dit natuurlijk de E-groep gebeuren. Neemt er dit mee, dit goede gevoel? Daan de Vries zit er nou al beter in, maar nee. Een slechte loop, ja. Het laatste stuk van de loop haalt er helemaal in. Komt er achterover te hangen. Ja, dan had te weinig gang om die stok op de punt te drukken. Wietse Steensma. Ja, begon heel voorzichtig, maar die 12 meter. Daar zijn de jongens
Hij zal er wat bij pakken willen. Zit al wat beter erin, maar je hebt nog te het oer. Te vlak, te vlak in de stok en dan krijgt die stok te volle gang bij. Lisse van der Knaap bij de Famkes. Ja, de Inies krijgt die tredje 29. Zit er naar mij nog altijd in de top 3. Hè? Maar die zal wel even schrokken wezen van haar voorgangster. Want Dat kent dan net hoor, dat kent dan net hoor. Dat is juist wat er nou gebeurt. Ja, ze zullen dik PR maar te springen waar ze hier hoe heen gaan. Zet er wel heel mooi in, hè? Oeh, dit is echt mooi. Ja, dit is echt mooi, hè? Ja. Surrezon. Keurige sprong. Exact verbeterd haar. Dit is roem verder als die tredje 29. Bij de Famkes ben we los. Ja. En die hier in Justerkons leren West, maar die horen we niet. Ja, zeker weten. Maar nu laat ze gelukkig zien dat het legitiem is wat er gebeurd is. Namelijk uitstellen naar een beter moment. En dit moment is een stuk beter. Nou, lezen nog een mooi eindje stok oer. Dus aan het stok nog een beetje verder. En dan kunnen ze zich gewoon mengen met Hanneke. Maar er komen steeds meer orenvankers die komen erom. Dat is een interessante groep dit hier. Tredje meter 90. En dat is 4, hè? Dat is heel veel. Dat is maar correct onder haar persoonlijke record van 14. Dus echt, die leert uitmuntend. Ja, ze gaat gewoon weer naar het tweede plakje. Niek Vaassen. Van zijn tweede sprong. Nee, dit kost te volle kracht. Komt in de buurt van die line, er net oerheen. Zal net tevreden wezen. Nee. Het Kjelle Zwier. Iets steeds waar, 14 meter 62. Beginnen veel mooi Peter Vader. Nog wel een mooie strijd bij de Famkes. Op de middelste batten zullen wij weer bij de volgende deelnemer. En dat is Peter Faber. Onze stevige Grunninger, die een heel best seizoen draait. Een riege persoonlijke record al hebt. En hier heel graag meedoen wil. Nou, dat zal net gebeuren na deze sprong. Nee, mist West in heel insprong. Doe ik er ook voorbij, maar de kop en daar er een zakken trek wat in de stok. Ja, net een topsprong. Pietrix, Westra. Steert net eens meer in de top 3. Heel verrassend. Wie dus ik weet zo'n thuis. Weet ik dat ze nog 2 sprongen had. Voordat die finalisten bekend worden. Maar de lotte leidt heet jij die groep. Ja, zit er volle beter in. Ja, dit is een heel lijn beter. Sjurre, die gaat echt richting die hege tredje meter. Ja, wordt ook nog een aardige koers natuurlijk. Want ja, het is opmerkelijk, maar we moeten gewoon constateren dat de grote favoriet, en dat is Femke Rispens, gewoon derde stier. Die stiert op het wip van de finale bij de Famkes. En waar hier dat toch? Ik net. Nee, kijk net. Nou, dat zijn mooie ontwikkelingen. Pietrix wordt nog even bijcoacht. En haar clubgenoot Alwin Vonk, van Burgum, nog altijd onder leading in de oefensklasse. Maar ik nog lang geen centimeter. Nee. Dan krijgt wat ik zei, een goede loop. Een redelijke insprong. Hij zakt een beetje, maar dat jij een beetje in techniek. Als hij diezelfde loop nou de zetten kan, dan ben ik heel benieuwd wat eruit komt. En hij gaat alweer. Nou, hij gaat al wat beter. Kan hij nou, ja, hij gaat de rommelbalsje in. Dit is wel centimeter. Maar wij kunnen echt constateren dat de favoriete bij de Famkes, Femke Rispens, uit de top 3 leert is, toch Pieterik Westra. Het gaat om 5 centimeterkers. Tredje 92. Maar het feit leidt er. En als je die in de toto invult hier, dan hinten ze alle eruit laken, maar Ja, zeker weten. Riemer Dirk Krol kan die meters pakken. Ja, die kan meters, die kan zeker meters pakken. Die komt naast dat baltje te lonen. Die meldt hem op kop van die groep bij de jongens. Dat zal dus in de buurt van die 16,5 meter worden. En daarmee had hij goede papieren voor de top 3. Voorlopig scoot hij terug naar plak 2. Wils wij nog melden kennen
Dat is Alwin Vonk. De eerste is dit oer de centimeter heen is. Centimeter 52. Zullen wij nou naar Tirza Bosma. Die de Famkes. Ja, die Famkes die had daar aardig de slag te pakken. Alle ja. Tirza komt nog wat te kwad. Ja. Doe ik wat voorbij de stok met de insprong. Het is wel een Famke wat de stok verschrikkelijk vier had. Dus kan makkelijk heel vier springen. Alleen dit ging al je nog krijgt wat te hurt om zich echt te kunnen mengen. Ik zou een power Famke. Had soms even een mineriete dat ze dan een wedstrijd 3 keer erin springt. Maar dan kan ik samen wedstrijden winnen. Maar komt op dit stuit nog wat te kwad voor de finale. Want de lotte daar bij die Famkes leidt wel heel heeg. Ja, dat zeker. Nou, Riemer door de Krol bij de jongens. Mijn stip op 12, 16 meter 41. Hij is tweede achter Rutger Haastra, die het alweer kleerst heeft. Maar eerst zullen we bij Bouke de Jong in de oefensklasse. Concentratie. Ja, zandje 52 van Alwin Vonk. Dan zul hij denken, nou dat ken ik ook. Maar ja, toch het maar even, hè? Ja, je hoort het. Je kunt net nog een duim stellen. Ja, hij zit er wel mooi in. Dit lijkt Had het deze beter. master. Oh, hij haalde het derde punt. Krak net. Echt krak net. Tussen top en flop is millimeterwerk, hè? Dat ben het leidt de tekst bij heel kort. Ja. Schande, maar hij weet nog wel ongeveer weer de stok, maat. Dus daar verwacht ik dadelijk is die redde sprong nog wel wat van. En dan de topfavoriet bij de jongens. Rutger Haastra. Zocht dat Riemer door Krol wat dichterbij kwam is. Maar zal zelf ik vooruit willen. Hij zit er wel mooi in. Nee. Iets te vlak. Nee. En daardoor drukte de stok eigenlijk een beetje scheef. Een beetje roeg. Nee, hij liet het aankomen op zijn trainersprong. Stiert natuurlijk nog altijd de eerste. En dat brengt dus bij deze jonge dame, Femke Rispers, nou het idee van de mondje zijn hier dat ze net eens bij de beste truien staan zoeken na de eerste ronde. Dan hier is het natuurlijk slag, hè? wel. Maar het is wel een hele coole kikker, ja. Legerin. Pakt wel meters. Mast even zien. Ze mengt zich gewoon weer, hè. Met stip op het tweede Zwarte plak. plak, denk ik, ja. Maar wel nog steeds tweede. Maar een dikke 4 meter. Mooi het verschil tussen Jan in het zetten van de stok. Hanneke zit helemaal bovenin. Had een kwartier de tijd om uit te springen. En Femke die had de stok nog lang net uit en springt hartstikke 12 meter weer. hoor. Ja, dus daar zit meer potentie in op dit moment. Maar het mat even, hè? Het mat even, ja. Maar hiermee zet ze zich wel mooi in dat drietje van de eerste traaien. Dus dan weet ze dat ze nog best sprongen had. 4:63, ja, dat is een keurig afstand. 63 is gewoon prima. Ja. Daarmee ben je 99 van de 100 keer finalist bij de Famkes. Maar Joert is het FK. En een FK is nooit een gewone wedstrijd. Dus Basti Maas gewoon de tweede ronde. Want daar is nog van alles mogelijk. Hoopvol begin van dit FK? De Famkesklasse is altijd een hele moeilijke klasse om er wat van te vinden, maar het is toch puur genieten. Net als dit soort Famkes sasjes springen. Als dan zo'n Famke daar bovenin een stokje hing en dat ze eigenlijk net weet wat ze ermee om had en dan denk ik nog zou uitspringen. Ja, dat met sprongen die kan ik wel 10 keer weer waarom zien. Fijke Stellingwerf. Ek hij zien dat weer de punt aan en ek hij krijgt net. Krijgt de volle weg. Jongens, die- Haast Tjen het derde punt doorspringen en het derde punt net hellen. En dit weer gewoon echt net hellen. Had nooit op derde punt geweest. De stok, maar eigenlijk zien we waarom. En dat er dan zijn zit. Ja, Dan gaat hij ook een roemoerachtje. dan gaat er gewoon richting zijn PR. Ja, er is wel eens wat discussie. Wil ze nog even zorgen dat het echt net een soort schilder hier, hè, die Fijke Stellingwerf. Er is wel eens discussie, moet je in de eerste klaswedstrijden echt alle jongste jeugdmijlen hebben litten, wordt het net te lang. Ik denk dat de conclusie rechtvaardig is. Natuurlijk met de jongste jeugdmeiden, maar dat is nog nota 4 wij de mooiste klassen om te zien. Die jaren erbij. Ja, dat zeker. Alle Douwe had maar weer. Prachtige stylist is dit toch. Echt een jongen voor de toekomst, hè?
Zo weet je wat mij onbelangrijk dan wel discussiëren kunnen, maar er zijn volle jeugdleppers en et cetera meespringen. Nou ja. Dat soms misschien een beetje inkwart werkt. Hè? Als het op alles kan, dan zie je dus het zien 4 famkes, 4 dames, 4 jongens, 4 junioren en 10 topklasses. Dan Dat is je wel een snellere wedstrijd. Een stuk vlotter. En dan moet je direct meer verdwaan om op het hoogste niveau uit te komen. Dan wordt de tweede klas ook een stuk interessanter, denk ik. Dus er zit nog wel wat evaluatiemogelijkheden in voor Van der Wenten. Hilde van der Wijk. Nee, los maar. Ja, dat zullen we deze derde ronde iets meer zien natuurlijk. Mensen dan nog wat meer weg. Ze matten zich mengen in de finale. Nou ja, Alles op niks, hè? Famke Hilde weet ik van. Ik moet een heel dik per jaar springen. Word ik me mengen voor deze finale. Wat vleren. Dus begak het er maar op. Ja, nee, bij lange nee, net in de buurt van het derde punt. Dus daar kan een streek door. De FK van Hilde van der Wij van Sint-Jabek. Dat zit er hier mij op. Wielst Boetnjo beeld het terrein voller en voller streend. Katrine Soekstra, oud kampioen. Won als junior ook al als een zilveren pols. Die is arriveerd. Nou, zo ben je een hele protte bekenden. Dan pakken we de sprong van Tjibbe Galen maar even. Had nog net één keer op de overkant weg. Hoe dan mooi was dat er hier. Nou, daar komt er. Zit nou een stuk beter in de start. Dikke misslag. Ja, krijgt wel punten voor de afsprong. En de kaprol. En de Cabral. Maar hij is klaar voor Joert. Hij had een waardig vervanger West voor Jarno Hoekstra. Maar Koe net voor een verrassingswarje. Op de middelste batten treffen wij dan alweer de tweede bij de jongens op de listing al eerst. Jelte Volkertsma van Hemmelum. Lid van de afdeling het Heidenskip. Kan die nog wat bij die afstand op sprokkelen? Ja, het is net een rare sprong, maar het is net genoeg om van veelwerk te zwargen. Nee. Dus deze deelnemer is clear. Want de biedt het nou om. En dat tweede plakje, nou Wester, die nou weer op de... Het is in de ren van een beetje een kwestie van aanstreekje. Dus wij zeggen bij Inger Haanstra. Ken die je nog? Nee, het wetten door. Ja, nee. Silver Roene. Tol van Heel zitten ongeveer. Dat is een beetje haar basis. Just tol 18 en tol 38. Ja. Maar van haar weten we, Hartie komt dan wel. Het is een famke, maar zeker maar een hele mooie toekomst. Een hele mooie techniek. Die Haanstra's, die gaan in de regel altijd wel op die bordjes staan. Ja, ja. En ik denk dat zij Hartie nog wel krijgt. Inger Haanstra. Even nog eens maar Heid. Maar Heid moet aandacht wordt verspreiden, want die had nog een troef op de middelste bart. En dat is zijn zoon Rutger Haanstra. En alle kans dat die jong ergens op een podium verschijnen moet. Jelle Douwe de Vries. Raad verneemt Nijvelin hier. Wil lever op een oormanier raad verneemd worden. Oeh, slechte loop. Ja, dit gaat eerste vlug. Ja. Ken het meer, hè? Nee. Had de lopen al net dood. Nee, dan mag er leeg in doeken om door een punt te halen. En dan is er geen stok zetten op. Nou, hij kan in elk geval Joert in insteek naar huis. Geen gips. Kan haast een gezellig een bierke mee drinken. Maar zijn FK is hiermee clear. Ja, deze man. Boe Westert. Is dwaande met een heel goed FK in deze groep. Nee, wij het nou te volle. Maar is dit nog te redden? Maar zit nog altijd in de finale. Voor hem begint het zenuwachtige wachtje. Ja, die krijgt nou heel menselijk opgeteerd nou, ja. Want er komen nog 5 mensen waarvan er nog 3 oer hem heen kennen. 2 binnen al heen. Ja. Binnen vrouwen. Nee, Marieke zit te leeg in de stok. Marieke Krijgt de stok te gang. Ja. Volle gang. Nee.
De bult begint mooi vol erin. Nog altijd stroomt het publiek hier binnen. Merkwaardige primeur dus. Nog neer eerder waard het FK Vierliep aanwerken op een snijn. Maar het doet blijken dat het voor een hele grote mensen geen belemmering is om je te verschijnen. Kijk, alle liepers die juist er op elkaar staan, ben er nou weg. En ja, het houdt aan dat er enige flexibiliteit wel wenselijk is bij deze klimaatveranderingen. Stefan Dauma. Even zet er mooi in. Goed tussen even. Oeh. Nee, de laatste correctie hier net wezen, Matten. Buiten de sector. Nee. En dus is ek Stefan Dauma clear. We gaan naar Thijs Vaassen. 1661 had er achter zijn namen. Komt nota. Tot 11 meter 28. Concentratie. En Stokstiet goed. Alle explosiviteit maat in die spronglijn worden. De meeste sprong binnen een seconde of 8 clear van onrin tot landing. Ja, en ondertussen zit Hanneke ook weer klaar. Thijs komt eerst. Oh, Thijs Vaassen. er mooi in. Keurige sprong hè, voor Thijs. En Hanneke had nou de volle wegen. Mooi om te zien. Matthijs Vaassen is bliest, want die komt in de buurt van het balsje. Die verbetert hem dus spectaculair. Je hebt nou roem oer de centimeter. En dan doe je in elk geval in deze categorie heel goed mee. Gewoon een keurige sprong van Thijs. Hier nog een eindje top hoor. Ja. Maar hij mengt hem daar mooi. Ontlading, hè? Dit hier direct even nodig. Ja. Had een wat wisselvallig seizoen. Maar hier kan hij al rustig maar tussenkomen. Hij had, 30, netjes. nou, dat is een voorlopig keurig tweede plak achter Alwin Vonk in de oerensklasse. Hanneke Westerts. Ja, kon haar net verbeteren naar die spectaculaire sprong. Nou even te wetter, niks zonnehaan, wist van de finale. Even een opdroegje, warming-up weer oppikken en dan nog straks pas aan het einde van de middag. Dan komt zij pas weer in beeld, want dan ben de finales van de Famkes. En ook de vrouwje. En waar weet, de vrouwje moet eerst maar eens over haar heen springen. Ja. Zij had de trompel lekker scherp lijn. En ondertussen een Witse Steens, maar hij weet 15 fjouwer 70. Dat is de limiet. Oeh. Hij zet er netjes in. Ja, dat zit zeker in de maag. Nee. Op de line. Tjen de line aan. Dat betekent dus krijgt minder als die 15 meter. Dus weer in een kandidaat minder. Het werkt haast verslavend. Hè? Op een gegeven moment kun je streekjes zetten, wol of net. Soort mensen had haast net eens om tijd om even naar het huisje. Want feit weten dan hij de belangrijkste sprong mist. We weten eigenlijk net wanneer die komt, gelukkig net. Maar er komen nog een heel soort kanon. We gaan kersverse veranderrecordhoudster hier in de gelederen. Straks in de groep vrouwen Marit van der Wal, de eerste vrouw oer de 18, maar die komen straks. Eerst de Famkes. Oeh, die staat ik weer stil, maar Krijgt de 4. Oh. spietig. Dat is bepalen natuurlijk voor de maar. Dat is nog te redden voor hem. Maar Marisse van der Knaap. die kan ik de wachtkamer in. Daan de Vries. Kan die nou echt die centimeter aantekenen? Daan de Vries. Oeh, nee. Hij feelt dat er uitkoers gaat te 4. Weigert het net om op die Ronadel te komen. Kiest voor de veiligheid, te rechten. Ja, daar is toch geen afstand mee te huilen. En de veiligste manier van springen is dan toch weer het springen. Ja. Nee, dan is het toch, denk ik, voor Daan de Vries echt wat teleurstellend. Hij hier daar, ja, toch wat op meer hopen. Toch een record van Roem oer die centimeter. Ja, 18 meter zelfs. En dan 18, ja. 14:30 hier eindigen. Ja, dan kerst net tevreden wezen. Maar ik dat jij bij een FK. Er zullen hier teleurstellingen verzamelen worden. Er zullen mensen hun doel helden en er zullen mensen onwaarschijnlijk pieken.
En dit is eigenlijk Maar we weten net wakel ook. Maar dat er rare dingen gebeuren op FK's, dat is wis. toch nog uitsprongen, toch Peter Faber. En de man die het nou leest hier, Peter Faber, zou samen zijn jonge wijze kennen die hier die hele groep in één klap op een kop zet. Ja, ja. Want zolang het in deze groep nog geen centimeter leert is, kan alles nog. Had een PR van 16,93 intussen. Begon dat hier ergens in de 15 meter. Wat kan hij? Peter Faber. Gliert het naar beneden? Nee. Daar een man insprong, ja. Nee. Nou. Dan is Boa West het zeker van finale. Ja, want de oren bij de man Riemer Durkrol en Rutger Haastra, die staan al boven hem. En dan is dat een hele knappe prestatie van Boa Wester, die het maar correct onder zijn PR liepte. Wat kan Pietrix? Laatste kans. Nee. Nee, gaat de hut door. Ik geloof net dat ze je dit helpt. Ai. Nou, nee, hij is er correct uitwept. Toch een verrassingje. Pietrix erin van. 92, dan ben er een protewedstrijd die je gewoon winnend afsluiten. En nu net is in de finale. Het niveau die de Famkes leidt bijzonder heeg. En daarvan is deze Pieterik Westra dus eigenlijk een beetje te dupe. Ja. Niek Vaassen. Nee, belangen nee net. Viel het al omkomen. Moest ik boven hemzelf uitstegen? Nou, dat is net slagen. Dus ik daar een deelnemer minder. 13 meter 63 noteren we nog voor Pietrix. Nee, die 13,92. Ja, een hele keurige serie. Maar aan het einde van de streek levert het niks op. Ik denk toch te weinig weg. Als het een 13,92 deel 6, dan vind ik dat maar ze stok op scherp zetten en vlammen maar winnen. Maar dit eigenlijk een vergelijkbare sprong als die 13,92. Ja, dan haast niks won. Nee. Maar ja, wedstrijdtactiek, wedstrijdspanning en op deze jonge leeftijd, dat ben ik al die dingen die je leren moet, hè? Ja, maar daarin coaches hem in. En soms maar staan maar eisen dat ze hem gewoon 20-4 zetten. Riemer Durk, ja. Die kent dus wel weg, hè? Want die is al wist van de finale. Ja. Dus waarom zit toen net een hegere afstand meenemen naar de finale? Ik zo'n gokje bij, zeker voor de finale. Zet hem maar eens een stuk verder, viel maar eens even wat die stok doet. Lange top op een stok, Riemer Durkrol. Zet er ik mooi in. Kinderen hem uitklimmen? Nee, dat kinderen net. Nou ja, die had in elk geval het bezocht. Ja. Weet dat er finalist is. En weet ik dat hij dus nog 2 kansen krijgt om de topfavoriet voorbij te leiden. Tirza Bosma bij de Famkes. Nee, afbluwt er stilstaan. Nee, ik had de het koers. Zet er helemaal brik in. Dat Reluxe de stok helemaal mee naar de linkerkant. En dan ken er ook een streek terug. Tirza Bosma. Toch ook een dame die geregeld op het podium staat. En dan krijgen we hier een hele sterke finale. Maar toch wat verrassender, nou, denk ik. Ja, maar de afstand ben er net minder om. Nee, absoluut niet. Alwin Vonk. Hier is zijn beste tijd, misschien wel bij de jongens. Zette dat nog een schopje erop bij de junioren. Had nou het werk waar toch hij een protte 4 van Hoes is. Lang net altijd trainen kent. Maar had hem toch dit seizoen weer geplaatst voor dit FK. Zo'n beste afstanden ervoor tellen. Kan hij nog een keer exploderen? Daar een goede loopje, hè? In. Kan hij nou die klap? Nee, te vlak erin. Get de stok te hut. Hij gaat wel een ja. Verbettert de wol. Eerste 8 meter. Leidt de latte heger voor de topklassers. Maar ik denk dat hij net helemaal tevreden is. Want hij weet dat hij volle verder kan. Ja, dit hier is graag meer uitbouwen wilt. Meer weg iemand om de stok stil te krijgen. Klimkanon weer het altijd, hè? Explosief. Ja, een beetje zwedden worden. Expiermassa trouwens. Ja, maar wel een neveneffect van zijn werkzaamheden natuurlijk bij de mariniers. En dat ridder wat groter, wat zwedder wordt, ja, dat gaat vaak toch ten koste van een beetje snelheid. Het maakt allemaal mij omheen, hè? Dat is toch alles. Heel herkenbaar, ja. Nou, deze man die kan helemaal lekker springen, want dit is Rutger Haastra. Die leidt al op kop. Had dus inclusief deze sprong nog 3 sprongen
voor die Friese titel bij de jongens. Had Jirre het jongensrecord. En wat zit erin? Van Rutger Aanstra. Nee, begint voor te corrigeren is zoekende. Oei. Nou, wij gaan toch wat te volgen. Ja, maar de insprong, wat ik in het begin zei, had een hele mooie basistechniek. Ja, die schukt nog net weer waarom. Insprong is een beetje scheef naar rechts. Ja, dan mag het voort corrigeren en dan is de sprong voorbij. Zou hij misschien al te bot in gedachten met de titel bezig zijn? Dat is wel een groot risico natuurlijk. Zeker bij zulke jonge jongens. Femke Rispens. Ken die haar mooi in, ja. afstand om een scherpje voor de finale. Dit leek het heel goed. Ja. Ik denk dat dit hoe de 15 meter keert hast. Nou. Wat zet die dan een serie del? Trek je zo'n 80, 14, 63 en wat wordt dit? Zo bouwt een FK op. Jongen, dat lijkt het wel cool berekenend. Zo bouwen we mooi terug en dan staan in de finale samen die grote vrouw die het heel moeilijk maakt. Laten we net vergeten dat Vliene hier de wisselprijs van de valje echt naar een famke gang. Pente Vlas is intussen stoppen. Het is exact hetzelfde. Het is 14,99. Exact hetzelfde. En dan telt de tweede afstand. Maar dan zullen we naar de tweede afstand. En die tweede afstand is van Femke Rispens een stuk verder als de tweede afstand van Hanneke Westert. Maak een applaus. En dus is het toch Femke Rispens die nou de lijster is. Bouke de Jong. Ken die nou wat? Nee. Lang net. Ja, hij zette toch, ik had wel een hele meter te gauw af van de batten. Kwam helemaal verkeerd uit met die oren in. En dan kan de sprong in de prullenbak. En is echt Bouke de Jong uitskekelen. Nou. Kwam wel net lekker uit. Ja, dan show je die bult met die meesken en dan word je graag op ta. Maar je wil weer omstuurd. Want die stok die woont met mij. Nog spectaculaire ontwikkelingen vooral bij de Famkes. Een ex-equo qua eerste sprong. Daar is er al een Nederlands kampioen man. 20 meter in, 40 NK Grijpskerk. Ex-equo met Nart Brandsma. Ja. En ook daar moest de tweede sprong toen beslissing nemen. En die lijn maar krijgt door de 90 meter. En Nart mocht nog en Dowie is klaar. Ja, Toen had ik die zwetten, Simon. had hem in sparen. Maar Dowie is wel in zo'n NK-titel toen. Ja, en ik mocht ermee afsluiten. Dat Dat is is het natuurlijk einde. fantastisch om zo'n afschiet te nemen. Nou, daar zit altijd in een stuk zo. Dus dat weet je al in je zin. Nee, heel zin. Ja, zo goed dat, hè. Nou, de beide eerste schaatsen, die binnen clear. Zo werkt het dat. En hier hebben we nog insprong te goede van Fijke Stellingwerf. Een gevaarlijke outsider. Komt uit Koudem, leeft bij het Heidenskip. En had al een paar keer in de grote finale zitten. Grillige springer. Net de alder grusten, net de alder zwisten. Maar als er die stok recht trok rijdt, kan er een heel eind komen. De hars even op het leer, op de fietsbal mag ik zeggen, van de grip. Een beetje hars in de hand, van de grip in de stok. 16:30 en een wiertsprong. Nou, daar zal er in elk geval net tevreden mee wezen. Nee, maar hij krijgt wel heel mooi in de stok. Ja. Dus wel een jongen die wel een hele mooie basis had natuurlijk. Goeie loop. Nee, nou mist de insprong. Schande. Dan is het de kracht er onmiddellijk uit. Ja, krijgt snelheid in de stok. De stok zit iets in, begint raar te sweepen. Ja, dan best hem kwijt. Nou, dan kunnen we echt de conclusie loeken dat de seniorenscores eigenlijk nog net meevalt. Nee, daar ben we nog net los. Dat de jongens redelijk presteren, maar eigenlijk absoluut net uitzonderlijk. En dat het vuurwerk nota komt van de laatste deelnemers, de Famkes. En die zorgen voor een fantastische wedstrijd op nota. Ja, dat is gewoon puur genieten. Dus de redding van de eerste ronde. Alle deelnemers uit de eerste ronde binnen ook klaar. Gaan alle keer 3 keer sprong. We gaan terug naar de tweede ronde. En dat doen we met de topklasse vrouwen, met de junioren en met de topklasse mannelijke. De grote kanon.
Ja, en als we dan naar de omstandigheden zeggen, Bart, is het dan te volle vregen dat we hier toch een peer 20 meters verwacht je mij? Nee, vind ik absoluut net. Als je dat de lichtgewichtjes het minste last van de wind had. Dus als dat als maatstaf broeken betekent dat de wind geen invloed had op deze jongens. Dus dan moeten we toch minimaal wel een peer 20 meter verwachten. En ik verwacht ze eigenlijk nog een beetje meer. Nou ja, let ik me dan toch maar even in die archief, ga ik even doekt. Die skansrecord, 21 meter 42. Dat wie echt die tweede keer dat de zilveren pols voor de tweede keer woonst. Dus draai op regen. Dat staat nog altijd. Ja. En dat is al Moorskoftlin lept. Namelijk in 2014. Ja. Wils van Jesjoggebi, de junioren dat Jasper Henstra, ek een Grieps Tjerker, ek een Grunninger, ierpunt mij een sprong 4 uur koers. Dan zei dat wel wat. Ik wil nog een oorskansrecord nemen, een FK-record mag ik zeggen. Bij de vrouwen namelijk, Hiske Galama liepte eer 15 meter 91 in 2011. Er is nog nooit weer een oorheen gegaan. Al die jaren net. Nee. Zelfs Marit net. Die materiaal toch gewoon eens hoe ze. Onvoorstelbaar. Nou, het FK-record bij de junioren, dat staat zo'n 2015 opname van Sietse Bokma. 1991, een prima afstand. Het jongensrecord. Willen we eerst even sjoggen hier. Nou, Rutger Haanstra. Dat zit mooi in een stokje. Rutger Piersma, mag ik zeggen. Schande, die landt voor de verkeerde scores. Die komt voor de junioren Batadel. Je ziet wel heel mooi draaien in een stokje. Ja. De laatste weekend al. Ja. Ja. Ik maak je 3 keer even hoor. Het FK-record bij de jongens is 18 meter tredje. Hier nog even Rutger Piersma die hier de draai maakt en daarmee de koers veroordeelt van de stok. Maar voor mij toch een verrassing dit hier in de topklasse. Ja? Hij handhaaft hem hartstikke mooi en gewoon technisch hele stylistische springen. Ga je nog één skansrecord of FK-record de goede bij de Famkes. Stiert ook al zo'n 2000 centje. Van waar je dat? Ik weet het niet. Vardouw van Akker. Oh, ja. Ik weet hem Vardouw al. van Akker. 15 meter 42. Nog altijd bij de Famkes het record. En ik daar ben ze hier nog net ontdekt. Nee, maar ik had zo'n gevoel. Femke is mooi op dreef natuurlijk. Onderwijs hebben we een hele mislukte insprong van Femke Brouwer uit de arm. Miste stok volledig. Ja, dan is er niks meer onderhouden. Fijn, we zullen doorwachten. We zullen hier Ties Jan Boortsma. Nou, aardig PR, 1689. Maar dat zal er net genoeg gaan om Fries kampioen junioren te worden, neem ik aan. Nee, dat denk ik niet. Maar misschien kinderen de wedstrijd wel een beetje hier breken. Nee. Ja, een slechte loop, ja. Heel lang staan hier de roer. Ja, dan zweeft heel lang naar de stoktijd. De snelheid eruit. Dan hellen ze de derde punt nooit. En in de topklasse kunnen we staan gewoon eens opmaatje voor een jonge man die dit hier voor het eerst senior is. Vliene hier Nederlands kampioen waar bij de junior in Burgum. Daar leepte hij zijn persoonlijk record 20:44. Het is het Frieske juniorenrecord. We kennen dus rustig zeggen een talent, maar dit hier in de topklasse gaan we hem nog net uitblinken, jongen. Freek Kramer. Van het Hij zit er wel heel mooi in, hè? Oeh. Te boord dit koers. Toch wat een hut. Ja. Nou, in de buurt van de centimeter misschien. Maar Freek natuurlijk een jongen, een lichtgewichtje. Komt nou in één keer bij al die grote kanon erin. Mist 20 kilo op dat soort jongens. Ja, dan is het toch even wennen. We hadden het eerst hier bij Aangehul direct jongen. Die moest ik even een beetje aanpassen. Maar zeker een jongen die we volgend hier, die zich volgend hier gaat mengen. Freek Kramer. En dit is Douwina de Jong van Paraguay. Oeh, nee, die glied ik helemaal met de voet al voort. Ja. Nee. De vrouw had toch even lest misschien ook wel mij terug de senioren op dit heegste podium. Ze binnen net wend
alle wedstrijden om zien zo'n hagen van publiek om te springen. Dat intimideert denk ik eerst al wel een beetje. Ja, ja. Ja, en het is natuurlijk, we springen nu op basis van klassement. Dus pas later in het programma komen echt de toppers. En ik vind toch dat er wel een redelijk groot verschil zit in het niveau van de top 8 steeds maar. Abeluk Stedenhouder. Dat is zo'n junior die zo nou en dan echt even rottelt onder de gevestigde orde. Van Aureling Driels. Nou, zet een redelijk sprongje deel. Krijgt oor het lintje denk ik, of krijgt net. Van mij neemt er hem krijgt een beetje mee, dus krijgt net. Op zich wel een sprong best verder, maar kist. Voor een eerste sprong is net raar. Nou, in de buurt van die 15 meter. 15 meter 21 toch nog. Dat verrast me zo over. Dan Ja. leidt die line net helemaal op exact 15. Nou, die line is flexibel voor zelfs. Kan best een beetje verschoot worden. Ja, en deze man, Bobby Zwaagman. Echt een super talent bij de junioren. Echt Nederlands kampioen. Maar die 20 meter had hem nog net ontdekken. Nee. Oh. Ik denk dat dit de snelste klimmer is van het hele peloton. Maar Sjen, hoe er dat dan corrigeert. corrigeert toch fantastisch. Ja, Bobby is de enige lepper in dit hele veld die gewoon tijdens het klimmen kan versnellen. Iedereen vertraagt omdat klimmen toch zwier is. Nee, En maar Bobby uit. wordt gewoon steeds sneller klimmen. Dat is zo bijzonder om dat te zien. Hij pakt je gewoon de eerste afstand met een volstrekt misleren insprong. Ja, ja. En nou is dat de laatste week wel een beetje zijn probleem. Hij mist de insprong regelmatig. Ja, dan kan je net lekker trop bouwen in een wedstrijd. Ik praatte nog met hem in Boetenpost. Toen gaan we er 3 keer in. Maar hij zei, ik geef mij een goed gevonden hoes. Want de insprong klopt in elk geval. Ja, ja. Klinkt zeer striedig. 18-24. Nou, serieus, de eerste 18 meter sprong. Maar dan San insprong wilst Akke Dijkstra bij de vrouwje. Daar, nou, met een redelijk sprongje begint. Ik zo'n gevaarlijke outsider had een PR-steen van 16,45. Dat stiet alweer een aantal jaren. Maar vlak ze nooit uit. En wat te denken van deze jongeman, Jos Bethlehem. Die man die zag geweldig uit de slofscherp met de twakamp. De juniorengroep zoe op papier de groep wijzen die het grootste klop krijgen zoe van de Hollanders. En die veegden hun werkelijk de pan uit met meer dan een meter verschil. En daar is hij mij verantwoordelijk voor. Jos Bethlehem. Kan hij hier voortdurend de wedstrijd hier bereiken? Het ziet er net raar uit. Keurig gesprongen maar je begint. Keurig. In de buurt van het baltje, maar dat leidt natuurlijk op de hechten van de vierste jongen. Ja, Maar is wel de vierste junior ontnood, hè? ja, dat zeker. En een sprong met potentie. Stok aan 20 verder en dan rustig erop bouwen. Ja. Jos Bethlehem van de afdeling Driest. We hebben weer 2 deelnemers klaarstaan. Dit is Anneke Broersma. zelfs voor Jos Berg. Had ik alles over de 15 meter west. 15,39. Wat kan ze joert? Anneke Broersma. Ja, Anneke verrast altijd dat ze heel vier in het zaalwet komt. Maar dat komt dat ze die stok gewoon verschrikkelijk vier voort gaat. Jan Teerde Nauta. Oh, jongen, wat een beroerde insprong. Ja, dus het De grote verrassing aan het begin van dit seizoen. Hij won maar liefst de eerste 3 wedstrijden. Ik voort over de 20 meter. Hier direct nog nooit in. Een super start. Maar hij zakkert in de rest van het seizoen starig wat uit die top 4 bij. Ja, hij zakkert net alleen nog uit de top bij, maar hij zakkert ook telkens uit de insprong bij. En dat is toch wel een beetje het probleem. Hij had daardoor geen macht op die stok en de stok is daardoor begint te sweepen en is die hem de baas. Dat is juist nou ook. Hij gleed naar beneden, dan mist hij met de hand, dan mist hij met de voeten. Ja, dan had de stok had ik gek met die. Nee, hij is er zelf ook net al te wies mee. Ja, er zijn net zo volle plakjes meer over op het bult. Ja, dat rent nog steeds. En dus had de organisatie bij op hoop hier toch een protovolk, een dialetter. En wij komen heel dit bij sterkere kandidaten, want we zitten intussen bij de 5e sprong in deze groep.
het shirt van bovenaan rekenen de vierde zelf. Dus komen we bij de toppers. Vierde te winnen dit seizoen in het klassement. Op de middelste batter Volkert Velstra, examen. Die geweldig uit de slof zitten kent. Santje 88 had er alles per jaar achter zijn namen. Ik hij weer bijzonder op dreef bij de twakamp. En een outsider vaak als trainer ook hij. Maar komt het er joetik uit? Komt uit Akram, springt bij de afdeling Driels. Boerenzoon. Weet dus wat slechtjes springen is. Wat ken Volkert Velstra? Oh, die springt te leeg in en die waait naar de andere kant. Dan haast eigenlijk naar de eerste kans op te klemmen. De eerste vlakke ring. Hij krijgt al een klemslag meidje. En dan klapt het zo aan bij het in. Het is heel toppers. Uiteindelijk kan we voetballen naar het klassement naar de Boksma. Wij wat een nieuw samen begin. Maar de iets Boukje de Boer. Oh, een degelijke sprong voor Boukje. Ja, in de buurt van de line. En wij joggen die trainingsmaatje van vroeger naar het Bronsma. Ken die hier voor Ja, pakt hem goed. Jurus. Dit wordt de eerste sprong ja, voor de 9 meter. En dit is hoe je een kampioenschap beginnen wil, hè? Sabbeginst. Dit is hier meneer. Stabiel. Wat zei het er nou ook? Hij zei naar de meesten nog voor jou een keer. Ja, dat is lekker springen natuurlijk. Had er even nodig, hè? Ja, dit hier dan nodig. Het is een jongen die het heel cool overkomt, maar toch een heel iets hartje had. Dus dit is voor hem is dit hartstikke mooi. Sterke knaap. Hoop dat het nou even in beeld komt. Ja, nog voor jou een keer is dat hartstikke mooi. Het is echt een mentaal speeltje, hè? Zeker weten. Ja, Straalst wat uit naar die tegenstanders en doe kersen echt even. precies. 9:51, nou daar ben ik wel een mooie afstand om mee te beginnen. Nou, de 9 meter grens die is nou terugbrutsen en dus ben we nou echt los op dit FK. Naar het Bronsma. Waard al een keer Fries kampioen. Bij de junioren. Maar dat weer als junior. Ja. Maar ik als senior, want die was toen Santje, Ja. Twaaielien. Hij weer de opvolger toen van Arne Galen. Hoe ligt het dit? Nee. Men zit er met shit te vlak in. En dan gaat de stok de hut over. Hij zoekt dan met hem, maar het is een toespringen hier. Hij komt hier van Wezen. We het in principe naast het vierde plak. Ja, echt. Iedereen eigenlijk met hem waar de stok staan moest. Dat zou je denken. Ja, je ziet Boukje de Boer, maar dat is Sigrid Bokma. Zij won vliegen hier bij de vrouwen. Maar won net de wisselprijs. Begint hier met een sprong over de 3 meter. Marcel dit als opbouwsprongje broeken. Zit er vlak in je. Sigrid Bokma, ja, die hier dus ook die merkwaardige primeur dat ze de beste vrouw weer. Maar net de wisselprijs kreeg, maar dan weer een famke. Die een Bente Vlas niet verder leepte. Ja, dan wist hoe dat viel. Ja, Dat denk ik mij maken. Dat was net altijd even leuk, nee. Een Hannes Carriones junior, die flikte dat een keer bij die. Ja, ik nog bij mijn allereerste Friese titel. Dus, nou, broer, maar nog. Ben ik benieuwd. Nee, deze man. Hij waard in de voorspellingen een beetje als outsider pleest. Dat stuts hem. Hij zei, waar wint je nou altijd in wezen? Dat ben ik. Hij had gelijk, hij wint haast alle wedstrijden in wezen. Ja, maar het is Zei, misschien jongen, wel een neem jongen, het mee. Neem het mee naar de wedstrijd. het is misschien ook wel een jongen die een beetje prikkelen moet worden. Ziet ze Bokma. Kan die achter naar het Bronsma, jongen. Ziet ze Bokma. Kan die hier voor het een keurige sprongdeel zetten? Nou. In elk geval Roem de Santje. Nog een eind uit koers. Redelijk goed koers. Maar hij liet het geen les te hebben van zijn voet. Vorige week moet pas natuurlijk in een stuk glas en wit scherpsland. In het wetter moest voor even het ziekenhuis moest behandeld worden. De voet is plakt. En vreed in het café al van nou, het is redelijk hersteld. Ik kan net heel veel lest. Nou, we shit er niks van waarom. Dus, Nee, en gelukkig kent er mij aan, want hij is altijd kandidaat. Had ik als junior dus al een keer won hier. Sterker nog,
Hij had de 4e sprong van een junior ooit hier in 1991. En is op jacht naar zijn eerste seniorentitel. Nou, dan komen we bij de junioren. Bij de nummer 12 van het klassement. Verrassend. Jesper Demmer uit Workum. PR van correct oer de 8 meter. 8 meter 1. Wat kan die Joortje aanletten? Mooie insprong, ja. Zit er net raar uit en gaat oer het baltje heen. Ja, ja. Ja, die 18 meter, dat zei net heel veel natuurlijk een PR. Al zei het wel dat hij waarschijnlijk de meest constante lepper is in dit veld. Als toen mij een PR, wat net het allervierste is, toch heel sterk tweede was in het klassement. Ja, dan haast wel een heel stabiel seizoen lept. En dat let er nou eigenlijk best. En eigenlijk ook puur routine springt er heel mooi over de beltje heen. Anne-Jet Leijenaar, een kampioen van eer. Wat kan die hier, joh? Die begint ik net draaien, hè? Sjurres. Die heeft nog aardig scheef, maar... Dit is om mij te beginnen lekker voor haar. Ja, zeker weten. Ja, zij had de pech dat ze uit het tijdperk komt van voor die wisselprijs. Want zij hier als Famke draaien hier achter elkaar de 4e sprong. En eigenlijk hier zij dus die eerste wisselprijs al verzinnen. Ja. Had er een hier of 8 tussen uitwest vanwege studie. Dit hier weer uiteindezet. Wilst onze grote vriend Jesper Demmer hier is 16 meter 93 produceert. En dus voorlopig de nieuwe leader is bij de junioren. Netjes. Zullen wij naar Isbrand Galema. Die had hem Zit er heel mooi in, hè? pakken. Oh, die dat springt er betekent. gauw uit, joh. Ja. Hij wil graag wat zien laten. Dit is denk ik toch een stukje spanning. Hij wil heel graag wat zien laten, Joert. Ja, meestal zijn Isbrand is net fit. Nou ja, dat van de morgen, dat weet duidelijk. Hij weet topfit van de morgen. Nou, hij had wat heel in. Ja. Hij zet hem aan het zien verder en dan klimt er hem gewoon uit. Dit is even van het gevoel. Ja. Hak het goede plak. Nou, dat had er. Hier kiezen kent van nog een slag. Maar hij mij graag even snel dat hij de rekken strekt uit kent. Nou, dat hebben we jongen. Dat is afhangt. En het is echt wel een mandje die is erbij hakkert, hè, van het publiek. Het zijn hele emotionele springers en dat is voor het publiek natuurlijk altijd mooi om te zien. Prachtig begin, echt voor hem. Want daar staat gewoon 18 meter 84. Ja. Mooi En dat is plakje. een prima afstand om mij te beginnen. Sterker nog, daar kun je soms wedstrijden maar winnen. Winnaars van het klassement. Zal je net gebeuren. Nee, ik heb denk ik toch kozen voor het laatste klemslagje, want dan weer een mooi een hondje in de gang. Maar ja, er zijn keuzes. Hij maakt deze keuze. En, Marit van der Wal, dus kerstvers wereldrecordhouster. Hoe begint die? Nou, die begint redelijk op safe en pakt dan samen richting dat baltje. Nou, rustig begin voor Marit van der Wal. Ze zei het ik altijd al. Ik spring wel vaak 4, maar ik ben net echt een kampioenschapspringster. nee, maar ze is wel hoe het baltje in hè, van de vrouwen. En dan net hoe die van de Famkes, maar wel hoe die van de vrouwen. Dus ze pakt het eerste plakje en Iepen gewoon heel stabiel. Witsenauta, de favoriet bij de junioren. Oeh, die Helemaal brieker in. komt heel raar in de stok. Jocht er zelf weg. Ja, die is de laatste weken een beetje aan het wrakselen met de vorm. In het begin ongenaakbaar. Ik geloof dat er 12 wedstrijden op rij won. Ja. Volgens mij hebben we correct hetzelfde hoe ze in broer zijn. Ja. Eerder. En ze hebben iets hetzelfde, ze zijn allebei roeg. En wat het teken van deze man. Hij wie eigenlijk al mijn pensioen. Ja. Had de hele winter om het wrakselen in West. Kwam er net uit. Toch maar even nog lezen met de vrouw. Zit nou niet trok hier, want ik mis nog wat. 21 meter. Nog nooit leert. Had het documentaire hoe Bart Helmholt nog eens even tevoorschijn toveren. Rekken inspireert. En verdikke, hij had hem. 21, 34 en 21, 40 intussen achter zijn namen. Ja. Alles En van een hem WM afval. erachterom, klassement erachterom, zijn beste seizoen eer. Hij is misschien wel de favoriet hier in Wensum. Dat is er zeker. Hij had net voor niks dat shirt doen natuurlijk. Eerste FK-sprong van Theo Hopma. Kan hij voet wat del zetten? Stabiel erin, hè? Nou. Hij corrigeert ten goeie en maakt het er toch nog een hele acceptabele sprong van. Die super wat te volle wegen, maar toch knap. Hij is een Ja. van de weinigen die dat kent. Hè? Hij kan sturen, hij kan een stok almachtig sturen. Hij feelt wat er mogelijk is en dat is een extra kwaliteit die je ontwikkel je als je een hele protte sprongen achter je namen had. Nou, dat had er.
Het is natuurlijk voor het publiek prachtig om te zien. Hè, hoe het zijn jongen helemaal dwars in de stok hangt om dan toch nog goed de punten te lopen. Tevens Hopma meldt hem ek in de kopgroep met 18,54. Dus we nog melden kennen dat Marit van der Wal 14,63 meter noteert. Dus bij de vrouwen op nummer 1 staat. Maar bij de famkes, is de bereikerst, gewoon op derde plek staat. Want er bent twee die 14,99 noteert ha. Nou, dat belooft nog wat. Zeker weten. Alle toppers die we hier hebben in Friesland hebben we nou minimaal 1 keer in acties, jongen. En dan beginnen we weer bovenaan de lijst. Bij de vrouwen met Femke Brouwer, bij de junioren met Jasper Henstra en bij de senioren met Rutger Biersma. Eerst de junioren. Oh, mist ik de insprong. Nou, hij stelt hem toch aardig, maar zal zelf net geheel tevreden wezen. Jasper Henstra, nou is ik de nummer 8 in het klassement bij de junioren. Dus Grenslander van Griepsjerk. Maar hier worden zijn collega's net zenuwachtig van. Femke Brouwer. Arem. Ja, John Arem had hij jeder op Keersen. Maar ja, het is ook in de buurt van Weesum. Die had hier een bloeiende club. En dus kiest je direct 4 hebben. Nou, beter als de eerste sprong, dan wel. Beetje twijfel in de aanloop. Dan is een insprong wel heel moeilijk. Gewoon grut Famke. Ja, lang. Ja, dus vaak wel een lief met potentie. We hebben het eerst zien met die lange Klaas Haanstra. Dus we nou even zullen bij Rutger Biersma. Zien tweede sprong. Want die nou wel Zet er wel mooi in, ja. Dit ziet er beter uit. Ja, die gaat ik richting die lijnen van Jontje meter. En het kroepteamrecord daar in die top 5. Zijn we op het graag zien. Erop en erover. Kop over kop. Rutger Biersma nog lang net in de topke van de pols. Nog een beetje onder de vlakke kant naar het Zombeta. Wat komt er voor hem op het boord? Nou, 18,56 meter. Dan is hij tevens Hopma alweer voorbij. 1 centimeter. En dat liep het niks. Maar als we straks 64 staan, dan is het een heel lijn. Het is Jan Bootsma. Wordt in koers. Och, toch nog een heel eind, hè? Wol in topke van de pols. Ja. Maar hij beloont het haast voor de vrouwelijksbatten. En dan is het van hem spietig dat ze net meer vanuit de Schoons wij, maar van Adeline. Want dat scheelt nogal wat. Dat is een groot verschil bij gelijks met de atletiek. Neem maar iets met speerwerpen, kogelslingen en dan rekenen ze gewoon vanuit de ranen van de cirkel. Maar hier rekenen ze rjocht naar voren. En dan is elke meter uit koers is verlies. Erbij, na de oorsprongleiding, Jontje 59, is Van Galeman 2, 1884. Rutger Biersma 3, 1856 en Theo Sandman 4. Dawina de Jong. Voor haar tweede FK-sprong. Nou. Nee, valt het al. Matig insprong, hè. En dan look je hem al gauw uit koers. Wil ik eerlijk is eerlijk voorlopig een complimentje aan Ken onder de leppers. Ze springen keurig om beurten. Door hunzelf een groot plezier terug. Volledig de aandacht op de eisen voor hun eigen sprong. En u is de kans die aan hem alles te registreren. Ik zou zeggen, houd dit vol. Dat brengt us bij Freek Kramer. Die staat er voor een oud-Fries kampioen Ries van der Wal. Wat kent Freek Kramer? Is in tweede sprong. Hij zit mooi in de stak, ja. Dit liep het beter.
Ja, echt in de buurt van die 90 meter. Het groept in elkaar. Doe ik het al even mooi bij elkaar, ja. Het wordt heel mooi opgebouwd in deze groep. Het zijn alle jongens die het weten dat ze 20 meter helje kennen. En de spanning groeit en groeit. Keurige sprong voor Freek Kramer. Ik denk dat hij in één keer nog op de tweede plek komt. 18 meter 93, ja. Dan is hij zelfs te warm, denk ik. Dan is hij zelfs iemand voorbij. Ja. Abeluk Stedenhouder. Een heel behoorlijke sprong. Van de richting en baltjes. Vlak hem nooit uit. Zolang het ermee doet, is het gevaarlijk. Had net de langste stok van alle leppers. Maar ja, als je hem gewoon uitklimmen en recht het best altijd nog een heel lijn. Want het gaat net altijd om de records. Zeker net op een FK. Het gaat alleen nog maar om de eerste sprong. En dat is wat oors. Aka Dijkstra springt namens de afdeling Boetenpost. Kent zij nog wat betjutteren? Bloed wat stiller steen, maar loopt hem scheef. Nee. Koers. Ik een Lepste die ik wel voor hele grote verrassingen zwaar raad. Hè? Absoluut. Zit al haast op 16 meter. Bij HPR. Maar dat is alweer een schotjelien. Maar ja, waarom zou je het net kennen? Dat je toen echt uit het niks. Ja, Beluk gaat met 16 meter 20 naar het tweede plakje toe. Dus die doet gewoon goede zaken. Nou, dan hebben we even een tussenstand bij de senioren. Nart Bransma, Ian, Freek Kramer keurig op 2. Isbrand Galema daar weer achter. En dan weet iedereen waar die ontdekt is. Bobby Zwaagman. Dit meisje krijgt een waardeloze insprong hier. En toch nog over de 18 meter waaide. 18,24. En hij weet dus echt voor hemzelf met de meensluit. Eerst maar eens goed inspringen. Bobby Zwaagman. Nee, bijna. Of kent nog? Nee. Dit weer te bot. Nee, die liet het onkomen op zijn tweede sprong. En voor hem zal de spanning nou dus behoorlijk aannemen. Ja, dan ren je erom achter op een skons. In de wetenschap, ik meen nog misschien nog maar 1 keer. Dat leeft toch hoors. Ja, dat leeft zeker hoors. Ja, hij behaalt vanzelfs. Het gaat soms maar om hele lichte detailtjes. En wat kunnen we verwachten van Anneke Broersma? Net in de top 3 op dit stuit. Maar in het steentje. Alwel. Nou, net in. Zullen we eerst even bij Jos Bethlehem? Die gaat er vlug. Nee. Het begon heel mooi. En dan zijn we nog een keer opbouwen. Maar eigenlijk een vergelijkbare sprong. Anneke Broersma. Niets krijgt 13,72. Moet nou nog tweede steen, maar zegt in het klaar. Waar is de verkeerplakken? Weten we dat de kop van de klassement... Wat kent Anneke Broersma nou? Het redelijk starig oer, maar... Dan wordt het koers. Nou, ze laken de wol. Dat is een goed teken, goed zin. Weet ik mij nog een keer. Dat is altijd beter als je weet dat het eindoefening is. Dus. En wat kent deze man? Jan Terenauta. Zijn persoonlijk record dit hier voor het eerst oer die 20 meter, 20-12, maar dat weer helemaal in het begin van het seizoen. De te klopje aanstaan op dit stuit is 18,54 van Tevens Hopma. Nee, 19,51 van Nart. Nee, om de drompel. Oh, de drompel. Om in de finale te komen. Ja, excuus. Daar zal er eerst doorheen maken, want anders dan dochter gewoon bij mij. Het is de tweede sprong van Jan Terenauta. Dit is een stuk beter. En dit is ik een snelle klimmer, hè? Ja, roep over de 90 meter. Hij gaat naar de tweede positie, denk ik, in de tussen staan. En dit is hoe we hem kennen. Ja. Explosieve baas. Had die stok ik ingegeerd, dan gaat Jan Teren mij. En hij heeft nog een heel lijn onder aan de top.
prachtig mooi uitsprong had. Hij komt eigenlijk onder de stok, wij zwiepen en smeet zichzelf wel het verrassend 4 voor. Turner, hè? Ja, Had daar de basis van mijn naam. Jontje mee. Jontje 40 budget, mijn stip op nummer 2 achter naar Bronsma, Jan Terenauta en Theus Hopma dus uit de top 5. Nou had hij natuurlijk nog 2 sprongen. 56. Goed niet. Ja, het is leuk bij de senioren. Die de goede kant op. Anneke Broersma, zij kwam nog tot 13 meter 78. Wel iets verder dan ze ging in haar eerste sprong. En daarna gestegen. Nou, dan komt echt bij de topklasse er wat In de rest nog. kleur in. Wat kennen de junioren? Volkert Velstra. Wordt echt weer als een raket naar de horenkant. Ja, je moet het dan misschien toch wat meer weg. Maar al die adrenaline die je wordt extra hebt, want zo werkt het echt nog eens een keer. En de wien een beetje in de... Je rennen misschien wel harder als ooit. Ja, zeker weten. Je wordt oppompt hier, hè. Dit is het grootste podium voor een Fries wat er is. Boukje, de boer. Bij de vrouwen. Kan die haar mengen in de strijd? Nou, dit stuit nog net. Voor 16.06 voor Volkert Velstra. Hij verbetert hem persoonlijk dus wel. En daarmee pakt Volkert Velstra nou dat tweede plakje. Sterker nog, hij zit daarmee voorlopig in de top 3. Senioren. Nou is die 1856 van Rutger Piersma de drompel. Nou, Nat Bronsma zit daar al in. Kan lekker leppen. Die het handje al even omheen. En dit zal dus de eerste bonussprong worden voor Nat Bronsma. Daar hoor ik het dan op. Dat je daar heel Ja, zullen stak een stuk verder zetten, had ik Ja. niet. daar bij de senioren. En nou maar eens even een peersprong en even vielen. Wat is hier eigenlijk mogelijk, Joert? Beste seizoenprestatie 21 minuten voor Bronsma. Nat Bronsma. Kan hij nog een Ja, ja. verder? Hij had Zit hem. er mooi Hij in, had hè? hem te pakken. Hij gaat een stuk verder. Jongen. Goh, is dit hier. Moet je een wedstrijd opbouwen. Nat Bronsma. Ja, Die fantastisch. deelt hier even een dreun uit, hè? Dit is een hoek, is dit. Dit is een Roogse hoek. Onvoorstelbaar. Hij zet er gewoon hartstikke mooi in. Het Sjurbeck. Dat hij zijn insprong telkens wat mist en de stok chin hier, pakt er hem nou en dan werkt die stok ik mee. En dan had het helemaal geen les van spikes met klimmen. Nee, joh, dan was gewoon optild door die stok en dan flingert hem heen. Hij hier nog een stukje onder het topje. Ja, hier ken ik nog wel verder. 20 meter 71. Voor Nat Bronsma wil ze hier een volslijne misgreepsjoggel van Minne Smit. En die klapt heel raar uit de stok. Een beetje komen. Ja. Even de lucht kwijt. Maar 20 meter 71, daar ken je Fries kampioen worden. Dat zeker. Maar 60 in ieder geval mooi voor de druk op bij de rest. Sigrid Bokma staat net in de top 3, want er staat in die Anneke Broersma in. Sigrid Bokma, haar tweede sprong. Zit je er eerst wel beter uit, maar nou net meer. Want ze houdt het derde punt net. Oeh. Zij is toch de regerend Friese kampioen bij de vrouwen. Maar liet het omkomen op de allerlaatste sprong. Ja, hier die volslijne misgreep hier bij Minne Smit. Maar 2 handen mis. En dan dondert er van een hechte rjocht voor het zomerbuit in. Ja, vaak was het op het allerlaatste moment hut nog een klimslagje pakken. Maar drugs bij de voet en dan de stok voet. Ja, en dan kerst er bij de hand net mee bij. En dan dondert het heel naar eigenlijk uit de stok. Shit er vaak heel vervelend uit. Nou, ze zijn gelukkig nog wat flexibel, die jonge kerels vangen dan wat op. Maar dit is net lekker om zo in zomerbuit te komen. Wat hem te dwars liep. Ho, wat is de druk opviert op deze man? Sietse Bokma. En daarachter Isbrand Galema. Isbrand Galema zit in elk geval nog bij de finalisten op dit moment. Maar Sietse Bokma nog net. 11-0. En 2021 is echt voor Sietse Bokma een heel eind. Zijn PR is 2074. Eerst maar eens in de top 5. Sietse Bokma.
Nou, dit ziet er beter uit. Dit ziet er volle beter uit. Kinderen oer die line, ja. Ik roem oer de 9 meter. Juist bij de insprong voort, hè. De jongens hadden al macht op die stok, dan zitten er lekker in. Ja, nou aan een beetje verder zetten en dan zit ze gewoon maar over de 20 meter. Klimmen, kinderen wel. Ja. Sterke jonge kerel. En valt er van hem nog een last van de schouders? Oh, hij is nou in ieder geval wel rust. Weet zeker dat ze ertussen zit. En dan kun je nou lekker erop bouwen. 9 meter, 51 voor Sietse Bokma. Wils wij hier zeggen naar Jesper Demmer. Dan komt er weer om. Kan die nog wat winst helden? Nou, daar in de buurt van die baltjes. Zal er wat ontspannen, een beetje meer of een beetje minder. Maar hij weet in elk geval dat hij voorlopig gewoon op het 4e plakje. eerste steert in de juniorengroep. Ja, hij weet dat hij hierna ook nog gesprongen heeft. Dus hij weet Anne-Jet Leyenaar. Al 3 keer wie ze Fries kampioene. Dat is een heel skoftlien. Wat kan ze goed? Anne-Jet Leyenaar. Kan zij nog wat erom vastplakken? Die gaat weer een eindvruitje. Die is in vorm en zij is berucht om haar kwaliteiten op het moment dat het echt mat. Ja, echt een kampioenslapster. Zij waart al Nederlands kampioen en witte vaak in de allerlaatste sprong van de wedstrijd. Nou, dan ken je wat. Toen werd er maar een famke, hè? 15, 16 hier. Ja. Dus vlak haar nooit uit. 1667 noteren we voor Jesper Demmer. Die verbetert hemzelf dus net, want die hield 1693. Maar wat komt er op het bord voor Anne-Jet Leyenaar? 1441. Zij sprokkelt er toch een paar centimeter bij. Zij hier 1433. Maar had in elk geval een keurige opbouw. Ja. Isbrand Galema. In Tusken is hij de nummer 5 in de Tuskenstorm met die 1844. Ja. Mooi om te zien. Hij stipt mijn glimlach achter op de scores. Hij zei, dit is het eerste seizoen sinds jaren dat ik wist in te genieten. En dat is juist helemaal weer omkomen. Hij springt helemaal vrij uit. Ken hij ook die 9 meter? Isbrand Galema. Mooi, hè? Oeh, hij gaat in koers. Hij gaat in koers. Ja. Maar als dit toch goed wordt, dan mengt er hem volledig, hè? Springt verschrikkelijk makkelijk. Ja. De basis zit er. Stiet op het 4e plak. Gevaarlijk plak, maar in ieder geval nog wel binnen die top 4. Het lieke eerst net raar, maar hier draait de stok al. Hij viel het al, ja, en dan had het geen enkele zin meer om verder te klimmen. Spaar je die krachten maar. En dan graag attentie voor de Friese truien die het achter op de sconsen staan. We hebben Bietse Nauta bij de junioren, maar we hebben ook deze dame, de wereldrecordhoudster Marit van der Wal. De enige eer over de 18 meter. Marit van der Wal. Komt er nou meer uit. Dit lijkt het beter. Dit lijkt het een stuk beter. Ja, die geeft de roem voor alles en iedereen heen. En dit is nog maar een heel rustig sprongje. Zie ik het kansrecord maar eens op. Zij komt over die line en die line leidt op 16 meter. En het kansrecord hier, het FK-record, weer 1591. Eerst jongen even naar Witsenauta. Die maat werken, die maat rotten. Verbetert hem wel. Maar die is nog lang net wis van zijn finale plakje. Marit van der Wal, mijn speelsgemak, want ze hier nog een heel eindronde. Ja, tegen 16 dacht ik. Nou, het in line op 16 leidt. Oh nee, dat is de correct voor, ja. 1554. Nee, dus nog geen FK-record, maar het komt in elk geval wat in de buurt. En zij is in elk geval de famkes voorbij nog. Ik zei, had er een mooie opbouw in. Keurig. Ja, er is ook echt wat ontspanning bij haar. Zij had al zijn, ik heb vaak moeite met die, juist mijn pieken op die grote wedstrijd. Nou, deze man weet wat het is om dan te pieken, want tussen al die bekers terug is hij 1 keer Fries kampioen geweest. 2011. Ik is in allerlaatste sprong. En ik dat weer de allerlaatste sprong toen van de wedstrijd. 20 meter 83 doet de steeds. Dik PR voor hem. Helemaal stil, alle kanten van de stok besjoen.
Wat kan Tevens op bij zijn tweede sprong? Had er de controle? Ja, weg hoort erin, Hij ja. had hem, ja. Ik denk ook... Oh! Misgreep. Toch nog Hij goed een stelt er jongetje heel mooi. meter, maar een onlogische misgreep. Echt voor hem. Dat is toch gretig hier bovenin. Hij wil nog die laatste slag mee pakken. En dan mist er hem maar in hand. En dan is het nog knap dat er hem dan nog goed een jongetje meter weer te drukken. Hè? Zou er dan zelfs bij Tevens nog wat zenuwen zitten? Dit doet hij eigenlijk nooit. Ja, maar tevens weet ik dat iedereen naar hem zocht. Hij mist hem maar in hand. Ja. Ja. Moet hem gewoon knap, opdat er dan toch nog oer die jongetje meter slingert. Jongetje in 34, ook het goed, ja. Ja. En dus stiert nou Tevens Hopma mijn stip op draaien. Het kroept in elkaar. Het zou mij verbazen hadden we de finalisten onder de jongetje meter houden. En ik denk dat we aanst zelfs wel eens een FK krijgen weet je hoe de 20 maat om finalisten worden. Voorlopig zullen wij bij de junior. Nee, daar gaat het helemaal mis voor Jasper Henstra. En hij is dus een van die kandidaten die het clear is hier in Weesum. Nou, hij kende hem al uit, gelukkig. Had zijn best in. Hij moest ik werken. Ja, jongens krijgen nog kansen zat natuurlijk. Ik ben nog zo jong. Doe nog hier en hier en is dit meedoen. Ja. Dat je bij deze sport een beetje te vallen wegen en dan ga je een weerpak. Nou, hij is nou een jong kerel. Ik ken hem op in mei. En hier zullen we de voeten van Femke Brouwer. Er staat nog een heel lijn af van die finale plakjes. Daar is de onderste grace dus 13,28 van Anneke Broersma. Nou, dat zal haar uitbezitten. Een heel dik persoonlijk record. Wil ze bij de top 3 komen. De Aremse, wat ken ze? Zult er net gek uit, hè? Verbetert zich mooi. Ja. Ik denk dat ze persoonlijk waarom kan zien op een keurige wedstrijd. Nou, dit komt wel eens een persoonlijke record zelfs voor haar wijzen. Dus dan had ze het gewoon hartstikke goed in. Ja, dus daar is niks mis mee. Wils wij zorgen wat Rutger Piersma docht. Rutger Piersma, kan ze mooi een keer erin, hè? opnoren. Oeh, daar komt er aan. Daar komt er aan, hè? Ja. Een persoonlijk record, denk ik, voor Rutger Piersma. Ja, die doet het 20 meter. Je ziet hem op de wachtje. De wedstrijd wordt op een kop zet door Rutger Piersma. Dit is 2020, 2030 of zo. Alderaast. Hij kent het, het ziet er het hele hier al een beetje om te komen, maar hij komt heel krijg net de jocht krijgen. Zeggen we de eerste 2 sprongen eigenlijk. Kijk, Oh. krijg net. Nou, dan wordt het helemaal fraai. Wat komt er op het bord van Rutger Piersma? 20 meter fietje, 20 meter fietje van Rutger Piersma. Fantastisch persoonlijk record. Wat er gebeurt, Joert. Hij is binnen. Alles wat nodig komt is bijna. Maar hij had hem snel in op het heegste Friese podium. Je had alles eruit halen, joh. Sjurres. Ja, fantastisch stil. Nog krijgt iets te eruit. Kijk nog. Ja, maar ja, wanneer zit je nog zo hoog? Ja, Dat dat, kun je net trainen, hè? nee, dat mag je leren. Dat mag je ervaring in krijgen. Prachtig. Schitterend. Nou, dan laten we het heel lijn. Dit is wat we graag willen. Ja. 20 meter fietje van Rutger Piersma. Jongen, wat zal die zweven. En direct naar het waar bonussprong. Ja, en daar met Tevens naar het 5e plakje volgens mij. Er zit Tevens op een web. Ja. Nou had hij het geluk dat dit hier de volgende van het klassement onderwater is. Dus hij mij als laatste. Dus hij weet wat hij maakt. Ja. Voor hetzelfde hier als eerste maat. En dan zit je dus wetten in de wachtkamer. Douwina de Jong. Bij de Famke, bij de vrouwen mag ik zeggen.
11 meter 54. Die mij echt muziekje om boven haarzelf uit te steken. 14 meter 74. Dat zoeken en 14 meter. Zit dat erin? Nee, dat zit er net in. Nee. En dan is die ek klaar. En dat brengt u dan bij deze man, Freek Kramer. Hetzelfde hield dus. Achter hem Ries van der Wal. Krijgt echt hartstikke mooi in de stak natuurlijk. Echt een mooie opbouw tot nota. Tevens Hokma, nummertje 34 is de drombelaar staan. Dat weet Freek Kramer. Die weet nou wat er Waar nou doet hij? Ja, Surf, hij komt erin. Ja, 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 ja. Hij gaat 20 meter. Ja, daar Ja! gaat Richting het baltje. Wat een wedstrijd is dit! Echt de bierste afstand van zijn seizoen springt hij hier op het FK. Dit is een persoonlijk record voor Freek. Hij had 20-44 als persoonlijk record. verleden jaar de water Nederlands kampioen mee, maar wat leidt hier dan? Het is ongelooflijk. Krijgen we dan nu al die wedstrijd? Abeluk Stedenhouder in de voer, maar wat krijgen we op het boord? Voor 20 Freek. meter 29. 2029. Ja, Het is net een PR, maar het is wel degelijk zijn vierste sprong van het hele seizoen. En een plakje. En te worden op dit stuit in het klassement. Hij zet alles hier op een kop in wezen. Ho, wat willen we bedoelen qua sport? Ja, en Theus is er aan. Theus Hopma, de topfavoriet, boeten de top 5 op dit stuit. Maar die mij dan een keer. En die springt het hele seizoen eigenlijk al met speelsgemak. Kijk, voor de 20 meter. Alleen is de druk nog een beetje heger. Wat kan Akke Dijkstra in dit geweld? Je hebt natuurlijk de commotie van het publiek. Hoe werkt dat op haar? Had ze er wat aan? Zij komt wel heeg. Oh. Nee, nee. Zij kan net voor een verrassing zorgen. Ja, commissaris Brok, wie juist er ook al moest toen naar huis omdat het verzet weer, maar had toch gelukkig weer plak voor om hier goed onwijs te wezen. Ook die wordt bedoeld met prachtige topsport, want ja, dit meer wedstrijden hebben we het nog eens even uitpraten, want ja, dit is ongelooflijk. Het zou samen kennen dat we goed die wedstrijd al gaan met louter 20 meters in de finale. Kramer, zullen we eens even uitzien op dat beeld. Oh. Ja. Nou, het leek alsof het rijdt. Wij krijgen even een buiken tussentro. Nou ja, nou kunnen we een protobiedel hebben, maar springen met een wierte stok. Dat is nog net mogelijk, want ja, even voor de duidelijkheid, Bart, waarom kan dat net? Ja, het begint op de oren. Die mat van rubber. En die worden schippen geleid dat er water op leidt. En de stok, nou precies hetzelfde verhaal. 1 rubber per stok betekent dan 10 centimeter geleide pols. Want die drupt die zak naar beneden. Ja, als je hem daar pakt. En helemaal mensen zoals Bobby, lichte jongens, die gleed zich naar beneden. En dan de sprong wij. Ja, ja. Nou, we sprutsen juist er al even met de organisatie hier, de wedstrijdleider, Sietse Hilbrand, Bosma. Die zijn al van, nou, hoe groot is de kans dat het morgen naar Wolter gaat? Joer dus. Zijn nou in elk geval bakken minder win. Dat is al een heel verschil. Ja, en hoe zit het dan met buien? En dan zei er al van, nou, daar hebben we wel omheen. We kunnen rustig even de wedstrijd stillezen. Even wachten tot het droog wordt. Dat mij al een keer, dat zien we vaker. En dat doen we nou op dit stuit even. Even een korte pauze voor de Lieppers. En dan komt dadelijk, als de bui oer is, het zijn wel weer van de wedstrijdleiding dat alles weer uitrollen wordt en dat we verder kennen met deze wedstrijd. Deze fantastische wedstrijd. Benamen van mensen als Nart Bransma, van Freek Kramer en Rutger Piersma in die topklasse. Dit hun beste wedstrijd van het seizoen hier zien laten. En dat is een topkwaliteit. Nou, soort mensen hadden er blijkbaar toch rekening mee houden dat je een paar drippen vallen kennen. Protte paraplu's in het publiek. De mensen kunnen even de voetjes strekken. Even naar het huisje, even een versnaperingje arresteren. En dan dadelijk, dan kunnen we weer verder. Maar intussen kunnen wij op uw terrein, op het middenterrein, wel even een hifje
bij uw collega Gerrit de Boer. Hoe we nou even verder beginnen met dit skoft. Ik zie hem daar kleersteen. Ik krijg dadelijk wel een seintje, denk ik. Ja. We zoeken even bij Gerrit de Boer, want wij maken toch even pauze hoor. Gerrit de Boer. Ja, het rijdt net zo bot. En in de 40 zelf ik al dat het jacht wordt en dat de zinnen er nog in keeper. Dus ik denk dat het dadelijk wel goed komt. Maar ga, krijg even een momentje om toch even een liedje tussenstand op de meidje. Want ja, het is nou wel bijzonder vanzelf wat hier gebeurt. Bij me staat hier Bart Helmholt vanzelf. Die co-commentator is Joert en ik. Hannes Carion blesseert dit seizoen helaas. Maar aandachtig Taskouwer. Ja, Hannes, een mooie wedstrijd denk ik. Ja, vuurwerk jongen. Het is echt spannend waar de finale ingaan. Dus ja, de nummer 1 en 2 in wezen, die maar het nou in de laatste sprong ervan. Dus, Isbrand en Tevers zitten op dit moment in de finale. Bij dan hier sprong tegen. ja, daarom. Dus het is, ja, het begint nog correct even te rijden. Dus ze kan zich nog even focussen. Het hoeft niet beter te werden, maar ja, begint ze. Maar Bart, dat maakt wel druk op de beide mannen lezen. Isbrand als regerend kampioen. Tevens de man van het seizoen dit hier. Wie dit eigenlijk ja, vooral toch als Dukker de favoriet jongen. Daar haast vaak in zo'n situaties zitten. Hoe viel dat? Ja, het zijn allebei wel jongens die Joert wel goed in de wedstrijd zetten natuurlijk. Ze bouwen hem allebei ze mooi op. Isbrand krijgt weer het, maar zit wel heel mooi in de stok. En het zijn jongens die allebei weten dat ze die 20 meter echt goed kunnen blijven. Dus het zou maar zijn de eerste finale ooit kunnen wijzen werd iedereen op de 20 maat. Ja, dat ligt er nou al heel wat op. We hebben nou al even zien 4 treien sprongen. Hebben de 20 in de finale en de oren die zitten er die is hier af van. Maar ja, ik moet wel zeggen, ik zit er wel een beetje met een scheef van ja, een Tevens er net bij, een Isbrand er net bij. Zou ik wel wat raar vielen. Ja, maar Xavier Risting nog net. Jongens halen bijna nog een sprong en het is absoluut nog net verschil. Tevens zit hartstikke stabiel in de stok. Ja. Isbrand kent het echt makkelijk doen. Dus ik ga ze absoluut nog niet uitpoetst. Nee, dat is wel zien. Wel mooi trouwens dat Freek Kramer je nou even een 20 del zet. Want dat had er dit hier eigenlijk nog op die manier net zien. Nee, maar allebei de 20 meter sprongen zijn natuurlijk fantastisch. Het is toch niet om je naar te zien. Ik ben stylisten, puur zang. Ja, dat is dan op zo'n manier, op zo'n moment zo afstand del 6. Dat is alleen maar respect. Ja. Ik zag dat het alweer terugbrengt. Ik wil toch nog even Hannes door hartstikke aandacht aan mij doen. Die Famkes-klasse. Ja, dat weer prachtig. Ja. Ja, een ex-equo. Dat heb je net zo vaak op het FK. Dus, maar Lister ziet er echt heel dreigend in. Dus echt daar ben ik nog benieuwd of het nou ja, wat wordt. Ik hier dus wat begrutje, maar want je ziet heel aan het eind van de pols, Hanneke Westert. En ja, ze kon net verder, ze moest wachten. Ze lieken echt wat om de situatie hier waar te zien. Nou ja, ik vond haar klim super sterk. Er zit geen twijfel in, dat ging een stuk erop. En nou ja, goed, ze sprong inderdaad, ze klom de pols helemaal uit, dus ze kon net verder. En ja, goed, Femke, haar basis lijkt iets hoger, dus die springt iets makkelijker. Maar goed, ja, we gaan het zien of het genoeg is. Komen ik vreemd uit of net, Bart? Ah, ze zit wat te heeg, maar dat is ervaring. Zo'n Famke had nog nooit zo heeg zitten. Ze doet nog maar krijgt maar. En als dan in één keer boven in die stak hangt, ja, dan denk ik, dan 16 keer naar beneden. Dan denk ik, de langere gaat naar beneden. Maar ze sprong wel voor. Ja, en ze gang wel en ze zet het poort zich nog helemaal vooruit. En dat is juist bij de dames eigenlijk net vaak gebeuren. Dat ze dwaren die voet vooruit te gooien om nog een uitsprong te maken. Ja, hier krijgen we nog wel meer van de zin. We gaan naar de apotheose, jongens. De matten ben weer uitrollen. Het is weer droeg. Je bent naar je plakken. Daar Bart als co-commentator weer een jonge Freek. En dan ga je verder met de wedstrijd. Bedankt. Bedankt. Ja, het weer gelukkig een heel kwad stoorke wat hier in de kamer is. Hierna haast net eens de kans om weer te worden. En dus spin de matten alweer uitrollen. En pikken we de derde ronde weer op. In alle ronden binnen nog 1, 2, 3, 4, 5 sprongen te gaan. En net de meesten vanzelfs, want de finale plakjes die moeten nog uitvochten worden. Vooral in de topklasse is het bijzonder pikant dat de nummers 1 en 2 van het klassement, Tevens Hopma en Isbrand Galema, net bij de beste 5 staan. Wat dat voor zijn hier. Nou, die waren van gek verklaren. Maar het is wel het feit wat er op dit moment leidt. Er zijn een paar jongens die 4 boven haarzelf uitstijgen. Freek Kramer, Rutger Piersma en ik Nart Bransma springt zijn 4e afstand van dit seizoen. Hier naar 4e mag ik zeggen. Hij is echt al een keer oer de 21 meter west in Burgum. Maar dat stier een beetje in skaat toen van de sprong van Tevens Hopma. Die sprong daar toen voor het eerst die 21 meter 34. Die zit er nog net bij.
We gaan eerst verder bij de junioren hier met Jos Bethlehem. Dat ken Jos Bethlehem. Oeh, maar ik wat corrigeren. Kent die correctie? Nee, de Pools keert te vier uit koers. Jos Bethlehem bloed steen op 16 meter 2. Verbetert hem hier net. Voor Jos. En die zit dus net in de finale. Anneke Broersma zit nog gewoon correct in de top 3. Hè? Ja, ik heb Famke wat heel volle FK's al in de finale zitten had, hè? Ja. Meestal iets kaart van Oren, maar ze is erbij. En bloedt ze hier stilstaan. Ja, ze bloedt wel stilstaan, maar ze gaat net recht door. Nee, dat wordt het koers. Dus de bekende wachtkamer voor Anneke. Ja. Alsof er nogal net spanning en nog weer. Bobby Zwaagman met een persoonlijk record gaan springen, wil hij in de finale. Het zou voor Bobby toch fantastisch zijn dat hij nou ook een 20 meter pakt. Dat we gewoon het ritje nou even terug zetten. Bobby Zwaagman, zijn derde voorrondesprong. Ja, goeie insprong voor Bobby. Hij draait. Nee. Spietig voor hem. Nee. Bobby Zwaagman, ken een streek erop. En dan hebben we nog 5 leppers die naar hem komen. Bij Van Sels, Isbrand en Tevens. En ex-Sietse. Sietse zit er nog bij trouwens, bij de eerste 5. Maar ja, Sietse die weet echt dat er nog 2 kanonnen achter hem aankomen. Die zal echt net lekker springen dan. Nee, die kan net vrij uit. Nee. Ja, Sietse bouwt hem natuurlijk wel mooi op, hè? Van Santje Heeg naar een lege Njontje. Ja. Ja, daar is niks mis mee. Alleen die oren zijn nog beter. En dat is het bijzondere van een FK. Volkert Velstra staat op nummer 3 in de finale op dit stuit. Ja. Zullen we nog graag een beetje bijspringen. Nou ja, alles wat je in deze ronde meeneemt, dan moet die oren straks maar omheen. Toen had een fase in die carrière gehad, dat zei van ik heb het liefst voordat de eerste sprong de hele wedstrijd deed. Ja. Ik wel eens dingen. Ja. Voor door de 20 een hele meter en eindoefening. Maar ja, dat zien we net zo vaak meer, hè? Ik ben net volle die dat kennen. Ja, Anneke allemaal. Het springt, ja, Anneke in het hek. Wat doen 16? Het springt wel lekker. Maar, ja, 4 al nou nog. Ja, zeker weten. Wat ben je uitzonderingen? Volkert Velstra. Kan die nog wat aanplakken bij die 16 meter size? Ja, denk het wel. Ja. Surus. Hij komt in de buurt van het baltje. Verbetert hem dus onmerkelijk. En hij kan zeggen dat er een mooie opbouw had. 15:38, 16:06 en nou weer een beetje erbij. Boukje de Boer bij de Fraude. Nee. Oh. Slaat ze in een stak aan. Miste met de hand, maar de ken op een stak. Schande. Nee. Eindoefening. Jan Terenauta. Had echt haast een PR nodig. Stiert nou nog als 4e. Kent die er nou wat bij, Heljen? Nee, net in deze seizoen. Nee, hè? Iets te roeg, we hebben die insprong en als just dan stuurt de stak voort. Stiert nog 5e, maar die 49. Oeh. Dan wordt het echt voor hem even heel spannend. Want er komen nog 3 kanonnen. Sietse Bokma, Isbrand Galema en Tevens Hopma die daar omheen kennen. Sietse Bokma is er al omheen. ...16:67 noteren we nog voor de junior Volkert Velstra. Dan gaat er naar de tweede plak. Die klimt naar positie 2. Maar deze man, Jan Terenauta, even naar Heidemem. Ja, die kan even zitten blijven, want wat is het wurg, die Njontje 40. Ja. Penibel. Hij traint mij Tevens Hopma, drills, en hij weet wat die jongen kent. Dus die zul je net lekker zitten nog.
Minne Smit staat klaar bij de junioren. Dit niet correct zo raar uit de stok bij voel. Had er dus gelukkig niet aan oorhouden. Had ik een persoonlijk record van roem oer de Santje meter. Maar zit nou net wie de beste draaien. Minne Smit. Kende er nog wat onver knoopje. Ah, dit is beter. Doe ik er iets voorbij, maar die hollen, maar de insprong. En daardoor drukt er wat naar rechts. En ik denk dat dat correct de kop kost het nou. Sigrid Bokma. De regerend Fries kampioen bij de vrouw is die het net in de top draaien. Dat zou toch echt een verrassing wezen. Kent het nog voor Sigrid Bokma? Ja, dat ken zeker. Dit gaat aardig beter. Tredje 28 maakt ze voorbij. Ze ziet er ik nog wel. net heel enthousiast uit. Maar- Geen topsprong natuurlijk, maar Nee, maar goed, je moet eerst in de eerst finale plaatsen. komen. Eerst plaatsen. Goh, wat zal deze man lekker springen. Jongetje, jen 50, 20, jen 70. En hij mij nog draaien een keer. Ja, dit is het moment voor Nart om weer eens 21 meter te pakken, Joert. Dan kan hij misschien zelfs ons kansrecord, denk ik. Nart Bronsma. Wij mooi erin, ja. Wij mooi erin, ja. Vet te pakken, hè? Daar gaat er. Daar gaat er, Nou, daar gaat mooi er. de top. Ja. Onvoorstelbaar. Is dit topwarm op het juiste moment, hè? Ja, dat is macht. Dit is macht. Onvoorstelbaar. Het hele seizoen in het schaatssprong van Oren. En nou mij aanstaande beste. Ja, hier komt een 21 op boord. Handjes oer de top heen. Zo goed als recht. 21-11. 20 meter over. De wedstrijd is helemaal in brutsen. En dan ben we in ieder geval de Hollanders van Justin Janneke voorbij. Ja, daar weer de win de afstand correct oer de 21 meter van Wilco van Amerongen. Heel knap trouwens, maar die storm, want die had juist erin ondersprong. Ja, en maar 2 sprongen. En met waarsprong. Maar deze man is de man werd het omdraaid, Joert Ontnota. Felicitaties van Isbrand Galema, sportief. Goh, dit is wel een gouden serie die deel zet. Dat doet me haast denken aan die man die naast me zit. Bart helemaal die toen in 1 FK 3 seconden achter me wel hebt. Ja. Ah, dan moeten er nou nog 21 bij springen. Dan zet er aardig in dat berichtje. Nart Bronsma, de te klappen man op dit stuit. En nu komt het belangrijkste ritje. En dan krijgen we Sietse, en dan krijgen we Isbrand en dan krijgen we Tevens. En dan pas weten we welke klasbakken je dadelijk optreden maaien. Want het is haast een eer om in die finale op te treden, Joert. Ja, en Sigrid Bokma die plaatst zich toch voor de finale. Dat is knap. 14 meter een jongetje. Daarmee gaat ze strijden de finale in. Heel knap. Jesper Demmer. Nou, weer aardig. Vooruit. Hij hier al die 1667 staan en die 1693 werd hij de koppositie nog altijd mee had. Ja. Want laten we wel wezen, de grote favoriet, Wietse Nauta. Jou denk ik nog net dus. Eerst Anne-Jet Leyenaar. Neemt zij die flow ook mee? Nee, net in deze sprong. Nee. Nee. Anne-Jet Leyenaar met die 14-41 natuurlijk wel bis van de finale. Daar hebben we de absolute toppers bol. Op Valgarde, Marit van der Wal, Anne-Jet Leyenaar en Sigrid Bokma. Maar bij de junioren, moet me net vergeten, deze man is regerend Fries juniorenkampioen. Wil ze nou eerst even eens concentreren op Sietse Bokma. Sietse Bokma. Wat kan die zijn? Had hem goed, ja. Oeh, daar komt er weer aan. Ja. En die wint je vaak in wezen, ja? Oeh. Nou, Een goeie jongetje. het is net min. Maar in dit geweld. Ja, een jongetje 40, maar droe, hè. Dat zal erom spannen. Ja, jongetje 51 gaat er, hè? Hij staat er al over, hè? Bloed daarmee op het 4e plakje staan. En hij weet dat Isbrand nog komt en dat Tevens nog komt en dat die beide nog net plaats binnen. Dus Sietse Bokma is nog net wist van die finale.
Dat realiseert hem goed. Ja. Jongetje 46 springt er. 16:21 voor junior Jesper Demmer. Dat is nou ja, minder als zijn eerste. Hij blijft hem maar wol. Een hele stabiele reeks, hè? Ja, en hij staat nog steeds op 1. Ja. Wielst de man die nou klaar zit in het midden, daar komen we dadelijk. Even zien wat er eerst gaat. Marit van der Wal zocht ons even op de schors naast haar. Eén van beiden gaat eerst. Ik denk dat het Marit wordt. Marit gaat eerst, ja. We komen bij de climax van de voorronde. Marit van der Wal al wist van het eerste plak in de finale. Als eerste. Kan er nog wat omheen. Marit van der Wal. Pakt hem maar mooi. Hij gaat ze weer. En gaat wel heel makkelijk weer soepel. In de buurt van dat baltje, maar nog net over die lijn van 16. Hè? Weg, het zijn net volley, hè? Want die alle sprongen zijn eigenlijk hetzelfde. Ze waait telkens naar de voorkant. Ja, voor deze man. De regerend Fries kampioen vliegen hier voor het eerst door een jongetje meter als eerste junior. Docht hij dit in mei of net? Ik vrees het ergste voor hem. Ik vrees het ergste. En dan hebben we hier echt de eerste grote desillusie. Want de man die in dit begin van het seizoen net te klapje wie de concurrentie miste, 12 wedstrijden op rij won, mist hier de finale. Dat is toch wel een verrassing van de bovenste planken. Isbrand Galema. Gaat hij mij naar de finale? Isbrand Galema? Nee! Hij houdt het net. Daar hebben we de tweede grote verrassing. Goh. De regerend kampioen van Vlienen hier. Isbrand Galema weet nou dat die titel naar je nog gaat. Wiels Wietse Nauta 16:20 noteert. Dan gaat het om de tweede afstand. En die wint Abeluk Stedehouwer. Dus weet ze net maar naar de finale. Ex-equome Abeluk Stedehouder. Maar Abeluk Stedehouder had 16 zondenijst. En Wietse Nauta had 15:86. Dan gaat het dus om 1 centimeter. Ja. En wat zal deze man? 20. Wat zal deze man weer ronddenken om zijn eerste sprong? Gaat het die volledige klimslag rennen leert? Een hele dioren weer dat. Want wat hier daar oors uit kan. Nou, twee heidenskipsters. Die ene feliciteert horen. De rollen ben nou volstrekt omdraaid. Nart is nou de grote man. Wil dat Vlienen hier, Isbrand weer. En wat kan Tevens Hopma? Eerlijk is eerlijk, zijn seizoen kan net meer kapot. 2 keer al over de 21 meter. PR van 21, 41. 1 centimeter minder als het sconderkooien. Voor het eerst in zijn leven winnaar van de NWM. Voor het eerst wint er het klassement. Alles wat er nog woe had het er al bij hellen. Maar ja, dan zou het wel verhipte soer wijzen dat je op het FK geen finale hebt. Ja. Daar is die Freek Kramer. Die kan leidje. Die springt zijn beste wedstrijd van het seizoen, hè? Die is best van de finale. Jongen, jongen. Wat krijgt dit FK een vreemde wending hier in de slotfase? Tevens Hopma, de meest ervaren lepper die hier omstapt. Tegenover met Isbrand Galema. Zocht dat Isbrand er al uit leidt. 1940 is de drompel afstaan. Dat kende normaal sprutsen met 1 haan haast. 2 vingers in de neus. Stak op zee, lekker rustig inspringen. Dat ben juist echt de gevaarlijke afstand. Omdat het zo makkelijk is. Ja. Tevens Hopma, alles of niks. Wordt het finale of wordt het geen finale? Het wordt finale. Hij gaat er al in. En het wordt een monstersprong van Tevens Hopma. Ja. En die gaat door alles in. En oh, die begint hier nog een scorerecord, jongens. Is dit pieken op het juiste moment? Onvoorstelbaar toch? Een jippe voeging voor Tevens Hopma. Als dit kist op dit moment, dan is het een hele grote. Ongelooflijk, Bart. Alle druk erop. Alle druk we erop. vrezen voor die scoresrecord. 21-42. Krijgt net
39, de eerste sprong hier op deze scores. En er komt nog een finale. Ja. Binnen er dan het ding is. Monsterachtig. Dit is ongeëvenaard wat tussen jongens en tevens op, man. Dit is natuurlijk fantastisch, hè? Burger alleen nog maar de 21 meter sprong. En nou voor het eerst op een hooraccommodatie klappen de man nek even hoe de 21. En een uitsprong, hè? Best uitsprong, hè? Gosje, mijne wat. We helden het bij. En dan te bedenken dat er van winter Nijtinken moest dat er nog wel niet trolley hebben moeten. Ja. Wat ben ik blij dat er de goede beslissing namen. Wat kan sport dan verhipte mooi werden. Ja, onvoorstelbaar toch? En de finale mag nog komen. Ja, het zou de winnende sprongwijze kennen, maar had ik naar het Brandsma hier bezig, joh, zou ik samen nog even beter worden kennen. Ja. Want tussen die beiden zult nog in vrees. Hart hier echt nog een stukje sterk hoor. Ja, ja. Nou, dan hebben we de voorrondes erop zitten. Binnen dus de finalisten bekend. En kunnen we voor jou even op een richtje zetten. Wat dadelijk op een ei optreden zullen. De beste famkes, jongens, junioren en mis ik nog een categorie die draaien overal, de vrouwen mag ik zeggen. En bij de senioren de beste 5. Eerst de famkes. Femke Rispens, 14,90. Ex-equal met Hanneke Westert, ook 14,90. Maar de tweede sprong van Rispens weer beter. Derde, Lisse van der Knaap. Die draaien zullen we waarom in de finale. Femke Rispens springt heel constant. Hele keurige sprong. Nog lang net in de topke. 14,90. Maar is dus voorlopig de te klopje afstaan bij de Famkes hier in Weesum. Hulhut komt je Bart heen sprinten en hij feliciteert eerst nog even een paar collega's. En dat begreep ik, geldt ook vooral zijn trainingsmaatje naar het Brandsma vanzelf. Die hier een geweldige 21 meter elfdel zet. En dan komt die kater, die duwelse Tevens Hapma erachter. Dit was verder geweest, hè? Die dus komt er nog even doorheen. Maar 21 meter 30. Ja, Bart, we zitten hier naar een formidabele wedstrijd te zien. Laten we dat allereerst eens even zeggen. Ja, wat leppen zo euforisch het samen bij wij komen. Dat Theo nou weer omkomt. Ik maak er even een handjes coachen. Ja, dan kun je er al helemaal praten over fantastische wedstrijden. Net normaal. Pikkenveld zit meer bij Erms. We beginnen dadelijk even heen. We zijn eerst al even begonnen met een oersjochje van de Famkes. Hoe die er nou binnen. Nou, we hier er al het is vanzelf fantastisch dat hoe Hanneke Wester hier bij een persoonlijk record van 14,90 een stilklommen pols te haar eigen verrassing denken haar zelf in de finale springt. Een mooie wedstrijd direct. Daar begon het van midden mei en dat is gewoon mooi om naar te zien, denk ik. Ja, de Famkes is net een hele harde klasse natuurlijk. En ze doen er maar kruik mee. Maar als dan juist dat zij hier de show maar de meidje in de eerste perron, dat is dan toch genieten. Ja, maar ja, het is eigenlijk denk ik haast te volle vregen om dan nog weer eens een keer hoe hinder te gaan. Hè? En waarom? Ja. Zie je, op dit moment is het gewoon goed. Het lief viel goed. Het wien ik altijd mijn wedstrijd. Had ik 4 sprongen hier. Dan we hebben erom komen concentreren. Want blijkbaar best Joert best top. Nou, ze had al de chance. Is Joert top? Ze hier nog geen top op een stok. De tweede sprong hier is het wel. Dan laat ze die stok ook maar uitklimmen. Die Famkes wisselt aan zich. Mooie strijd in ieder geval. Nou, dat brengt ons bij de categorie jongens. Daarin staat de topfavoriet Rutger Haasma op het eerste plak met 16,59. Voor hem nog een beetje mager. Tweede plak voorlopig Riemer Durk Krol daar vlak achter. En Bolle Westert, die een hele beste wedstrijd springt, met 54 gaat als derde mei naar de finale. Rutger Haastra, met die prachtige techniek, gaat Suve nog een beetje aan de vlotte kant naar het Zandberg daar nog lang niet in top. Maar voorlopig is hij de te klapje man bij de jongens. En op hem zullen dus alle pielken naar jochten worden dadelijk. Ja, een beetje nerveus verwacht in deze klasse. Al is dat eigenlijk verkeerd uitdrukt. Want ja, het zijn gewoon de toppers die het zien laten wat ze kennen. Ze kennen wel een eindje verder. Maar Boven Wester toch leuk dat hij erbij is. Ja, hartstikke netjes.
leuke verrassing toch. Zulke jongens, hij springt ook netjes, hij springt degelijk goed. Dus ja, dan is dit verzinnen. Ja, 16,50 gaan we nog staan als eerste afstand. Ze maar natuurlijk eigenlijk nog wel verder kennen, die jongens. Ze zijn nog wat voorzichtig. En dat zie je in de orenklasse en ik wel een beetje weer rondkomen. Staken vleen al je roer. We hadden wien in de reg. Rennen gaat kennelijk heel makkelijk. Ze zit al een beetje vlakker in de stok. Dus nou ja, laat ze dan maar wat meer weg. Je stok wat verder zetten en dan komt het helemaal goed. We zullen zien hoe dat verder gaat. Nou, dat brengt dus bij de volgende categorie. En dat zullen dan de junioren wezen. Daarin toch wel verrassend. Jesper Demmer op nummer 1. 16,93, keurig. Volkert Velstra sluit aan met 16,67. En Abel Luc Stedehouder, die houdt de regerend Fries kampioen uit de finale. Wietsenauto springt lieke 4 machine, tweede sprong is minder 4. En dus is dit de verrassende leider Jesper Demmer. Hij is onderwijs naar misschien wel zijn eerste Frieske juniorentitel. Ja, dit is dus zelf toch wel een klasse maar een verrassing. Dat Wietsenauto met zijn leidershirt zijn 12 overwinningen dit seizoen net in de finale zit, Bart. Ik bedoel, het gaat misschien wel krijgen even wat minder, maar je verwacht hem er gewoon eigenlijk. Ja, Wits is toch wel van een klasse die maakt zich hier, zeker met deze afstand. Het is ook net zo dat orenjongens, zoals bij de topklasse, orenjongens opeens verrassen met hele dikke afstanden. Ja, je hier hem gewoon tussen leppen, maar dit kan er om zelf wel in de bron loeken. Ja, dat mag je echt jezelf moet rekenen. Ja, vierste roeg. Zo roeg je hoort. En dan eerst op links erin, dan op rechts erin. En ja, dan maakt het eigenlijk niet eens verwacht. Geen rust in de holle. Ja, ik weet niet of het bij hem in de holle zit. Of het is echt wel een beetje de stijl. Want Jan springt echt wel een beetje naar zo natuurlijk. Alleen ja, van oudsher ben het wel kampioenschapsleppen. Zoals lief wist heel goed hoe het moest. Jan weet hoe het maakt. Hij weet zelf wel hoe het maakt om Fries kampioen te worden. Maar dan joe het zo roeg aan de start staan. Ik ga een beetje meer rust verwachten. Ja, nou in ieder geval hebben we toch natuurlijk een aantal goede jongens erin. En ja, ik denk dat Demmers hemzelf, nou ja, ken Den naar hoe heen de sprong wordt. Ik denk het haast wel, hè? Ja, dit ben wel afstand, leidt alles naar hier. Maar Jasper beloont zichzelf natuurlijk, beloont een heel best seizoen. Ik zei het krijgt ook al, hij had overal natuurlijk laten zien dat er heel stabiel springt. En dat let de Joert West zien. Hij springt 3 keer ongeveer dezelfde afstand. Ja, en dan, nou ja, als ze nog eens een keer de stok 20 vierde zoek zijn en vlammen maar eens een dikke zandje nu. Ja, want de persoonlijke records liggen hier toch aanmerkelijk hoger. Terwijl in de eerste klasse nog toch wel aardig in de buurt gesprongen wordt. Ja. Zeker in de topklasse waar ze nou op komen. Maar hier gaan ze nog wel wat rondte. Ja, nou ja, let het maar zien. Ze halen in naar 2 sprongen. Dus we verwachten nog wel een perenkoers. Ja, en dat brengt dus bij de vrouwen echt daar interessante ontwikkelingen. Marit van der Wal, onleiding. 15,54, nog altijd dus roem onder dat FK-record van 15,91. Maar wel onderleiding. Anniette Leyenaar heel netjes op plak 12, 14,41. En Sigrid Bokma, de regerend Fries kampioen bij de vrouwen, met 14,19 als stredde naar de finale. En dit is dan de beste sprong van Marit. Nog lang net de ideale sprong. Maar pakt heel makkelijk die meters en smiet haarzelf roem over die 15 hele meter heen. Zij is de klopje vrouw hier in Weensum. Ja, hier eigenlijk een beetje de usual suspect. De 3 vrouwen die we verwachten in de steender. Ik nog net maar de afstand die we een beetje op hoopje. Ja, ook een beetje hetzelfde verhaal als de junioren natuurlijk. Dames vleen al naar de overkant. Ze zitten al vrij vlak in de stok. Marit ook. Ik denk, ja, als het aan de eerste sprongdeel is, bouw hem dan maar mooi terug. Maar ze zijn dan nog wat te voorzichtig. Ik zou als coach zeggen, we gaan die stok nog maar naar 4 te zetten. En dan maar een keer wie het pak. Maar dan weet in ieder geval wat beginnen matten. Ja, van Anniette en van Sigrid kan ik me dat voorstellen. Die had die macht, normaal waar ik wat minder die zekerheid. Marit had natuurlijk al weekend achter elkaar laten hoe goed het zij is. Als dan Jos naar zijn eerste sprong, ze springt er iedere keer prachtig mooi in. En dan komt toch die afstand er net. Ik bedoel, voor haar is eigenlijk 15,54 haast onder de maat. Ja, maar ja, als het maar karakteert, als het hem 2-3 klimslagen voordat ze met de neus weer in het zandbed lijst. Ja, dan kist er net volle meer van verwacht. Ze zal die stok 4 zetten, maar want inderdaad, zoals zij, ze zet er hartstikke mooi in, de basis.
basis is goed. Maar ja, dan moet die stok een beetje langzamer overgaan. En dan zit ze hem gewoon verder zetten, maar dat is het enige. Ik vind het een vreemd fenomeen. Misschien dat we dat na de wedstrijd vregen kennen. Ze begint eigenlijk al heel knap. En dan denk je van, nou ja, die zekerheid eerder wel. Dus dan zet je de stok wat verder. Zeker met wat je dit seizoen doet. En dan toch net. En iedere keer dat vlug hoe gaan. Nee, maar dat kan echt een vertrouwenskwestie zijn. Dat ze de stok de eerste sprong op 7 zetten had. En dat ze denkt van, nou, ik zet hem 20 of 30 verder. Maar het vertrouwen groeit aan. Dat ze iets harder begint te rennen of iets lager in springt. Ja, en hoe meer vertrouwen, hoe harder alles gaat. Ja, dan, soms mag dan in de wedstrijd een stok samen opeens wel een hele meter tot 400 centimeter verder zetten. Zeker op dagen zoals Joert, want dan kan het liever opeens volle meer. Nou, we hopen dat de klepper nog komt. In ieder geval, de vrouw die er aan kennen, die ben erbij. Ja, en dat brengt dus toch wel bij een uniek klassement hier in de topklasse. De enige man die het ooit 21 meter leert in Wezen, die staat nu naast Gerrit de Boer. En die zocht nou 2 man in één wedstrijd datzelfde flikken. Theus Hopma, 21-39, haast een IPR. Nart Bronsma, 21-11. Heel mooi op de tweede plak. Freek Kramer met zijn beste seizoensprestatie 20-29 draaien. Rutger Piersma, ook een IPR 20-14. En Sietse Bokma dus nog correct als nummer 5. 1951 mei naar die finale die nou al uniek is. Dus dat wordt smullen dadelijk. En dit is hem. Die magistrale sprong van Theus Hopma. Het weer alles of niks. Hij moest 4. Of zit er net in de finale en hij is 4. Hij springt zijn beste sprong eer. En is dit al goed genoeg voor die Friese titel? Of krijgen we nog een knallende finale? Theus Hopma onder de leiding. Hij is de te klapje man hier in Weesum. Ja, waar moet je eigenlijk beginnen? Als je over deze klasse praten. Ik bedoel, ik had de laatste jaren een hele grote Fries kampioenschap en ik heb de wedstrijd, maar de opbouw van de wedstrijd en de afstand die je sprong weer Bart. Ja, dus zei het jij er al piekenvel, hè? Ja, dit is de puur genieten voor het publiek. Ja, dat is de verschillende stijltjes een beetje weer omkomen. Theus kent het altijd heel goed in de laatste sprong. Kan goed met die druk omgaan. En Naart is wie voorheen echt een klassementsleider dus die wedstrijd ook kon bouwen. Nou, dit seizoen ran het even wat minder. Maar zoals hij hier start en rustig de sprong erop bouwt, is het voor Theus nog steeds net bijzonder. Wat mij vooral opvalt bij Nart is dat het er nou weer goed in gaat. Hij zweeft, hij slaagt weer met de voet bij de polsdel. Hij zweeft er weer in. Ja, de insprong begint weer te rennen. En het krijgt ook al zijn. Als de insprong goed rent, dan wist Bazo de stok in plaats van de stok Bazo die. En wat hij in het begin van het seizoen sprong het in de stok aan. En dan kist de schuldbal de spijkers aan dat het klimmen net bol. Maar de stok zien werkt het wollen klimmen maar helemaal net. En nou zegt dat dan haast die stok mee. En dan best Bazo de stok. Ja, dan best ik samen boven. En dan komt dat dikke afstand. En hij hier nog liet zijn stok aan hebben ze niet. En dus zei ze dan al, van Theus kent dat goed in die laatste sprong, maar wat een macht is die laatste. Ja, dat is natuurlijk, dat hier ik net verwachten dat het zou. Ik heb wel verwacht dat het ertussen zou komen. Maar als er dan eventjes zou in de klapst, petje al. Ja, dan hebben we die jongens eronder en dan wil vooral neer dan oud van. Ik bedoel, Freek Kramer, 20-29, vlakbij zijn persoonlijke record. Rutger Piersma, die hier in 20-14 zetten, een dik persoonlijk record. En Sietse Bokma, die gewoon weer in de finale springt. Isbrand eruit houdt. Ja, dat zijn jongens die gewoon meer als naar verwachting springen, denk ik. Ja, maar Sietse is ook een jongen die springt in de finale nog een 20 meter. Dus dan gaan we al je 20 meter sprong, die jongens die in de finale zitten. Ja, dan had het fantastisch presteerd. Is het nou zo, maar die afstand dat zo scherp stiert en uiteindelijk het eerste plak vanzelf telt, dat je een kans erin dat ze in de finale al je de pols zo scherp belt zetten dat het net meer kan, dat ze erin gaan, dat ze niet springen? Dat zal zeker gak worden. Terwijl die jongens die zeiden van, nou ja, ik kan niks te verliezen, we zetten de stok super scherp. Maar ik denk dat een jongen als Nart rustig erop bouwt. En die weet, ik ga nog 2 sprongen. Theus had het plakje ervan. Dus die weet, hij moet nog 2 keer daar een beziekje moeten klimmen. En dan nog wat meer uit de uitsprong te halen. Dus ja, weet het nog lang niet klaar. Nee, ik doe geen voorspelling die jammer eerlijk gezegd. Ja, ik denk dat nummers 1 en 2 wel redelijk duidelijk binnen. Maar dan net de volgorde van 1 en 2. Dus daar ben ik wel heel nieuwsgierig naar.
Maar wacht je toch, ik zit er geweldig nu. Bart Dooy, bedankt voor die analyse. Op dit moment ook je naast me verder met het commentaar van de finale wegvan. En inderdaad hoop je dat het die mooie finale wordt. Waar we het hoop je net alleen nog in het opklassen, maar ook in de orde. Maar zeker in het opklassen rekenen we er wat op. Bedankt, want aansend, zo we die weer. En dan binnen vanzelf op zo'n dij dat het zo'n mooie wedstrijd is. Binnen er toch ik verliezers. En misschien wel de grootste van alle jaar is Isbrand Galema. Want we zorgen hem hier leidt op het scoresteen. We zorgen dat het er nog een had, dat het er wel aan had. Maar je hebt geen finale plak. Hij staat nou bij me. Isbrand, vorig jaar de euforie van het kampioenschap. Door stier je duidelijk te genieten, dat is ook wel. En dan net in de finale. Hoe vervelend is dat? Ja, de eigen ben krijg weer droeg. Het is net oors, maar ja, een goed ding. Ik ben blij dat ze dit hier zo vier springen. Vorig jaar net. Dus ja. Dan hier de titel wat moeilijker wordt. Ja, maar misschien niet dan ik wel heel veel sprongen, ik weet het net. Maar ja, het is jammer, want op zo'n wedstrijd wil je altijd zo vaak mogelijk springen. En ik begon de wedstrijd heel aardig, maar de tweede sprong hier gewoon net lekker. Ja, dan moet je de treden bepalen wat er steen moet. Nou, ik kan gewoon 2 hele goede sprongen maken, maar 0 resultaat. Dus ik naar mezelf zeg, denk ja, ik kan alleen nog maar tevreden zijn op een manier waarop ik dit FK onsnijd heb. Nou ja, vanzelf prachtig dat er goed sprongen wordt, maar ik kan er niks over horen. Ik zoek graag naar mij, want dan weet ik zeker dat ik er nog goed in vloeit hier. Maar Kan een keer gebeuren, maar ja, wel veel dat het nog gebeurt. Ja, nou ja, zoals ik zei, vorig jaar weet mijn dag, dit hier is het nooit zijn dag. En dan, ik denk dat ik dit hier nog wel 4 springen ga. Dus, Het Nederlands kampioenschap komt er nog gewoon. Er is niet wij wat dat betreft. En inderdaad, die titel verleden, die stiert gewoon als een hoes. Hoe ze staan naar die topklasse trouwens te zien, want ze dook eerst eruit. Maar wel op een manier waarvan we alleen maar ze kennen van ongelooflijk, toch? Ja, het is echt prachtig dat het FK op deze manier verrint. En ja, ik ben sporter genomen om te zien, nou, ik hier natuurlijk zelf oorbeeld erbij. Ik weet, ja, nou, dan word je er zelf mooi van, maar het is gewoon hartstikke mooi. En het is hartstikke mooi om die lui al hier boven mezelf uitstijgen te zorgen. En het is heel knap wat hier gebeurt, heel mooi. Ken je nog verder? Ik bedoel, Sasjord er wel een beetje uit. Ja, ik denk het wel. Ik denk dat Naart nog wel verder kent. Sjoerd Tevens, die heeft de krijgt wat minder virus, Naart. En Naart, ja, die hier net echt de perfect uitsprong nog. Dus ja, ik denk... maar ja, het is wel moeilijk in 20 meter springen in 2 sprongen. Naart er nog niet dat gevoel weer had, want Sasjord er terug. Ja, maar ik heb in... Driels ik net nooit in, want ik weer hele week wat ziek. En toen dacht ik, die Naart die komt er weer aan. Dat heb ik van de wedstrijd, ik zie hem zo, ik zei, jongen, dan kiest je het wel 4 springen. Dus nee, maar die krans die moet nog maar naar het Heidenskip. Dat is gewoon traditie en dat moet er maar vergeten. Even naar hoe is het nou naar die finale te zien? Ja, je moet er gewoon van genieten. Hoe is King net zo vol? Ik bedoel, maar ja, van Tevens is ik ongelooflijk knap. Het is echt... ja, het shut er altijd wat mazelig uit, maar hij doet het toch op dit moment. En hij gooit hem eruit. Het is gewoon hartstikke knap. En de laatste weken is steeds goed op dreef. Dus het is een behoorlijke afscheidsgiesel neemt er nou. Dus mooi voor hem. Ja. Even om de Celtier, bedankt dat je er even komen wordt, ondanks de teleurstelling dat ze net in de finale. Zeker, ja. Je moet er nooit te lang houden en dat soort dingen om te sport. Dank u wel. Ja, en dat brengt ons dus bij de finalisten. Ze staan alle keer klaar op de batten waar ze dadelijk in actie komen. Op de voorgrond de 5 beste topklassers. Maar daar helemaal rechts in de Frieske trui. Tevens Hopma. Hij is dwaande met zijn beste seizoen uit de historie. Hij was haast bang dat hij net op zijn hechtepunt stoppen weer. Hij zei dan hier misschien niet wat doen, al wel stapje maar. We zijn al heel blij dat er een eer onvast plakt had. En nu is hij misschien wel de te klapje man. Want 21-39, ja, naar Brandsma is 1 keer verder geweest. Dat weer in Burgum. Maar dat is al niet alleen. Ja, en dat is Burgum. En het is Burgum. Hij krijgt toch een paar centimeter cadeau, hè? Dus dat belooft wat dadelijk voor de finale. Wij zorgen in alle categorieën op de middelste batten dat daar 6 man staan. Dat zijn 3 jongens en 3 junioren.
één Frieske trui. Want we missen daar, heel verrassend, de Frieske trui van Witse Nauta. Notabene de regerend Fries kampioen. Die keer verleden die piekte met zijn eerste 90 meter sprong. Nou, dat biedt perspectieven voor een hele spannende finale. En op de eerste batter, daar is hij een 6 vrouwtje. Maar eigenlijk zeggen ze 3 famkes en 3 vrouwtje. 2 Frieske truien, die beide Frieske truien, die dus klassementswinnaar waren binnen, stenen ik als beste noteerd voor de finale. Daar ik alle keer klasseliefsters. Die famkes die er zo'n fantastische wedstrijd van maken. Daar kunnen we nog veel werk verwachten, want ook daar kunnen ze over de 15 meter heen. En wat is er mogelijk bij de vrouwen? Want zowel Sigrid Bokma als Annie-Ed Leijnaar als Marit van der Wal, alle keer zijn ze vaak over de 16 meter west. Maar het FK-record staat altijd nog op 15,91. En misschien is dat wel een extra leuk subdoel om een beetje in de gaten te houden. Ja, dat moet toch kennen. Toch? En ze zijn een beetje meer wegen, Matte. Ze vliegen al naar de andere kant. Ja. Nou, het publiek kan even de voetjes strekken, even een sanitair stapje. En haar dan opmeidje voor de climax van het FK 2019. Alle deelnemers krijgen nog 2 sprongen om een gooi te doen naar die haatprijzen. Er binnen straks 5 nieuwe Frieske kampioenen, maar er binnen 2 wisselprijzen. De zilveren pols die is voor degene die de eerste sprong van de hele wedstrijd maakt. Wie de Malië maakt je het zetten. Want somt 3 hier, dit wordt het 4e hier, heb ik een glazen liepster voor de vrouwen. Maar die ken ik woonwoorden toch een famke. Dat hebben we vliegen hier al mee maken, Bente Vlas. Groot talent, kan ik de turnerij. Maar dat wie eigenlijk achteraf haar hechtepunt, want zij stappen op haar hechtepunt. Ja. Hij kon het net meer opbrengen om zoveel tijd vrij te maken, et cetera. Daar komt Savisa dus een nieuwe winnares voor. En normaal gesproken je zeggen, als je een dame haar die het 18 meter leppen kent, dan zou die hem hadden. Maar ja, het is wel een FK. Ja, 14,54 is altijd nog te beleven natuurlijk. Er zijn nog een stuk wat die dat kennen. Dus we binnen er nog net uit. En ik bij de jongens hier links in beeld die draaien, hebben we nog geen topafstand genoteerd. Nog net 1 centimeter en dat kennen ze toch met vrij speels gemak. Waaronder deze man, die had zelfs al 18,24 keer liept inwezen. Ja, daar zit dan wel wat rek in. Ja, daar verwachten ze zeker meer van. We zien nog even bij Gerrit de Boer, want die had een interessante kandidaat bij hem staan. Ja, want Jonkermeis die het Ries van der Wal, trainer van Fjouwer, van de finalisten. De enige die net bij hem treedt is Theo Hapma. Maar Sietsebokma, Rutger Piersma, Freer Kramer en Naat Brandsma trainen alle jij bij die. Dus het net alleenig, hè? Nee. We doen het hartstikke alles machinaal. En Pieter Haastra houdt mooi trainen en Hendrik Bakker-Haastra. En hun trainen op de maand zitten jong, mooi huis. En dan proberen we alles eruit te halen wat mogelijk is. Vind je hem nou al een succes of je telt alleen op de eerste plak? Nou, eerste plak telt. Het is wel een succes, maar wij gaan niet voor de eerste plak. Dus, hoe is nou die wedstrijd te zien dat nota? Ja, hij was heel spannend. Ik heb even de stille hoop dat we Isman Galema er ik nog in krijgen kon. Dan hebben we 5 senioren in die finale hand. Dat is volgens mij uniek geweest. Maar tevens is Joe toch echt wel... die is dit hier al helemaal op dreef. Dus die is moeilijk te bespringen. Ja, die afstand zie je het vanzelf. 21 meter 39 op een FK. Ik bedoel, ga er maar aan staan. Ken naar dat? Ja, dat ken Naart zeker. Dat Naart mooie rug toegiet en hij heeft de controle over de stok. Dan ken Naart dat makkelijk. De rust, want het lijkt wel dat er zijn feeling weer voelen had. Ja, dat klopt. Ik denk dat Joet, vorige week ging het ook wel iets beter, ik het idee. En ik denk dat hij Joet de feeling wel heeft dat het kan. En dat is natuurlijk heel belangrijk. Het moet in een holle goed zetten, hè? Toen was vlakbij hem, toen wist het. Hoe zit het nou met hem, Ljote 3? Ik denk het wel. Pieter helpt hem Joet en ik denk dat het goed komt. Is er uit zijn naad nog iemand die daarbij in de buurt komt, hè? Nou ja, als je Rutger en Frederik hebben de pols aanzienlijk dichterbij, ja, dan moet echt wel een iets wonderlijke gebeuren. Maar ja, wat net kan.
Het wordt wel moeilijk. Maar iedereen springt voor het eerste plak. Wat is dan een tactiek? Nou ja, had ik zat verseren, maar ik zou gewoon vol voor alles gaan. En ik net meer... je hoeft net meer mooi uit te gaan en een Jontje metersprong te zetten. Dat is niet wel leuk, maar daar heb je niks om. Stok verder. De stok met verder en alles of niets. Nou, we zullen zien wat het wordt. We hadden in ieder geval al je hartstikke zin hoor. Rien succes met die man en we zien het erbij van de dag. Ja, best, dankjewel. Ja, Bart, als ik dan even de historie erbij helje. Kist u die wedstrijden heugen dat er één lepper in één wedstrijd 2 keer 21 meter sprong? En zo ja, hoe vaak dan? Want dat bad niet zo vaak, hè? Ik weet dat Jacco het een paar keer dien had. En dat Bart Helmholt dan op de laatste toch nog even in lepte. Ja, klopt. Maar verder... En van mij heb ik 1 keer een FK al, waar ik 2 keer 21 meter sprong. Maar dat zijn echt de uitzonderingen. Dus deze jongens die het eerst kennen, gaan dan nooit in één wedstrijd 2 keer over die 21 meter west. Nee. Echt dat zou dus historie worden kennen. Want Nat Bronsma, die is hard jood. Ja, en Tevens natuurlijk. En Tevens weet ik precies waar het staat nou. Ja. Ja, dat had naar het erop houden kan, dan kan het zeker nog. Ze sjoggen er ontspannen uit. Nou, prominenten van het verliezen, oud-TC'ers, sjoggen het naar deze maken. En meesterjochs, de smaakmakers van Joert, Nart Bronsma en Theo Hopma. Ja, ik was boegbeelden van de vierlepsport. Ja, die had stokje fantastisch gewonnen natuurlijk. En zulke wedstrijden in Del 16, dat is fantastisch. Het is mooi het verschil tussen in springerij. Nart bouwt er mooi op en Theo die klapt in die laatste sprong gewoon vol gas eroverheen. Ja, dit is toch puur Friesland boppen. Dit zijn de kerels hier uit die stik. Ja. Het is net een sport van gevulde koeken. Hè. Dan mag ik wel wat in de bouten gaan. Als dat in de bout, nou, maar zo dwarren, want de donders van een halve meter naar beneden. Ja. En dus groeit de spanning echt van deze man. Want beschrijf dat dus. Du stierst hier op de scones. Du wist nog even voorstellen aan het publiek. En du wist van ik mat dadelijk nog 2 keer. Hoe pak je dat om? Ja, dat leid ik helemaal om. Hoe zit het in de wedstrijd? Dat ik nou in, nou dan verplaats ik meer wat in Nartsins gewoon. En denk van oké, hij leidt heel 4. Maar ik ben in vorm. Het leidt lekker. Gewoon lekker trots zetten. Ik luister altijd wel naar het verhaaltje. Wat Johannes nou vertelt. Ik ben het voorstel. Vond ik altijd wel mooi. Heel even genieten en dan weer focussen. Ja, Theo Hopma, wat maken we er nou zeggen? Het begint echt een legende te worden, zo. Het wordt in ieder geval een legendarisch seizoen. En commissaris van de Koning Brok, die mocht er alle keer bij wezen live. Die valt ik met de noos in de bieter, want dit is natuurlijk topsport optima forma. Mooier dit wordt het eigenlijk net. Ja, hopen dat de horenklassen nog een beetje meeloeken. Maar dan houden we toch wel, ik denk, een van de mooiste FK's ooit. Ja. Groot applaus voor de man die bij zijn carrière al legendarisch is. Die alle prijzen die er te winnen binnen nou in de boeze had. Inclusief een Friese titel, al is dat als kostlien. Maar hij won de NFM, het klassement, de Nederlandse titel, alles. Hij was bij de junioren als kampioen. Had een heel groot part van zijn carrière de pech gehad dat hij leefde in het tijdperk Bart Helmholt. Nou ja, die is een periode ophouden. En hij griept zijn kans. Ja, volledig. Ja, met beide handen hoor. Ja. Nou, dan kunnen we dadelijk los met het klapstik van dit FK. 3 sconsen bij 5 categorieën met kampioenen uitkomen. Waar wordt de nieuwe Frieske Famkeskampioen, vrouwenkampioen, jongens- en juniorenkampioen en welke topklosser hijsen we straks in de krans? Dat wordt de inzet van dadelijk. Er zullen risico's naam worden matten. Er binnen categorieën waar nog wat marges in zitten. De topklasse stiert ongelooflijk scherp bij die 21 meter 39 van Theo Hopma in zijn allerlaatste sprong. Hij ziet het haast net eens in de finale en nu zit er op kop. In één sprong kun je dus alles op een kop zetten. Maar het geldt voor een proteleppers die nu in actie komen. Zij kennen hier
het hele klassement erom elkaar rammelen. En wij hopen natuurlijk dat er nog wat strijd in zit. Ik denk het wel. Dat weet ik wel zeker. Sietse Bokma mij bij de topklasse dadelijk het bal iepen. Deze jonge dame, die iepent dadelijk bij de Famkes. Lisse van der Knaap. En bij de jongens, daar zullen we straks eerst Bouwe Westert. Maar het is Lisse van der Knaap die het tredje 90 noteerde in haar eerste sprong. Die maakt nou een meter verder om de koppositie te pakken. Eerste finale sprong en dat ziet er heel netjes uit. Jurrezoon, ja, niks om aan te denken. Ja, het is net over het baltje heen, maar zij springt een heel keurig FK, hè, deze Lisse van der Knaap. Keurige balans. Kan nog een beetje meer lengte in de slagen, maar zij is iemand die erom komt. Ja, ze bent nog jong, hè? Ja. Sietse Bokma stiert clear. Spanning aan te lezen op het gezicht. Kan hij eigenlijk die 20 meter produceren? Dat had er in hem. Sietse Bokma. Mooie insprong. Ja. Hij gaat er, hè? Ja. Scheef. Wat schande voor hem, maar daar hield de hecht al. Ja. En op dit rugtrok je het meisje. Reken niet maar uit wat je dan deel komen. Nou, dan is er sowieso de vijfde die 20 meter springt. Goh, wat een dreiging. Hij mij nog één keer. Dat betekent dat Bo even maar wachten, maar dat gaat ze even tegen Matten. Ja, hij leert voor de juniorenbatten. En daar hier er dus dik over de 15 meter bij Xavier uw koers. Nou, loop dat maar eens terug. Dan zit het inderdaad in de buurt van die 20 meter. Het eerste eindje lieke goed, maar je ziet er al een keer naar beneden. En de pols draait al handen over de top. Maar ja, hij weet weer de steen maar. Ja, dat plakje hadden we gevonden. Nou, Ringen zijn natuurlijk al krijgt ze geen weg. Ja. Dat is best heel meer dit soort sprongen. Als je krijgt derde punt gewoon. Bouwe Westert. Zit maar correct onder zijn PR hier. Wat kan hij nog? Nee, iets te vlakker. Ja. Deze sprong komt het er in ieder geval net uit. Nou, hij maakt ik een heel eind oer zijn PR heen en wil hij hier nog een positie klimmen. En dan deze vrouw, Hanneke Westert, met dat prachtig nieuwe persoonlijk record. Ja, een mooi stuk top op een stok. Oeh, Surres. Ja. In het rugtrol. Nee. Nee. Maar met die dreiging, hè? Ja, en een mooi eindje top had ze op een stok gezet. Ze kijken gewoon verder, hè? Ik zie nog een keer krektretje hier en nou al samen uitwaan. Dit is een belofte hè, voor de toekomst. Hanneke Westert. Ze klemt hem zelf een beetje om, hè? Ze hengend wat op rugs. Ja. Nou, dat brengt dus bij de topklasse. Want daar staat een orenverrassing klaar. Rutger Piersma. Die springt zijn beste sprong hier in Wezen op het FK. Die had dus een heerlijk gevoel aan naar de finale. Wat er gebeurt. Maar zit er misschien al meer in? Rutger Piersma. Ja. Hier achterop. Ja. Rutger Piersma. Hier nog verder. Hier nog wel een lidslagje bikken, hè? Weer een hele beste sprong. Mooie serie zet die al, hè? Had je dan die flow een keer te pakken had. Nou ja, dat is zelf wel. Dan eerder een protte mogelijk, hè? Goh. Hij zit weer haast in het topje. Maar springt de wedstrijd van zijn leven hier. Is in elk geval onderdeel van een al legendarische finale. 88, hè? En noteert Joontje 88. Een topserie. Want echt dat die een persoonlijk record voor hem best. 2 PR's in 1 wedstrijd. Dan ben je goed bezig. Riemer Dirk Krol. Ken hij over de centimeter? Ken hij de wedstrijd hier gooien bij de jongens? Gaat al wat heger, maar komt net onder de balsje staan. Nee, nog net. Vlakker in, hè? Dan kan ze, dan maakt ze achter de stok komen. Ja, de bal droeg. Moet hem net om te klaaien, maar ja.
Niks extra's. Nee, het levert ook niks op. En wat kent deze jonge dame? Femke Rispens. Kan mij de schrik vrij. Wie de favoriete is het nog steeds. Stiert ik nog wel op 1, maar op het nippertje. Nee. Oeh, nee. Is de hele insprong. Nou, Wol naar de andere kant. Maar ja, het wordt er net makkelijker op. Het kan bij haar aanst echt wel eens op een laatste sprong aankomen. Want er zal maar in 15 meter halen. Ja. Dan is ze aan de beurt. Femke Rispens nog altijd Wol. Koprenner, maar nou een volslijn misleerde sprong. Maar voorlopig kan ze hem nog gaan. Freya Kramer. Ja, die liet eigenlijk ook al jaren zien dat hij pieken kan. Ja, Freek zal nou natuurlijk een gooi, want hij is een persoonlijk record. 20 voor jou, 40. Ja, waarom Hij net? weet dat het erin zit, Joert. Waarom net? Miste Vlienen hier als topfavoriet de Friese titel. Ja. Als junior dan. Die ging je toen naar de man die het nog net bij mij doet. Wie is nou daar? Maar namen revanche op het NK, met zijn PR en het Friese junior record. Wat zit er nog in het vet voor Freya Kramer? Daar een mooie insprong, hè? Helder derde punt. Nee, dat redt er net. Wel, echt een hele lichte klimmer altijd. Zit samen bovenin. Maar die stok maakt wel recht door. Nee, nog één kans voor Freya Kramer. En wat kan deze man? Rutger Haanstra. Stiert wel onder leiding, maar kan volle verder. Zal nou toch graag een zandje in de helft hebben? Kan nou wel rap hoor, hè? Ah, Wessa heurt oer. In de buurt van het balsje. Je hebt wel over het blauwe balsje heen. Dus zal hem licht verbeteren. Wil ze dit Sigrid Bokmeijers bij de vrouw, hè? En ik Sigrid flint weer naar de andere kant. Ik verbaas me net toch een beetje over. Zij dwarren blijkbaar toch net te weg. Je bent banger voor een wierdsprong. Want je heb je niks voor. Nee. Het is finale, het is alles of niks. En dit is om des keizers baat, zulke sprongjes. 16,78 Verbeterd nog wel noteren wat. voor Rutger Haanstra. Dus hij gaat wel wat verder vooruit. In die jongensgroep. Maar zal daar net tevreden mee zijn. Nou, deze man in blakende vorm. Nart Bronsma springt 4 uit zijn beste wedstrijd van dit seizoen. Had een onvoorstelbare serie deelzet. Want lees hem maar eens op. Nieuwtje 51, 20, 21, 21 Alven. Nou, dat zijn series om een rinkje te hellen. Maar hij is gewoon te wachten. Ja. Ja, of hij bouwt hem nou terug, of hij doet er te wakker ring. Dat zal een beetje de stijl nou wijzen, denk ik. Alles of niks. Krijgt ze erin inside. Het is nou haast niks per rondje meter of een 20 meter sprong. Nee, dan was het erop. En achter hem Tevens Hopma. Die zal ik wel staan te bidden van, goh, koert maar eindig is dat het nou stiert. Dan had goud. Dan had er de kroon op zijn carrière. Maar deze man, Nart Bronsma, mij nog 2 keer beziekje om daar wat onder te verhoren. En het zou samen kennen, Joert. Nog 1 keer. De handeling erom hebben. Kniepen, beetpakken, omheen. Ietsje naar links. Hoppakee. Concentratie voor Nart Bronsma. De eerste finale sprong van Nart Bronsma. Kan die weer een Deze insprong weer verbetering? minder. Zegt voetbal, hij draait er wat uit. Nee, de spanning wordt opgebouwd naar de allerlaatste finale ronde. Voorlopig dus. Tweede plak van Nart Bronsma. En zullen bij de junioren. Abeluk. Abeluk, stedehouder. Verbetert hem echt net. Nog heel tijd vierste vleugeloer. Ja. Opmerkelijk. Ja, verbazingwekkend vind ik het. Wat docht Anniette Leijenaar? Dat is natuurlijk een dame die wel wat kent. Kent die hier de finale? Die komt bostel te staan. Sjurres. Oeh, die
docht een oorval. Het is krek net voorbij de balsje, maar die viert de druk op. Ze er wat in ieder geval de wegen. Die valt aan en het wordt nu nog net beleend. Maar dit is wat we graag zien willen. Anne Jetlijn viert net 8 uur had ze er tussenuit West. Boer toch nog een keer beziekje. Ik ben heel blij dat ze dingen had. Dat is absolute meerwaarde voor de toplieperij. Maar ja, zij liept nou in het tijdperk Marit van der Wal. En die wie er toen nog net. Nee. Die zie je toen nog naast haar om handtekening te vregen bij wijze van spreken. Dat is een beetje verloren. Ja, ik ben benieuwd wat Marit doet. Of die nou wilde wat te gokken. Nou ja, die kan vrij springen. Ja, ze zit aan de jet nou wat dichterbij komen natuurlijk. Maar Anna Jet noteert 15-0 Jouwer. Toch een 15 meter. Ja, de druk wordt opviert. Ho, hoe zal deze mooie steen? ja, die Onvoorstelbaar. die kan vrij springen. Als er dan echt door iemand haast die ontspannen kan, dan is het Tevens. Tevens op maar. Eerste finale sprong. Weer lekker erin. Weer een keurige sprong. Ja. Maar ja, hij hoeft ik nog net verder. Hij is nog altijd de grootste leider. Juist dat er ontspannen is, hè, want hij zal de stok net vol verder zetten. Hè, maar hij verleent naar hoor. Dus, ja. Hij draait nog echt volledig op adrenaline. Ja. Dus bij je maar. Waarom net? Ja, had het zicht op al zijn concurrenten. Had altijd het laatste beurt nog. Jos Bethlehem. Nee, ik zei het fout. Volkert Velstra. Volkert Velstra, de nummer 2. Zo'n 60 als beste is maar vlak achter Jesper Demmer, maar wel erachter nog. Nou, hij pakt hem nou mooi, hè? En nou slagen, meidje. Ken je hoe dat baltje heen, hè? No. Ik denk dat er verder is. Nou, we zullen zien. Zit er net helemaal rood voor, maar... Het betekent een beetje, maar we gaan eerst naar Marit van der Wal. Want die zal misschien op het FK-record aangaan. Wel had ze hem. Ja. Ja, komt aan. Dit is de 4e sprong. Ja, dik oer de 16 meter. Eindelijk. Goh, wat had ze hier langs in onheen. En dus juist de ontlading. Dus juist dat er nou wat van haar afvalt. En dan weer die insprong weer, hè. Het geheime wapen. Nog net eerst perfect. En ze had nog een heel klein stokhoer. Maar gosje mijne, wat zult dit toch een lijst van haar afsmieten. Altijd de favoriet en nooit kwam het eruit. Maar nou wel. 16 meter 63, het oude FK-record wordt verpulveren door Marit van der Wal. Zij maakt het helemaal weer, hè. En net weer, ze had een uur lang moeten spelstien, hè. 1690 konden we noteren voor Volkert Velstra bij de junioren. En dat is maar 3 centimeter achter de leider Jesper Demmer. Maar wel erachter. Ja, het jongetje 91. Ik neem hem nou even mee voor Tevens op, maar. Kijk nog een mooie afstand, hè? Die had een onwaarschijnlijke reeksdelzet. De zwakste afstand weer 1854. Nou, daar waren ik wel eens FK's mee won, vroeger. Ja. Maar 1663. Top. Dat begint erop te likken. Top. De koningin van het vierlepen. De waterkarhaaster. Liet het nou gelukkig voor haar ik eindelijk een zien op een grote titelstrijd. Dat was toch wel een dingetje. En deze man viel de hitte adem in de nek van Volkert Velstra. Nog 3 centimeter had er oer, maar wel aan de goede kant. Maar het is nog net binnen en dat bitter. Jesper Demmer. Springt zelf constant rond de 1670, 1 keer 1693. Dus zal nou toch echt wel een gokje wij om eens een beetje verder te komen. Dat zou je denken. Hij had het nodig, misschien, die uitzitter. Of gokt het erop dat het genoeg is. Nou pakt er hem. Nou pakt er beter uit, hè? Dit ziet er een stuk beter uit. Oh, 18 meter. En alle junioren er bij. Oh.
Wat een sprong. Dan ben je een echte winnaar, hè? Had je dat nou flikken. Jesper Demmer, de grote verrassing hier misschien, Joert Bol. Ja, die is voorbij de Santje. Ja, die is voorbij de 18. Die Lina leidt op 8 meter. En de Lena leidt kroon. Ja. 8 meter 14. Superieur. En dat is nevens mij. Ek. Een nee. Jongensrecord. Dat stie op naam van Jarig Wienstra. Oh nee, sorry, we zijn bij de junioren. Ik ben even een tabel zien. Ja. Joris. Wat gebeurt hier? Nee. Dit is een scheef. Ze gaat scheef. Maar Lisse van der Knaap had een fantastisch FK-liep. Hartie komt nog wel. En Jesper Demmer. Jongen. Nooit verder west als 18-0-1. En springt nou 18-14. Er zijn dus hier een paar jongens die het allerbeste uit zichzelf hier naar boven helden. En dat had de meidje bij de entourage hier. Opvallend dat het al je heidscapers binnen. Ja, die ben goed bezig. Ja. Laten we dat net vergeten. Het is dat hij nog in het drielstom stapt. Ja. Nou, hop maar Roos. Maar die had hem zelf nog net verbeteren. Hij had wel 4 sprong, maar hem zelf nog net verbeteren. Dus, en het zijn de heidscapers die zichzelf wel even verbeteren. Die 2 centimeter voor jou ook. Maar we gaan nou naar Sietse Bokma. Want die kan ik 20 meter snel zetten. Sietse Bokma. Ja, de bot in koers, ja. En nou weer de andere kant uit. Goh. Nee. Had strijden voor wat er wordt weer. Hier het geluk net mij. Kan toch nog licht geblesseerd hier onder start. Dat helpt echt net vanzelfs. Nee. Bouwen Westert. Zit helemaal stil. Maak je het brik. Nou ja, ik Bouwen Westert. Hij helpt hier het brons. Maar kan waarom zien op een prima FK als jou op jouw PR zit op 3 centimeter nee. En als seks in het klassement eindigen. Ik dat nog eens, dan hij het voortreffelijk dingen. Ja. Hier in Oren Westert. Hanneke Westert. Nog altijd ex-equo. Bij Femke Rispens. Deksel en Dekjet. De loftek. Het Rijnwetter komt naar onderen. De paraplu's verschijnen weer. En hoe is het mogelijk? De tweede onderbreking vlak voordat we bij de absolute climax binnen. En dit is toch denk ik even vervelend voor de mensen die het nog matten. Ja, dit is wel even een knikje. Spietig. We hebben een hele uitlijn. We kennen wel van alles wollen. Maar het Rijnwetter, dat is deerlijk voor de lepperij. Die pols die wordt scherper gelet. Dus we zullen even geduld gaan matten. Voordat we de laatste finalisten Harren tweede sprongmeisje laten kennen. Want dan pas wordt bekend waar de titels medaille. En er zijn nog een paar titels vakant. Nou, dan hebben we toch leuke dingen als jongen in die finale. Een Marit van der Wal naar FK-record. En Jesper Demmer, een dik PR bij de junioren. 18-14. Dat belooft wat. Ja, de orenklassen bleun een beetje achter, maar zo wordt het natuurlijk mooi rooglutsen. Absoluut. Er is eigenlijk net een categorie die het verzaakt. Wilst het ophoudt mij licht Rijn. Het wordt nou een beetje meer. Ja, we krijgen een beetje PC-tafereel. Iedereen verliet de arena even. Bij matje schoelje. Zo volle onderdak internet. Hey. Komt nou al even hut naar beneden, ja? Ja, dat hondje had mooi plak voor. Ja. Vicky Bloem droeg. Nou, het is duidelijk een snitterke. Even, ik had liever kwart en heftig. Dan geven we verder. Ja, vervelend is het wel. De Fleur zit er nog in. Gelukkig. De programmaboekjes die binnen Ektebroeken als paraplu. En droeg het allemaal al. Dat is het voordeel van de Huddewing. Ja, dat is een voordeel. We hebben zo nou een vlagen achter op terrein wel dat de win aardig daar helpt.
Ja, dat is de... Deze jonge dames zullen maar meer dan gemiddelde belangstelling naar de wedstrijd zien. Ja. De wederhelft van Nart Brandsma. Dat klopt, ja. Ja. Sinnebril en Rijnhorst. Dat leidt je tegen Bielkoor. Wie de meesten ontdekken dat je een enorm groot scherm op het terrein stiert, werd zelf op de scherm binnen zijn ogen dan. Die moet eigenlijk dat hartje nog in beeld had, dat ze maar gewoon een tutje aan hadden krijgen in Amerika. Kisscam. De kisscam. Nou, dat is misschien een tip van Takamier. Maar het is weer droeg. Toen is de in het water zie ik niks meer. Dan kan de TC weer even onlissen. Even niet waar zijn. Zit je nog een bui achterom of kan we trots zetten? Altijd maar heel ken. Die is er helemaal trots. Dit is de Rijn van der Wals in Suske. Zo'n. Ja, het is een heel unieke naald vanzelf. Een heel soort oud kampioen. Zoals hier elke keer weer. Klaas Leijstra. Katrines Hoekstra. Ja, neem ze maar op. Alles rent je om en niemand wil aan die missen. Dit bin de wedstrijden weet je live bijwijzen willen. Ken ik al een keer. Voor de mensen die het je net wijzen kennen, die kennen het natuurlijk thuis volgen. En de mensen die je wel binnen, die kennen het morgen uitgebreid verontzien. Dit wordt natuurlijk weinig berhellen. Morgen bij Omroep Friesland. We hoeven werkelijk niks te missen. Maar het mooiste gevoel heb je natuurlijk als je ergens live bij binnen. Dan voel je wat je gebeurt. En nou, ik ga al een keer of jou 5 piekenvel hoor. Ik. Ja, dit is een prachtig FK nodig. Maken had de hoen verzeerd. Ja. Die hoen die gaat overal maar heen. U herkent mij aan mijn Friese vlag. Akke Dijkstra. Ja, had ik er dat ze in de cam in beeld is. Nou, de matten worden ondertussen alweer uitrollen. Polsen aandroegen. Dus is even rustig de tijd van nemen. Ja. Even weer brom in een concentratie. En dan beginnen we aan de laatste finale ronde van dit nogal memorabele FK. Voor het eerst in de historie liepen we op snijn. Nou, om het publiek hoeft het net ons. De bult zit onder de kop te vol. Qua afstand gaan we het nog nooit zo mooi meemaken. Wils van hier even een telefoon in de handdruk krijgen van Arend Tjeerd Hofstee. De man die jarenlang de trainer weer van Bart Helmholt nou in Boeteland zit. En daar gelukkig echt het FK volgen kent. Ja. Zo ben er een hele grote mensen met letter loeden van jaren. Waar ga je met FK beleefd? Nou, ik zit in Zuid-Frankrijk op een camping. Maar alle keer meest komen zijn wat voor idioot ben dit. Die mooiste FK waar er om mijn coach op afstand volgen live trooien. Ja. En die waren op afstand zelfs coach. Goh. Dat weet FK dat Arends in Memmen verstaan dat ik fris kampioen was. En we hebben gewoon na elke sprong telefonisch contact met elkaar gehad. Ja, draaien, kansen. Bizar. Bizar. En dat kon al een keer. Toen Ja. konden we naar mijn mobieltje contactziekje. Even zien, gewoon op langer meisje Bart. Ja. En Bart sprong maar terug. En maar terug. Ja. En maar terug. En maar terug. Toen kwam alles. Onvoorstelbaar weer dat toen. Ik in de context natuurlijk van zo'n verhaal. Want het hier een hele bijzondere lading. Nou nog. Ja. Dat zij daar nog wel eens van, goh, dit vergeet ik sowieso mijn leven lang nooit weer. Dat zie ik heel mooi verwerken in de documentaire hoe hij. Ja. Dat ben van die momenten, die kun je net plannen, dat gebeurt jou en je moet er op een bepaalde manier mee omgaan en dat kwartje valt ergens heen en het voelt precies de goede kant op. Ja. Nou ja, deze wedstrijd valt voor u in het eerst de goede kant uit. Wils de matten nou toch weer even omrollen binnen. Dan zal er toch nogal iets netterker achterom komen. Laat allebei de kanten wat op. Af en toe just wat drupjes in het water. Wedstrijdleider Sietse Hilbrand. Bosma, die mat het zijn ja dat alles weer ken. Hij zei juist er al, ja, maar zo'n wink hebben we net lepen. Buien hebben we minder moeite mee. Dek hebben we hem heen lepen. Nou, dit is zo'n moment. Maar om het eerlijk te houden voor iedereen. Maar we even de tijd nemen en laten we wel wezen. Wij hebben geen haast.
Dat komt dus naar de 4 minuten. Nee, dat ben ik de compliment voor deze wedstrijdleiding natuurlijk. Hè. Ze juist er een goede keus maken. En ze willen juist er helemaal op voorbereid zijn. Juist er al van oké, als we wolken gaan springen, dan letten we de tijd aan de lepers. Ja, dit is wedstrijdleiding. De man doet alles in overleg met de lepers. En daar heb ik wel respect voor. Ja. Nou, deze jongen luistert gewoon zelf eens even in beeld. Dat is de jongste van de man die het onder leiding gaat. Ja. Van Tevens Hopma. En, dat, Dus Abe. en de eerste komt er ook bij. En daar komt Friso. En hem, ja, die mij even wuiven en waar weet hoe vaak ze haast nog in beeld komen. Want het zou zomaar kennen dat Tevens haast op het heegste treintje zit. Ja. Xavier is nog net weer in en ergens op vooruit, maar de papieren lezen er heel mooi voor Tevens Hopma. Ja, toch nog een paar dripjes te noteren. Ja, het stelt net volle voor, maar het is te vol om te leppen. Het is te volle, ja. En helemaal omdat we straks krijg zei, we halen tijd. We kunnen rustig wachten tot het echt droog is. Wij schakelen even terug naar uw collega Gerrit de Boer, want die had een van de man in actie naast hem die het correct net de top hellen hoort. Gerrit de Boer. Ja, we zullen al eerst even naar de loft zelf, want de matten binnen nog sletten. En de wedstrijdleiding zit hier verder op de sjen. Als ik nou sta naar de loft, dan denk ik van nou, ik viel nog een paar druppeltjes, maar daar achter u wordt het helemaal jacht. Dus ik denk dat het dadelijk de wedstrijd weer verder gaat. Bij me zit hier Sietse Bokma, die is uitsprong in de finale. Zit ze 19 meter 51 en dan gaat ze als laatste de finale in. Nou, ik net dacht dat dat nodig was om 50 te winnen. Maar Claire, het zei wel wat op niveau. Je krijg je zoals jongens als Rutger, Frederik, ja, machtig als ze worden 20 en ja, dat jij er wat bij was een kampioenschap en dat moet eigenlijk gebeuren. Maar ja, je kent wel, maar dat gebeurt net. Maar ja, dat maakt de wedstrijd wel machtig. Ja, je hoopt je er altijd op, maar dit soort kampioenschappen, ja, die weten we zo een verschaten hier nog te herinneren, hè? Ja, zeker. Die bloeit tenminste een kreeg bij. En ja, je hebt wel vaak spannende kampioenschappen. Maar ja, daar wordt er net altijd 4 sprongen. En dat wordt er, ja, wat er wel. Dat is echt mooi. Ik zeg daar naar rechts gaan, ik zeg daar naar links gaan. Wat had je bezocht om verder te komen? Ja, die stak me gewoon verder. En ik hier hem de hele tijd waar rug. Nou, we hier net een soort les van hem. En ja, die eerste finale sprong, wat ik dat wat pakt. Nou, ik dacht dat hij over de oren haalt, dan zeg ik hem nou een beetje op een wien. Maar ja, als dan een wien voet valt, dan ga je de andere kant op. Ja, dat is het gokje. Is de wien een factor goed of valt wat daar? Ja, als je vrij staren hoen in en ja, hij haalt een beetje hoen, dan is het wel een factor. Want ja, je bent samen boven de tribune uit en ja, daarboven begint knap te worden. Is het dan nog bijzonder dat er 4 sprong wordt? Ja, 21 meter is altijd bijzonder, maar ja, als je toevallig in wien hebt, je hem er wat knap vast en dan, ja, dan kan je lekker goed op 4 springen. Dat hier juist er misschien niet nog wel slagen als hij hem een knap heeft. Ja, nou, het is altijd afhankelijk van het waar. Zo. Tevens, ja, die stiert bij me nog een leerling en wat dat betreft maakt het gewoon een echte goede kans van maar nog 1 keer boven zichzelf uitstegen. En dat was dan niet de titel van Tevens. Wat springt die jongen een ongelooflijk tweede helft van het seizoen? Ja, ik weet net hoe dat zou dienen. Hij is toen gast op degraderen op een gegeven moment. En toen had het er knap al loopt. En ja, die lijn had er gewoon trots zetten. Dat is knap. Ja, het is natuurlijk wel een beetje geluk bij Noorden. Maar is Naert in ieder geval wel in de vorm dat hij er nog hoe hinnen kneppelijk, hè? Ja, ik ken er zeker doorheen. Als eerst hoe die in de Brugge weer te hol ook. Hoe die sprong. Nou ja, iedereen nog eens uur. En hij ging 7 naar Hudder uur stevens. Was hij 29, dus ja, na de handen goed opleiden kennen en kan goed drukken, ja, dan is het er oer. Maar ja, als er lieke vol tijd dat bij die oren sprong, dan is het er net oer. Ja, Xavier is gewoon. Hoe vervelend is dan zo'n rijmpauze? Want dat haalt toch in het ritme eruit. Ja, je hebt lauwst dat je niet in een tros springen kan. Maar ja, wat ik zei, het waar is baas en je kent al wel wollen, maar ja, van wollen wordt het net droog. Dus ja, dat is makkelijk zat. Het is natuurlijk alleen maar slag in de loft, maar verhoort het er nog of is Tevens de kampioen? Nou, Tevens heeft een hele dikke sprongdeel zetten. En je moet knap wat gebeuren vanuit wel de roer, maar het kan altijd nog. Ziet ze ook maar bedankt. Door hast de tijd nog. Het kan nog in de toekomst, hè? Ja, ik vind het mooi om te doen en ik wil zeker naar hier springen. Zolang ik het wat waan kan en dat de prestaties wat goed blijven, dan ging ik mooi terug. Nou, even genieten van de finale. Mooi is die er weer. Ja, altijd goed. Bedankt.
Sietse Bokma met 19,51 meter. De nummer 5 hier op dit FK, dat is wis. Ja, dan ben je hier west dat je de kampioen maar wordt gewoon. Nou ben je blij dat je nog als 5e in de finale komt. Het zijt wat over de ontwikkeling. En hoe komt het in deze groep? Riemer Dirk Krol is de enige die de titel nog bijkapen kent voor Rutger Haanstra bij de jongens. En hij had een behoorlijk persoonlijk record achter zijn namen staan. Komt er daar in de buurt, dan zet hij het hier op een kop. Riemer Dirk Krol, zijn laatste finale sprong. Zit er nog winst in? Hij gaat de hut door. Nee, dat doet het net. En dan is de eerste Friese kampioen bekend. Want die staat op de battenkleer. Dat is namelijk Rutger Haanstra. Wat die springt, die pakt hier de jongenstitel. Nou ja, het is ik dik verzinnen als je naar zijn seizoen, naar zijn topprestaties. Maar hij net toch, denk ik, dat hij mijn zand licht afstandje die titel binnenklauwen zoekt. Nee, dat denk ik niet. Rutger. Ja, ik vond de opmerking van Sietse. Ja. We zullen eerst even naar Rutger Piersma. Rutger Piersma, die zit weer heel mooi in de start. Maar die heeft nou scheef, ben ik bang. Oh. Wat maakt hij er een wedstrijd van? Nou. Ja, die had dit applaus over het zinnen. Fantastische wedstrijd van Rutger Piersma. En joh, Jedden misschien niet eens krijgt op de achtergrond. Wat applaus komt we dadelijk in overom. Maar Rutger Piersma, die had hem hier voortreffelijk zien laten. Is een van de grote smaakmakers hier op dit FK. En kan heel tevreden dit seizoen meenemen. Ja, ik krijg de applaus op de achtergrond dat hier alles te krijgen bij de sprong van Hanneke Westert bij de Famkes. Want dat ging net goed. En dus is echt daar de Friese kampioen bekend. Femke Rispens. Alleen blijft dat 14,99 of docht ze nog een gooi? Nee, die 16,63 van Marit. Ja, dan moet ze wel een heel eind bij HTR opspringen. Ik zit er gewoon op wegen. Ik zit er gewoon op wegen. De titel is binnen. Zet hem op super scherp en dan... Hier Hanneke Westert. Ja. Wat mij betreft een van de grote verrassingen hier. Hè? Zij gaan de wedstrijd maken als Famkes. Centimeter kansen te kwart. En kan Rutger Haanstra nog wat meer show aan over die machtige Friese titel die er had. Kan die nog een keer verder? Ik denk het haast net. Nee hè, maar hij krijgt het applaus. Pakt een dik verdiende titel. En is dus weer de beste Friese jongen. Nou, dit gevoel mag je ook kennen. Dat is nog een sprong hast en de wissel als kampioen best. Heerlijk. Dat is lekker. Ja, euforie even aan de kant lezen. Focus op de sprong. Nee, heel vlak. Nou. Nee. Zakken te bot. Ze mist eigenlijk aan één sprong helemaal. Maar het zullen ze alle keer vastleggen. Zij wint de Friese titel bij de Famkes. In haar laatste uur bij de Famkes, want via de Takkenmeer komt hij bij de vrouwen en dat is een ongeweest. Ja. Dat kan een hele leuke groep worden. Freek Kramer. Had ik al een top FK. Die gaat voor het PR. Ja, Hij gaat er voor zijn PR. Je dit verder als 20. Een supersprong. Ja, het is een hele dikke. Al de raas, wat zit er deze jonge kerel zit te slof. Hij weer haast onzichtbaar dit seizoen. Voor de 20 meter net in zo'n tukje. En nou hier er al 20 meter in deze wedstrijd en waar komt dit uit? 20 meter Jongen 20 meter Jongen Zonder, een heel dik persoonlijk record. Nou ja, dit wordt alleen maar fraaier en fraaier deze FK-finale. En we strijden met 20 Jongen Zonder. Redden. Brons. Ik denk dat het in alle oren-edities haast, alle oren-edities gewoon de kroons om mijn nekken hier. Ja, vaak wel ja.
Abeluk Stedenhouder, die stiert als eerste junior kleer. En bij de vrouwen stiert kleer Sigrid Bokma. Die gaat als eerste, denk ik. Sigrid Bokma gaat als eerste. Kent die nog wat verhoor je daar in die staan? Nee. Nee. Dus het brons bij de vrouwen, dat is nou wis, is voor Sigrid Bokma. Zij wordt onttroond als Fries kampioen. Abeluk Stedenhouder. Ja, maar wat gebeurt hier? Ja. Wat gebeurt hier? Ja. Abeluk Stedenhouder. Oh, jonkje. Verdikke, hier die laatste slag uitpakt. Ja, dan heet er hem gewoon. Dan hier de oerbaltje best en no twijfel in. Nee, hij helpt hem nou even het hele iets in voort moet lezen. Wat verdikke jongen. Dat dit weer omshot. Ja. Ja, hij is euforisch. Hij is nog nooit via West. Maar dit hier de koppositie Ja. West. Ja, en dik. En had hij gekend. En hij komt op 18 meter 11. 18 meter over, dat is 3 centimeter. Oh, daar ligt er het lezen, hè. Ja, hij had natuurlijk een nieuw persoonlijk record, maar... Ja, van 1680 naar 1800. Ja, maar als dit shot gaat, als er dit weer omshot. Oh. Mooi hier. Jouw centimeter. Mooi hier zit het de bal. Nog een eter. Ongelooflijk. Het gaat maar trouw in deze finale. Want wat denken van deze man? Nart Bronsma, die bepaalt hoe de carrière van Theo Hopma eindigt. Wordt het goud of wordt het zilver? En van de veldstand komen natuurlijk nog. Bij de senioren. Prima onrin van Nart Bronsma. De allerlaatste van alles. Daar komt er ook. En hij gaat dit hinnen. Hij gaat dit hinnen. Gaat dit er ook hinnen. Ik heb wel op. Ik ben met panel kwijt. Oh, de rast. Dit zou zelfs net in een filmscenario voorkomen. Onvoorstelbaar. Dit is een nice kansrecord. Ja, daar staat dan weer een kleer, die mag nou springen. 21 meter 460. Oh, 21,60. Een nieuw Fries record. Een nieuw kansrecord. Alle records die je stien ben verbrutsen. Ja, Smieter van Jet, die versoept in deze euforie natuurlijk. Daar is het toemke van Nart Bronsma. Gosje mijne nota. Nou, dan hebben we het, hè? 23 in een wedstrijd. Ja, Uniek. Uniek. En ik mag toch een trendje letten. Onvoorstelbaar. Ik heb een Skansrecord, ik heb een Fries record, maar... Alder. Als dan toch het niet in het pakken, maar... En maar het Fries kampioen, hè? Maar deze man overtreft werkelijk alles wat mogelijk houden we hier. Oh. Dan wordt het 21 meter 68. Officieel 21 meter 68. Een nieuw Fries record, een nieuw Skansrecord. En nou doe ik wel te zeggen, ik maak een lidslagje meer te horen dat dit de nieuwe Fries kampioen wordt. Maar wat stond er stil? Dat je min insprong eigenlijk. Ja. Oh, en eindelijk ergens die blijdschap. Want dat is jongen vaak net meer, hè? Je is die draaien man te stuitje van het testosteron, is dat? Ja, maar Mem even een kroepje, ja. Dit zal hij nooit meer vinden. Ja, Bart, dus even in beeld, jongen. Had de titel dan toch in je maat, dan die trainingsmaat, maar... Fantastisch. Je mag er bij West halen, maar ja, dat is dan net Leeuwen. Goh, en dan mag er nog mensen springen, ja. En deze man weet, ik kan nog Fries kampioen worden. Ja. Zo zou maar kennen. Bij de junioren, Volkert Velstra, waarom net? 1690 leefde de krijgt. 1694 weer genoeg voor de eerste plak. Hij mij nog een keer. Nou. Hier zal u nijpraat worden.
verplaatst die ook eens in Tevens Hopma. Springst 21-39. Dan wist in alle wedstrijden kampioen en nou net. Nee. Maar eerst, Volker Velstra. Ken die nog over die centimeter? Nee. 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 En dan hebben we daar een hele verrassende nieuwe Friese kampioen. Namelijk Jesper Demmer met 16 jongens in elk geval. Hij krijgt echt zijn bonussprong. Oh nee, die 48. Excuus. Die 48. Eerst Marit van der Wal. Goed erin. Ja. Sorry. Dat is voor Marit. Nee, ze laat hem rennen. Ja. Ze laat hem helemaal rennen. De buiten is binnen. Zij pakt haar Rutte-titel op een echte wedstrijd. Met een Nijskoonsrecord, FK-record. En wat kan Tevens nog? Ja, wat maak je nog? Beste sprong. Fantastische sprong, maar oh. Ja, je weer net zin opboeksen. Je weer net zin opboeksen. Nart Bronsma is de kampioen. Marit van der Wal is Fries kampioen. En alles toch op een kop zet nog in de finales. Alleen nog op Femke, alleen nog maar heidenskippers. Ja. Tevens Hopma, ja, hij springt misschien wel zijn beste wedstrijd hier. En toch is het net genoeg van de Friese titel. Dat zegt iets over het ongelooflijke niveau van dit FK. 2026 nog van Tevens, ja? Ongeëvenaard. Mijn afstand het beste FK wat ik ooit jongen. Jongen. Nou, dan hebben we nog één man die nog in actie mee. En dat is Jesper Demmer. Hij weet al dat hij kampioen is. Had 18-14 al achter zijn namen. Ja, Marit van der Wal die maakt het haar rondje vast. Had het helemaal weer maken. Hier natuurlijk toch wel een steen om mijn nek hing in van dat wereldrecord wat er hier nooit uitkomen wordt op een FK. Maar dat had ze hier erop gezet. En iedereen kent nou de aandacht aan op deze man. Jesper Demmer, Fries juniorenkampioen met een nijbeheer van 18-14. Of komt er zelfs nog wat bij? Of komt er nog wat bij? Nee. Fantastisch hier, toch Jesper Demmer. Ongelooflijk. Jesper Demmer. Echt een heidenskipster. En dan is het heidenskip Troeviewert. Ja. Wij kunnen heel grauw naar de man die hier de historie onwaarschijnlijk maken. En dat is Nart Bronsma, want die staat bij Gerrit de Boer. Ja, want dat is vanzelf toch het verhaal van de dag. Wat een fantastisch kampioenschap. Maar één ding, ja, boven alles uit denk ik toch wat er in de topklasse gebeurt. Na het allereerst werd ik gefeliciteerd. Ja, tegen dank. Wat een wedstrijd. Ja, het is net normaal. De opbouw, hoe vier iedereen sprong. Waanzinnig. Maar er wordt een geweldige druk op lijn. Maar ik zie in hier zweefste weer in hier hasten weg. Waar komt dit wij? Nou, het komt natuurlijk. Je bent ergens mee begonnen en in het seizoen ging het nog steeds beter. En wie steeds puntjes op de i en je voelt gewoon alles goed. Ja, en dan weet je, dan kun je 4. En je op het Fries kampioenschap, een Fries record in de laatste sprong, de winnende afstand. Ja, super. Maar dan stiert er al in weer een jongen en dan moet het in die laatste sprong gebeuren. Ja, hoe dorst dat? Ja, het is heel simpel. Als je wilde winnen moet je het eerste springen. En ik wist gewoon Tevens die springt 21-40. Super 4. Ik denk, ja, ik ken nou wel op, ja, maar ik heb nog 12 sprongen, dus ik moet er voorbij. Alles moet goed. En ik wist gewoon hoe 4 ik de stok heb, hoe 4 ik kan springen in theorie als ik rug toe ga. Dat ik goed reken en ik denk, ik ken er voorbij. En moet alles goed. En alles gewoon goed. De pakt in tweede titel, hartstikke mooi, maar ook het Fries record. Ja, dit hier weer het eigenlijk het doel, het Fries record. En als je dan het Fries record springen op Fries kampioenschap, met de winnende sprong, ja, echt in één keer komt alles los. San, legendarisch kampioenschap, maar jouw man hoe de 20 meter in de finale en dat winnen. Hoe is het ook nog hoe straks?
Geen idee. Het is helemaal weer. Het is machtig mooi. Weer echt een super wedstrijd. Het is voor die oren jongens, dat Safi springen, dat maakt het de wedstrijd. En het weer moeilijk om in de finale te komen. Iedereen werd eruit tikt. De grote jongens Isbrand en gewoon, dan moest je zo aan de bak, was hier net bij. En dat maakt gewoon een hele wedstrijd. En dan just ik die oren jongens die vol leek, want het is het FK en die spring ik PS. En ja, de hele sfeer, dat is gewoon wel super. Pure promotie voor de sport, jongen. Geniet je ervan. Ja, tegen gedaan. Kom maar goed. Ja, een ongelooflijke sterke kampioen. Die springt zijn beste wedstrijd uit zijn historie. En juist hier op het FK, wat wij altijd in de Leppers zeiden. Jongens, als je hem 4 springen wil, bewaar je het dan alsjeblieft voor u. Dan ben we er met 5, 6 camera's. Nou, hij had woord houden. Hij had de titel binnen. En ik denk dat intussen de tweede kampioen ook al bij de microfoon komt bij Gerrit de Boer. Ik zag in de vierde Rutger Haanstra staan. Die pakt de titel bij de jongens. Hoefde er niet eens tot het onderste te gaan. Maar pakt wel weer die Friese titel. Ja, een hele hoge titel vanzelf. Maar Rutger Haanstra niet minder erom. Van harte gefeliciteerd met de titel. Hier is er een beetje op hopen, een beetje op rekken eigenlijk. Nou ja, je weet wel dat je de favoriet bent, maar ja, haast alle wedstrijden winnen. Ja, maar je weet het nooit meer wezen met altijd bij de oors. Maar ja, je hoopt er vanzelf altijd op. En, ja, het ging nu net heel lekker, maar het wil genoeg voor de titel. 16,50. Nou, toen dacht je van dat is een wel. Nee, eigenlijk net. Nee, alle wedstrijden in dit seizoen weer wel vierde volgens mij, dus daar rek je dan net op. En ik wiek zelf branden door het heen, maar dat slaagt me voor een manier net. Maar uiteindelijk, ja, finale kon ik nou iets verder komen, maar het wiek ernaar. De blitzkip er net minder om. Nee, zeker net. Al die het tolenmeter west, maakt het mij niks uit. En wat een dij voor het heidenskip ik. Ja, zeker. Ja, maar Jesper, met Naat, met Marit. Ja, prachtig. Het wordt een mooi feestje. Geniet ervan, jongen. Bedankt. Dank je wel. Ja, 4 titels voor het heidenskip. En Ian, die gaat naar Greenslaan. Nee, Femke Rispens. Want Femke Rispens, bij de Famkes, in haar laatste jaar, weet op het nipperke die titel binnen te klauwen. Een ex-equo met Hanneke Westert. 14,99 scoorde ze. Maar haar tweede sprong weer krijgt even beter. Wij zullen even zien of we de orenkampioen nog even bij de microfoon krijgen kunnen van Gerrit de Boer. Het ben natuurlijk alle keer felicitaties. Elke en wil even bijpraten. Begrijpelijk. De ontlading ook bij de ouders, bij het publiek. Want jongens, wat wie dit een onvoorstelbaar FK. Dikke records ben je verpulveren. Magistrale afstand binnen op het boerkamp. Nog neer wie het gemiddelde niveau zo heeg. En dat op een wedstrijd die voor het eerst leert is op snijn. Nee in de historie. Het koe juist er net trok in vanwege die hudde win. En wat is het een zegenwest dat we een deel later het kampioenschap vol in heli konden. Want mooier als dit wordt het haast net. Ik denk dat Gerrit de Boer intussen de volgende kandidaat bij hem had. En die komt een keer net van het heidenskip, maar van Griepsjerk, Femke Rispens. Femke Rispens, allereerst van harte gefeliciteerd. Een titel die is verwacht, die is het hopen, hier is het hoe jost het. Ik had wel heel erg gehoopt. Het zou wel kunnen, maar toen Hanneke dat sprong, toen schrok ik wel even. Ja, toen sprong ik zelf precies hetzelfde. Mijn tweede afstand was verder, dus daar had ik heel erg geluk mee. Ja, Hanneke Wester die zet er 14,99 del en die pols dan helemaal stil. Hier is het topje erop, dan wie is ze volle vierde geweest. Ja, klopt. Het duurde maar. Toen ineens was ze vet ver. Toen dacht ik, nou moet ik ook. Nou, toen lukte ook nog. Hoe kiest dan de finale in? Van, nou, Hanneke kan misschien dan wel verder. Viel dan druk of denk je van, nou, ik zal gewoon zien laten dat ik het wurg ben? Nou, er kwam echt heel veel druk. Ik werd steeds zenuwachtiger, want ze sprong met de top erop. Dan kan ze nog verder. Nou, dat moet nog wel gebeuren. Maar die verdere afstand zie je er net meer in, hoor? Nee, die allerlaatste sprong ging net niet over. Anders was het echt een hele mooie sprong geweest, maar net niet. Maar wel een fantastische wedstrijd ga je maar de Famkes Del zet. Voor het publiek, ik, hè? Ja, zeker. Allemaal mooie sprongen. Blij met deze titel? Ja, heel erg blij. Hartstikke bedankt en geniet ervan. Dank u wel. Femke Rispens sloot haar Famkes carrière dus al met die Friese titel. Takkebier is een concurrent voor de vrouwen. En nu gaan wij naar misschien wel de meest verrassende winnaar. Want dat is de winnaar bij de junioren, Jesper Demmer.
Jesper Demmer, doe je vast verwachten dat je nou stiert als Fries kampioen, of nee? Nou, ik hier het wel in mijn achterhollen. Maar dat dan zo mooi rint als Van der Joen, dat hier ik van hem nog net durven hopen. Ik bedoel er eigenlijk maar te zeggen dat wij al je hartstikke verrast binnen dat je stiert. Wat een verrassing, wat een dag. Ja, dat zeker. Voor mij komt ik een beetje als verrassing. De vorm die er wordt de laatste paar wedstrijden. Ik heb een weekje op vakantie geweest. En na de wedstrijd in Deelswijk in vorm heb ik toen ik won. En dus ik ging maar een goed gevoel ging heen. Dus nou ja, alleen nog maar mooi dat het als uitsluiten. De verbetert niet persoonlijk record, maar 13 centimeter. Zie je dat er een beetje aan te komen voor die gevoel? Als aan de eerste sprong dan al gelijk zo makkelijk 16 meter nog iets springen, heeg 16, bijna zandje. Dan begin ik een wedstrijd heel goed. En dan weet ik van dit kan uitbouwen. Nou ja, en als dan 4 sprongen daarvoor krijg, maar de finale sprong, dan, ja, dan zit er zeker meer in. Maar door hier is het vast. Wie is een auto in de finale verwachten, neem ik gewoon. Ja, zeker. Wietsenauta is heel je favoriet. En misschien wie dat ik wel een beetje een gelukje van mij. Ik ben de underdog. En ja, het is denk ik een beetje keuzes die je maakt ziet. En ik ben er wel vol van gaan, zeg maar. En nou ja, dan daar moet ik vol zelfvertrouwen ingaan en een uitgaan van eigen ken. Nou ja, dat kan me goed uit. En bij Wietse helaas net. En die namen komt hier op het borden. Dat ik nog eens, ja zeker. Dat is heel mooi. Mijn laatste junioren is hartstikke mooi om dat ze nog uit te sluiten. Jesper, van harte gefeliciteerd. Dankjewel. 8 meter 14, een dik persoonlijk record voor Jesper Demmer en de Frieske titel in zijn laatste jaar als junior. Maar we gaan naar meer kampioen. Ik zal eens even zien of er intussen alweer wat ongeschoten is bij Gerrit de Boer. En dat is net iets minder als uw recordhoudster Marit van der Wal. Marit, door kan geen kampioenschap springen zijn ze dan. Je het wel? Nou, wel maar nu daar. Ik gooi dat zenuwachtig. Jij meer dan zo is. Ik heb natuurlijk wel aardig de favorieten al te pakken. Dat heb ik natuurlijk zelf niet door het hele seizoen. Maar ja, dan ging het al helemaal een beetje spanning. En ik heb hem zo lekker opbouwen de wedstrijd. De eerste 4, helemaal prima. Daarna 5. Nou, dan weet je, dit is al een hele 4 afstand. Daar heeft iedereen al moeite mee. En dan kan ik gewoon zo lekker springen. En dan maar op je samen die zegt, je werd ik echt vergeten hoe zo graag dat kampioenschapsrecord en zo graag dat kansrecord. Dus ik ben zo blij dat het nou gewoon een keer lukt is. En dat ik echt tevreden kan zeggen, ik heb hem en maar een goede afstand. Eindelijk dat vermalen dijde record van Hiske Galema uit de boeken, 1591 en dik ik. Ja, iedereen zag dat op dit kan het heel veel sprongen werden. Dan hoop ik toch dat ik een beetje de kant is en dat het al wel ken. Ik nog maar een hurde win, want dat win natuurlijk nog steeds net makkelijk. Dus dik tevreden. Ik zie al eerder toch dat is een beetje gokken zoals. Ik vond dat ik dacht misschien al eerder ging voor die 4e sprong. Nou, in principe de tweede sprong, ja, dat mislukte. Ja, ik kreeg even een wienvlaagje en dan ging natuurlijk scheef. Maar had ik dan die afstand en hoe 4 dat ik dan scheef ging, dan hier dat eigenlijk een 16 meter wezen moeten. Dus in principe, ja, maar ja, dat zijn dan de waasomstandigheden. En dan kan je de stok eigenlijk net opzetten hier. Maar dan weet je wel, het zit er wel in. En dan de volgende sprong keurig netjes toch wel hellen. Dus helemaal prima. Is de druk er nou aan? Ja, de druk is er nou aan. Nou kan je wel lekker genieten en even feest vieren. Ja. Marit, wat hast je een fantastisch seizoen. Je springst een wereldrecord. We zitten het maar gewoon 18 meter jongetje. Je pakt de Friese titel, mij een nieuw kampioenschapsrecord. Nou ja, de mast nog naar de NK, maar het seizoen kan het meer kapot nemen gewoon. Nee, dit is wel heel bijzonder. Vooral als een blessure. Ik ben heel dankbaar dat ik überhaupt weer springen kan. Want nou, in principe probeer je het eerst gewoon in het begin. En dat het nou zal lukken, dat is echt onvoorstelbaar. Ja, door rekken ze het al aan. Van die verschrikkelijke blessure, die skiblessure, kruisbandsteken, we kennen het verhaal al hier. En dan zo'n seizoen draaien, dat maakt heerlijk veel. Dat scheelt heel goed, zeker hier. Je staat lekker de winter in, geen probleem. Is nou het hoogtepunt voor daar voorbij of is het NK toch nog wel een doel? Nou, ik heb het NK in principe nog nooit doen, ooit een keer bij de jeugd. Maar ja, dat is natuurlijk net vergelijkbaar. Dus ja, in principe staat hij nog op papier om wel even te hellen. Dus ik ben benieuwd. Feestje, Joert? Zeker een feestje, Joert. En wat doe je hem dan? Naar het café en naar de Boppenseel. Hey, bedankt. Succes. Dankjewel. Wat een verhalen op dit FK. Iedereen had zijn eigen bijzondere onrenhoorn naar dit FK. Wordt te denken van Nart Brandsma dit besluiten om dit hier op spijks te springen. Het woel van geen meter in het begin. Hij klom haast onderuit. Stier op degradatie haast uit de topklasse bij en komt hier een saverom. Marit van der Wal met een nieuwe cruisebaan. Jesper Demmer in zijn laatste seizoen een dik PR. Ja, neem het maar op. Het zijn alle keer bijzondere verhalen in een heel bijzonder FK. En daar staan de kransen al te wachten om de schouders te komen van die prachtige kampioenen. Die kampioenen die hier historisch kreunen op de allereerste FK-wedstrijd op een snijn.
Die moest uitgesteld worden vanwege die huddewien. En wat is het een goede set west. En dus kunnen wij ons staren gewoon op meidje, denk ik, voor die uiteindelijke huldiging voor het publiek. Dat alle kampioenen nog even extra in het Sintje set worden kennen. Er is historisch hier in Weensum. Records binnen on Flardengang. De glazen leepster die gaat naar Marit van der Wal. Zij hier de vierde afstand bij de vrouwen. Die zilveren pols. Die gaat met glans naar Nart Bransma. Hij neemt het Fries record oer. Het skansrecord oer van zijn trainingsmaat. Die er hier had, Bart Helmholt. Die wordt hier onttroond. Het zal hem deugd waan dat zijn trainingsmaat dat van hem oorneemt. Maar wat wie tevens Hopma daar echt dichtbij. Maar die fantastische 21-39. Elk jaar win je dan Fries kampioen West. Maar nou wie het maar zilver. Hij werkt mij om de mooiste finale die ik ontnotation hier op het FK. Het wachtje is op de kampioenen. Die moeten alle keer nog even richting Zandbed. De commissaris van de koning, Arno Brok, die zal daar aan verschijnen om de prijzen uit te delen. Deze wisselprijs is er nog maar correct. Dit is de 4e keer dat de glazen leepster uitgereikt wordt. De zilveren pols, die hebben we vanzelfs al volle langer. En daar komt dan beweging. Rutger Haanstra together met Marit van der Wal. Beide komen ze uit voor het heidenskip. En het heidenskip wie je hoort van de buitencategorie. 4 van de 5 kampioen uit 1 vierleepdorp. Heel bijzonder. En een enorme stimulans dat ze dus dwaande binnen op een hele goede manier hun sport uit te oefenen. Het is misschien ook een stimulering naar oordelingen ta. Driels is zelfs ik heel goed dwaande met een enorme jeugdafdeling. Jeugdkampioen, want er komt van alles on, laten we dat net vergeten. En toch ek een kampioene uit Greenslaan, uit de afdeling Griepskerk. Femke Rispens. Nart Bransma op de schouders. Die verzint het Jood. Hij wordt op schouders droegen. Had de beste wedstrijd uit zijn lange carrière intussen al. Waard al een keer eerder Nederlands-Fries kampioen. Echt Nederlands kampioen trouwens. Toen Santje weer had. Toen weer het 2022. Nou is hij dus haast een meter verder. Maar je dat tocht. 21 meter 68. Een Fries record, een Skaans record, een FK record. Dit zal een tour worden de komende jaren om dit te evenaren. De delegatie onderwijs voor de plechtpleging voor de Friese kampioenen. Ja. Louter stralende gezichten vanzelfs. Deze mensen die gaan het Joodje inletten, die gaan hier een fantastisch kampioenschap van maken. En gaan de geschiedenisboeken in als winnaars van een heel bijzonder FK. En we beginnen met de Famkes. Want daar werd kampioenen met 4 meter 99 Femke Rispens. Zij krijgt de klos van de loopburgemeester. Onze college van harte
mevrouw Nel Haansma. De krons van de loco-burgemeester. En het Prieske. De zilveren polske van de commissaris van de Koning. En natuurlijk de gouden medaille van Anna Marten van der Meij, voorzitter van de afdeling Wezen. Just, ja, maak een applaus, Femke Rispens. Sterke kampioenen. Hij maakt zijn favoriete rol, maakt het er weer. Hij wint hier maar 16 meter 78, Rutger Haastra. Ja, dat er de titel winnen zou, dat lijkt wel in de lijn der verwachtingen. Maar wij hier toch dat het er wat verder verspringen moest. Maakt het al keer niks uit. Het is zijn laatste hier bij de jongens. Hij neemt ons keer bij de heetste Frieske ere, die Frieske titel. En hij zal hem ongetwijfeld doorontwikkelen je takken hier bij de junioren. En wij staan van de heer Diek. Hier applaus voor Rutger Haastra. Dan gaan we naar de junioren. Hij wint bij een nieuw persoonlijk record van 18 meter 14. Hier een applaus voor Jesper Demmer. Zo, die heeft fans. Voor verrassingen sprutsen. Hij belevert zijn beste vierleepdij uit zijn carrière en precies op het goede moment. 18, 14, een nieuw PR. En in zijn laatste jaar als junior de Frieske titel. En natuurlijk ik de felicitaties van de heer Diek. Ja, een applaus Jesper Demmer. Dit Prieske krijgen alle Frieske kampioen. Dit zilveren polske, die mij ze horen. De winnares bij de vrouwen. Zij wint voor de tweede keer wint zij hier de Frieske titel. Ze wint bij 16 meter 63 Marit van der Wal. En voor haar natuurlijk Wat een comeback voor deze jonge dame. Krijgt 21 hier. Een heel hier mistvlienen hier vanwege een cruisebaan die het vervangen worden moest. En dan zou erom komen. Het is alweer haar derde Frieske titel. Maar nu gaat het in combinatie met een skansrecord. Marit van der Wal. Een topseizoen. En dan last but not least, de kampioen bij de senioren. Hij wist het al eens eerder te winnen bij de junioren en in 2000 zandje bij de senioren. Maar hij wint hem nou met een nieuw Fries record van 21 meter 68, Nart Bronsma. Wat een klasse straalt deze man Joert uit. Merkwaardig seizoen. Moest heel lang op gang komen, maar hij is altijd rustig bleun. Hij zei, ik kom nog wel. En hij bewijst het je. Springt beter als dat er ooit die pakt de Frieske titel, pakt het skansrecord, pakt het FK-record. En is de beste Frieske leper op dit stuit. Want mevrouw Haansma, zij richt namelijk de glazen lepster uit aan de dame, het Famke, maar de vierste sprong van de dag. En dat is dit keer Marit van der Wal, want zij sprong 16 meter 63. Dus de glazen lepster gaat naar Marit van der Wal. Ja, namens het college van Wageningen. Ja, dan ben we touw aan de wisselprijzen. Deze prijs moet je 3 keer op Riegen winnen. Of 5 keer in totaal als je die tenminste haren willen. En ons gaat er weer in rollage. Maar dit hier is hij voor Marit van der Wal. De vierste sprong van alle vrouwen hier. De zilveren pols voor de onderlepper, maar de vierste sprong bij de man. Die gaat vanzelfs naar Nart Bronsma, naar 21 meter 68. Ja, dit is een prijs, hè.
Voor de tweede keer in zijn carrière Meijer deze prijs in ontvangst nemen. 2 jaar lien. Leepte er 2022, toen won er hem voor het eerst. En nu is er haast een meter verder. Pakt er hem voor de tweede keer in zijn carrière. En wat zal dit een waarde hebben voor deze man. Alles vol bij elkaar, Joert. Alles klopte. De sterkste serie uit de historie van het vierlepen. Het publiek en Elsenier wil ik van harte bedanken voor uw komst hier namens de Stichting Vierlepak-Medage Wezen. We zullen een onval die het graag al je weer is het om steun opstaan, dat zullen we wel, maar we zullen u graag horen hier al je weer. De prijsuitreiking voor de leppers vindt plak op 11/8 in de herberg De Truisprong. Het feest giet gewoon terug, dus jonge Jelwacht is de prijsuitreiking. Al je ontzettend bedankt. Ik, de meester in de prijs uitreikte, de heer Brak, mevrouw Haarsma, de heer Diek. Alle bedankt, alle medewerkers bedankt. Hier achter mij joggen we denk ik waarom op een heel bijzonder Fries kampioenschap. Bart, ja, dit is echt historie, hè? Wat we zien naar Joert. Dit is best ooit. Ja, dat zou ik er nooit mee maken. Toch eventjes een dingetje voor die, want de beste Fries record kwijt, 21,64. Ja, maar mijn oude teammaat pakt hem, dus dat maakt het nog wel krek wel wat goed. Ja, dat ik het 1 in kan runnen is de naakt natuurlijk. Vorig jaar weer er al vlakbij. Ja, nou pakt er hem wel echt op een heel bijzonder moment. Ja. Daar heb ik zoveel respect voor. Dat er zoveel druk op staat om dan nog een Friese kaart te springen. Petje af. Dan komt het al bij. Ja, de basis is goed. En Joert zegt al van de eerste sprong dat het roem. En ja, constant zei iedereen eigenlijk boven van hij zit er wel lekker in. Ja, nou ziet het de laatste sprong eigenlijk net heel mooi in, maar de stok loopt wel helemaal stilstaan. En dan juist dat het zelfvertrouwen er is en dan pakt er hem heel mooi terug. Doet het heel goed, de laatste slag, je liet er heel even rennen en dan pakt hij hem op het moment dat de stok echt overgaat. En dan krijgt de sweep mee van die stok. Maar dat is saf, hier wie ik net in de gaten. Hè? Dit komt ik gewoon in Holland, want heel vaak wordt je vanuit Friesland joh, van goh, wat doen die Hollanders. Maar ik denk dat de Hollanders nou wel even nog eens omdenken. Ja, dan winnen een protje Hollanders, want die hier natuurlijk juist het Hollands kampioenschap. Die winnen hier te zien, dus het nijs zal er wel heel snel daar wezen. Ja, je zult toch wel een paar mensen met argusogen en zien hebben. Toch ik even met Marit van der Wal stilstaan. Die zet je nou een fantastisch nijkampioenschapsrecord del. En dat is natuurlijk wel het meer als het noteren worden. Ja, nee, maar in de finale gaan alle categorieën gaan nog wel wat rocht zetten qua afstand natuurlijk. Dus nee, prima, echt een prima FK. Rond omschrouwend dit kampioenschap, wat zit hij erin? Piekenvel. Ja, meer kan ik er net van zeggen. Ja, voor het eerst dat ik een beetje commentaar mocht gaan, maar voor het eerst dat ik voor het scarwie van het enthousiasme en het razen wat van al die mooie sprongen. Dus ik heb eigenlijk genoten. Wat helemaal tegentank, Jody Vest, tak om hier weer. In ieder geval weer het mooi dat erbij wie Ja, en zo komen wij aan het eind van een historisch kampioenschap. Zou mij wat rustig nemen. Een kampioenschap wat alles brengt wat de vierleesport in hem had. Onder mij een Fries record. Wij gaan ervan genoten. Wij hopen dat jou thuis direct van genoten heeft. En ja, wij sluiten hier nou al bij deze uitsturing. Maar zien wat we dit hier meemaken gaan. Geen keer vanuit dat we jou takken hier weer aan het taststel treffen. Mijn uitname van iedereen die aan deze uitsturing mij werken, aan takken hier. Wat een mooi
promotie praatje. Ja, maar even nou.